het absolute hoogtepunt in het Heidenskip. Maar deze prachtige Filiap-vereniging bestaat 50 jaar en dus hebben ze dit hier het Nederlands kampioenschap nog. En ik wil net het NFM in het NK afzetten van wat is nou belangrijker, wat is nou wichtiger. Dus ik zie gewoon dat ze 2 hoogtepunten hebben dit hier. Zo makkelijk is dat. De NFM, je zult nog naar verschillende voorrondes die het op dit tijd ondergang binnen. Want het is een bijzondere wedstrijd. Gewoon waar moet je kwalificeren voor alle voorrondes. Zit je echt bij verenigingen en nou denk je, ik wil graag eens een keer viel hebben. Ik wil eens een keer mooi van. Schroei je gewoon in. Smoors betiert moet je in de maan een limiet springen. Wat je die hel je, ging je terug naar de midje. En dat je derde limiet hel je, ja, dan kom je gewoon uit bij de jong. Hendrik Murg-Haanstra, die het hik en tuin is bij deze Filiap-vereniging. Daar aan de andere kant van die kansen binnen. Ja. Weet als geen oor hoe het is om je te Filiappen. De NFM, wat is het uit? Wat voor wedstrijd is dat? Ja, ik denk een hele aparte wedstrijd. Daar is dat mooi om schreeuwen. Iedereen maakt er een mooi van. Ik weet nog destijds dat wij machinaal hier in het Heidenskip als Filiap-vereniging dus wat oors wonen. En toen woonden we eerst een soort van iepen Nederlands kampioenschap. Maar de beide bonden, zowel de Postbond Hollanders, het even bij in Friesland, hint zoiets van ja, nee, iepen Nederlands kampioenschap, dat wie gevoelig kwam naamjouwing. En toen is uiteindelijk de naam Filiap Manifestatie. Maar dat wie voor u als Heidenskipsters, als Filiap-vereniging het Heidenskip echt bedoeld om die liepsport breed te maken. Om iedereen die ik maar een keer Filiappen wil, dat die kunde kriep met liepen en zelfs theoretisch die jongens naar de finale heliken en een gouden lieperke heliken of een bronzen lieperke. Nou ja, en dat is uiteindelijk uitgegroeid. Hè? De eerste keer weer in 1989, dat een hele grote wedstrijd. En just het nou ik, uiteindelijk de meesten die het nou ik de voorrondes nog liepen. De meesten daarvan zullen de finale net heli. Sommigen die liepen hun eerste wedstrijd. Hebben enkele het wel eens liept, sommigen ik net. Ja, dat is wel heel mooi. Dat iedereen de kans krijgt om zich te laten. Ja, gewoon moet je echt bij een vereniging zitten, moet je echt mooi van in het circuit. Een Germ Terpstra die doet al jarenlang mooi. Ja. En dan kom je zo uiteindelijk in de finale uit. Maar nou wat je denkt op Sneutermoon, ik verveel me goed. Ja. Ik in zijn vier hebben, dan kan ik gewoon weer. Dan ben ik wel wat vrijgezellenvereniging. Sokken heen, die komen er wel eens op houden. Het is ook wel eens wat gekkigheid wat er met name in de Maas voorronde dan op ouw komt. Maar dat bewolde meisken die in de praktijk kennis maken met liepen. En de rest van de dag op de bult bedarrie. En een glaasje bier drinken op het oors en die eet een hapje en die bloeien de hele dag. En die zullen uiteindelijk zien in de finale straks dat er echt heel veel liept wordt. En dat het echt sport is. En dan, omdat ze het zelf vanmorgen bij wie ze spreken al proberen hebben, komen ze direct achter bliksem. Een sprong van 20 meter of meer, dat is dan net zo makkelijk. Al bij de vrouw die 15 of 16 meter, daar komt nog wel wat bij zijn. Dat is wat oors zoals de wiertsprongen niet zei, de hele dag. Precies. Je zult op dit tijd nog na een van die voorrondes, want ja, het is min waar geweest. Wat buikens hier en daar, dan weer even stil is. Wien, nou hebben we hier net heel protte les van de Wien, want dat is het voordeel van Filiappen. Het is eigenlijk een beetje in een dal. Maar Wien, en wij zullen dit keer vanzelfs net te jaren commentaar van Hendrik Murg, want we hadden, nou ja, Nee, misschien wat toedreun, maar een kwaliteitsimpuls. we gaan kwaliteitsimpuls erbij vregen. We hadden er één bij vregen. We moeten de vrouw die ik volle beter op de kaart zetten. Nou, wat Ian dat ken, Hanni het Leyenaar, besto dat. Dan was het jarenlang veel. Had ik nog de NFM woon. Hoe is dat eigenlijk, deze wedstrijd? Ja, het is echt een sfeer. Dat is moeilijk te beschrijven. Het is vooral heel gezellig. En dan, ja, middags moet je toch maar even de limiet hellen. En voor sommigen is dat routine, hè, die afstand. Maar ja, sommigen brekken zeg ik direct echt op stikken. En dan, dat is het leuke, ik wil weer. En dan komt dat viewer bij iedereen boven. Maas is nog een feestje. En dan jongens al je serieus beschouwen. En dan veel je de concurrentiestrijd. En ja... Je weet er van tevoren echt net hoe die dag gaat voorin. We wisten net wie er in de finale komt, wie die concurrenten binnen. Dus dat is heel spannend, ja. Ja, en ik zou al gewoon wel zo ongeveer jou zo'n finale beginnen. Maar het waar is min, het waait, het ruimt. Hoe is dat voor een lieper, dat waar? Wat betekent dat voor die? Ja, nou goed, het is natuurlijk net heel warm. De liepers moeten zich goed warm klaaien even, goed warm draven. Nou binnen degene die nou in de finale staan, of zeg maar in de jongensrondes, die hebben al iets sprongen. Dus ik vermoed dat die zich nou al goed warm draaft. En het waait je gelukkig net zo hut. Dus ik denk dat je een beetje de leidt op ziekje dat het op zich wat te dwan is.
Ja, en op dit moment is het droeg. We hopen echt dat het zo bloot eigenlijk. Ja. Ja, daar gaan we voor. Hendrik Murk, dat is de speaker hier. Hij stuurt als vrijwilliger mooi helpen. Hoe is het niveau ontnota? Oh, dat is geweldig. Ja, ik kan het wel zeggen. En wat Anne Jet ik zei, hier is vanmiddag toch wel een peer van die topjappers. Ik neem een Frederik Kramer. Die hier toch 3 sprong nodig. Juist de jongen wordt een Nederlandskampioen nu buiten post. Om die 18 hele meter te pakken. En dan denk je, joh, dat kerst toch haast zonder polstok springen. Maar als het dan die tweede sprong ik net lukt, dan ligt het op die laatste sprong omkomen. En dan zie je toch ik bij die leppers dat ze wat stil worden en het slagen hem. Maar een Rutger Piersma bijvoorbeeld, die redt het net op. Die mist jongen gewoon de finale, omdat er geen 18 hele meter springt. Terwijl, die jongens kennen dat met 2 vingers in de neus. Maar er vallen altijd een paar meisjes nou. Noem ik ze de echte topfavorieten van Jong. Ben gelukkig al hier terug. Ik ben de vrouw, want ik weet net Annie hoe het hij zelf ook ging destijds, maar ik weet dat de Marit van der Wal, en dat ik nou toen hier wennen, wie dat een plaatselijke favoriet, en het hele dorp verwachtte ik van Marit, die wint de NWM. Ja, die komt hier mooi. Maar die Helena Smitjes, de limiet net van wat weer toen, 4 meter. Ja, een heel treetje meter, nou, ja. van Marit, ik had je zo'n babysprongje, Ja. maar ze reden het net op. Oh, en dan, ja, ik als Marit, dan vies dat natuurlijk heel vervelend voor het dorp. En daar zit je elkaar dan ik een beetje met te stangen? Of is dat dan onderling van, nou, wat schande dat ze het net helle haast? Nou, vooral dat tweede. Nee, stangen absoluut net. Ik bedoel, in de tijd dat ik sprong, wie het altijd heel gemoedelijk. En hing je gewoon frunskip ook hoor. En wie het vooral net het gestelde van dat, nee. Nee, het gemoedelijk is het wel, maar ik kan me toch ik voorstellen. Dan stinkt, ja, beste concurrent. Als je de limiet net springt, dat is wel wat de NWM mee komt draait. Eerst limieten springen. Ja, dan ben ik die Wokwiet als favoriet. Van de jongstfinale. Dat scheelt me toch weer in. Ja. Kerst haar wol of hem dan futstrepen. Ja, dat klopt. Ja. Aan de andere kant, als dan al die, nou ja, de meesten weet je het van verwachten missen, dan viel het wel een beetje van, ach, nou jammer, daar heb ik net de concurrentiestrijd mooi, zeg Nee. maar. Dus je wil eigenlijk voor iedereen mooi, hè? Maar, Zeg, ik weet net, maar Ja. ik ben horen, ik noem even Marit als voorbeeld, maar weer puur een voorbeeld. Maar ik ben bijvoorbeeld heel blij vanmiddag dat Tessa en Marit, beide in Ja, Tessa Kramer. ja, Tessa Kramer, in de eerste sprong, mooi, even het limiet Ja. voor hun van 15 meter. En die zit bij, nou, ik denk dat dat gewoon een prachtige street wordt. Zus van Frederik Kramer, maar die is verhuizen, Friese moeitens nemen dat. Ja. Zit hij bij de Polstakboen Holland, want dat is ik uniek om deze wedstrijd van zelfs. Het is net alleen nog de Friesen die het mooi doen. Nee, dat is, dat is het mooie, sport verbroederd. En ik denk zeker door de NWM dat... Ik heb de indruk dat er vroeger volle meer rivaliteit weer tussen de leppers van de Polstakboen Holland en de Friese leppers en leppers. En dat nou ik volle meer, iedereen gaat met elkaar om. We weten alle hoe moeilijk het speeltje is. Dus die topsprong, die gunnen we hem komen. Daar hebben we in ieder geval een heel soort waardering voor. Ik had een Hollander dat jong dat. Annie, het knikt voor het dadelijk, zo die rivaliteit. Is dat weer dus? nou ja, ik weet het, vroeger het wie natuurlijk eerst wel het Hollandje, Friesland en maar de Twakamp waar dat even goed omzwengelt. Maar eigenlijk maar de NWM merkte ik dat nooit zo. Nee, het wie vooral natuurlijk Holland juicht voor de Hollanders, maar ik wil altijd een Fries een goede sprong hier, ja, zeker wel. Ja. Ja, we zitten intussen nog te zien naar de varhonders nevens mij. Want het wordt het nog even. Het zal uiteindelijk ongeveer kwartier zandkoersen op. Maar het is wat dreig natuurlijk. Het is een beetje dreig inschatten hoe we dat kennen. Maar nou ja, het niveau kennen we zo aardig op daar hier, dus Hendrik Murk. Dus zit wat onder te komen. Ja, je denkt bij de senioren. En met name die 2 Dekselse junioren natuurlijk. Michel Zielstra en Germ Terpstra. Dat we heel veel in de 21 meter gingen. En dat leert uiteindelijk van Midji, Bouke de Jonge bij Sjen. Van mij met 21, wat hier er? 48 of zo. Zoiets, ja. 24 zit je dus 21. Ja. En dat ben dan allemaal voorronde sprongen. Dus, maar ja, goed. Maar, ja. Het is ook weer 4 jaar. We hebben wel eens vaker dat van tevoren zijn van grote wedstrijd en dan valt de wedstrijd, de finale wat oud. Maar als het op stoom komt, goed je wel eens morgen. Ja, want ze springen in grote groepen. Want ja, elke niet kennen hem dus ik kwalificeren voor de finale. Ja. Stiet dan wel weet zien hoe dat je uiteindelijk ongeveer 24 man op papier krijgen kennen die de finale springen. Bigeliks bij de senioren. Het is opgedeeld in 2 groepen. We hebben een groep van Tretjen en een groep van Tolve. Eerst springt de groep van Tretjen 2 keer, dan de tweede groep van Tolverman, die springen dan ik 2 keer en dan moet je elke niet in, of nou net elke niet in, je moet je kwalificeren voor soorten van finales, zo je het wel eens kennen. Ja. De 8 besten en die moet je dan uitmaatje waar het wint.
Maar het is eigenlijk heel simpel. Sofie mogen springen naar je Dat heb ik altijd de charme van het vierde heb me voel. Het hoeft net mooi, als het maar vierde is. Uiteindelijk hoeft het doos maken de duurt, maar de vierste afstand per categorie is gewoon de winnaar. En je krijgt geen bonuspunten voor de uitvoering of zo wat. Wie het vierste is, die wint de wedstrijd. Nou is er hier namen bij de vrouw, je werd vanzelfs echt nooit sjuggen. Ik spruts haar bij de jeugd NFM, dat wie toonjeren, wie ze trainster of hulpzeven als vrijwilligster. Die komt hier wel te omkrieten, we namen haar niet schrik leven, maar het van der Wal is hik en tuin op het Heidenskip. Moest net, maar verhuizen naar Eindhoven, wie er even uit. Maar Koert Philippe hem echt net missen en kwam waarom. Maar is misschien wel een van de beste Philips het eerst, hoe je dat ziet kennen, Anniet? Ja, zeker. Ze heeft op dit moment het Nederlandse record. En dat ziet echt een heel eind verder dan wat de meeste dames en famkes liepen. Dus ja. 18 jochentjes. Ja, 18 jochentjes. Ja, dus en ja, Marit die heeft die stak gewoon een heel eind wetter. En ja, er zijn heus wel een paar oren dames die dat in kennen. Tessa die heeft hem ik heel vier steen. En ja, nog een paar oren famkes en dames wel. Maar goed, ja, dus ja, zij springt het gewoon zo makkelijk. En ik ben benieuwd wat ze jongens is, chillit, echt weer. Ja, die comeback doet zeker, omdat ik al zei, het Philippe met het Heidenskip bestiert 50 jaar. Ze hebben het NK hier nou ook, dus het is echt een feest hier voor het Heidenskip, jubileum hier. En dat had haar een beetje zo de drompel hopen van ik wil hier echt weer beginnen met Philippe. Is dat dan een naam met fut iedereen als zucht dat ze weer mooi doet? Ja, zeker wel. Ja. Maar het is ook net dat ze hier niks dienen heeft. Ze heeft gewoon terugsporten, ze is fit learn en ja. Dat is wel bijzonder, want ja. ze zei ik haal hem mee op, maar ze zei stiekem ik ben er eigenlijk nooit mee ophouden. Ik heb atletiek, ik heb draft, ik heb traind. Precies. Ik heb samen mijn best dienen. Ja. Alleen nog ik heb het net. Nee, nou ja, dan ontbreekt dat stukje. Maar goed, dat pak je ik wel weer in een winterseizoen op met klimtraining en krachttraining. En nou ja, dat is just ik dat haar resultaten op zich prima binnen. Dus ja. Er zit nog volle meer in, denk ik. Maar ik mis zelfs in het verleden, Anniet, daar stond ook al een periode stappen geweest. En dat is toen ik nou een keer een NFM even mooi die in heeft. En dat ik vanuit de bus al eens zijn van, ik werd even een beetje. Want toen zie je er ik zo weer bij. Ja, klopt. Ik hier voor het corona hier, toen heb ik weer een hier volop mooi draait. En dat ging op zich redelijk. Maar ja, toen brak corona uit en nou ja, daar terug ben ik eigenlijk al haakt. Ja. Maar toen heb ik dus net terugzetten met mijn nee, maar herstart. Je hebt hem verleerd net. Mits als het zwaarst. Dat is natuurlijk wel de basisconditie. En ja, ik zeg, maar het is helemaal oud-trained en dat gaat alleen nog heel makkelijk. Ja, hij is fit. Ja, is gewoon topfit. Ja. Dan kan je lang mooi. Ja, zeker. En ja. Ik vind eigenlijk in Friesland wel een beetje dat zij op eenzame hichten stiet. Ja, ik zei, er is iemand die een beetje in de buurt komen van junioren, senioren misschien wel. Ja, dat is Marit. Ja, zeker. Maar goed, ja, laten we net via de Tessa had ik een PR van centimeter 80. Hè? Dus dat hij een keer goed stilstiet, dan kun ze echt wel in de buurt komen. En ik weet van Marit, die kan soms wel eens een beetje last hebben van spanning. Ja. Hè? En het is natuurlijk wel een wedstrijd waar alle eigen op haar richten binnen. Dus ja, dat is de vraag. Wat gaat dat maar haar doen? Als je wat van mij net in Frommes geduld, maar dit leert nou elke sprong, ik van de middenweer, maar die maximale lengte van tretje 24. Het maakt het hebben we gesprekken net uit dat ze nou doen, die ultieme sprong, als die één keer in je leven maakt, dus wist ik ken echt net verder, dat is uniek. Ja. En ik denk dat Marit dan hoe een jochentje meter gaat. Maar die lange stok van tretje 24 en rug, alleenig, ja, kom eerst maar eens in die positie. Ja, en dat is haar doel. Net eerst zozeer om titels te winnen, maar wel om die ultieme sprong nog één keer te maken. En dan zullen we wel wat hij bedarret. En ik weet net dat Anniet op maar meer zit, dan denk ik dat zij als eerste daar moet een jongetje meter giet. Maar goed, ze is nou de eerste door de 18, dus dat is al heel uniek. Ja, nou ja, ik ben wel Marius. Zij heeft die potentie helemaal en zij heeft de lengte van de stok. En nou ja, daar heeft ze gelijk in, zeker. Ja, dus tot jou natuurlijk gebeurde zo en we zijn er live bij. Dat zou fantastisch zijn, had ze dat. Maar ja, dat zou ze krijgt zelf wat, had ik de kraaien maar druk. Want dat komt wel mooi in. Ja. En daar wie ze net altijd groot fan van, heb ik wel begrepen. Nee, dat klopt. Nee, daar heeft ze wel eens moeite mee gehad. Of ja, ik weet niet hoe ze dat zelf ervaart, maar dat zegt ze gewoon in de afstand dan zeg maar. Ja. En nou, wie op een kampioenschap afstand die zijn makkelijk biljetparcours, maar dan toch, dat woer dan net zeg maar. Dus ja, zist maar, ja. Maar ik denk dat ze dat dus, ik ken het niet haar holletje, maar een beetje van haar uitzetten het tron net mis in haarzelf te zeggen. Ja, maar ik moet doen voor toch een beetje ik naar het thuispubliek, ondanks dat ze nooit in de woorden winnen. Die NWM-titel winnen. Ik moet Tessa verslaan.
Nee, ik ging lekker liepen. Ja. Ik heb in ieder geval 2 sprongen, maar mijn beetje geluk heb ik jong jou sprongen. En ik wil gewoon ooit die ultieme sprongmaatje. Nou, en dat dat dan op een NMM gebeurt, of een NK of een FK, ja, dat is natuurlijk het ultieme moment. Maar gebeurt dat op een gewone wedstrijd, is dat ik prima. Als die sprong maar een keer maakt. En dat is, ik weet het wel, maar voor een lieper of liepster, er ben net zo vol die tot het einde van hun carrière ze kennen dat ze ooit de ultieme sprong maken hebben. Nee. Als elke lieper zei, ja, maar ik doe maar meer de kaarsprong, die hier nog meer in zitten. Had ik nog iets meer naar links, iets meer naar rechts, iets beter uitsprong. Nou, dan was het ooit een keer, zien die zelf zeggen van, hey, verder ken ik net. Nou, en zoals ik het begrepen heb, is dat nou maar het doel om ooit één keer die sprong te maken. En dat is natuurlijk een fantastisch streven. Ja, jouw jaren tussen ik de trekkers er nou en dan voorbij komen. Mijn excuus daarvoor. Maar waar in je voordeel hier, we zitten boppen op de skans, haast midden in het zandbed. Precies. Maar dat betekent dus zeker op het start dat de trekker dan krek even voorbij komt om dat zandbed. Dus leert een mooitje dat je dat dan krek even mooi herkennen. Maar het is al je prima te verstaan voor de rest. Dus daar gaan we gewoon prima vanuit dat het al heel goed komt hier. Want de wind loopt ik wat aan, heb ik wel het idee. Het begint een beetje meer te waaien. Dat is nog wel misschien tricky. Nou ja, het is maar kijk, de wind die komt van alle kanten even op dit moment. Ik denk dat het een beetje een hele verwarde bui is. Er stonden vlaggen in. De eigenlijk. vlaggen die wapperen alle kanten uit. Dus we hebben best kans dat mijn kwartiertje weer heel hoors is eigenlijk. Ja, want ze hier hem de hele dag echt strak in de reg. Dus dat is toch een voordeel. De oorloop moet dan misschien ietsjes langer maken worden voor diezelfde. Ja. Dus dat moest even. Maar de polstok kan een paar decimeter verder. Ja. En dat is natuurlijk wel geen winst. Ja, de ervaring is ik dat het dan op het eind van de jong wel eens wat inzakje in wien. Klopt. Dus dat is even zin. Dat voorspelden ze, Joe en ik volgens mij. Ja. Dat het van een beetje hut waait. Maar goed, dat ben natuurlijk de omstandigheden. Ja. Een skipper. Het scootjes die moet elke keer weer op de wien reageren. Maar dat moet Jeppers en Jeppers zeker. Dat hoeven ze je dan weer net. Dus dat is dan een groot voordeel dat we staren. Maar ja, dat word je eigenlijk vanzelf ik net als skipper. Precies. Maar ja, de wien is ik wichtig voor veel Jeppers vanzelf. Dat speelt het mooi. Wilst wij dus heel iets meer kleermaatje voor die finale. Want je ziet Hannes Carrion al onder warming-up begin. Een kwartier van zo'n hazen rijden. Nevens mij het zo'n zo'n is het wezen. Maar ja, het Lisandro-programma, Hendrik Murk. Dat was commentator, ik dat tast op een gegeven moment. Het kan wel eens tricky worden. Ja, nou ja, het hier precies ken. Alleen toen hebben we 2-3 keer een beukenhand. En dat is toch 1 keer een liedje horen en 2 keer een kwartier. Ja, dan ben je een oor kwijt, hè? Ja. Dus dat is dan krijg het oorke was het, want het is ook wel lekker als zeker voor de vrijwilligers even een pauze heeft van 3 kwartier om iets oorke. Nou ja, dat zit er hier net in. Dus iedereen die bats mooi terug en dan straks maar de pauze nemen naar de wedstrijd. Ja, En op zich, nou ja, dat wordt vrees dat we even de lijn goed lijn worden. Hè? Dat wordt alweer inmeten. En dan kunnen we los. Dus ja, ik denk nog een minuutje of 10. Zeg ik het niet schat. ja, je denken, wat docht die trekker toch heel tijd? Nou, die maken het zandbed weer een beetje los. Want Ja. dat je een heel soort liepen en je komt op het zandel, dan wordt de zand uiteindelijk heel hut vanzelfs. Ja, dat heeft je zelf wel niet in de gaten. Dat je gewoon op zand rennen, dan wordt het hut op een gegeven moment. Nou, dan moeten we even een beetje losmaken worden en dan kan je er aanzien weer beter in landen. Want anders dan is het eigenlijk gewoon hudde groen worden. En dat wil je vanzelfs ik net. Want het komt van hege hichters die Filia sprongen. 10,5 meter. Dus je moet er wel goed deel komen kennen. Ja. Maar Aniette, die NFM-wedstrijd, die schrikt ik al even. Ik weet nog dat ik hier ooit een keer heel lang wassen moet de hele tijd op die finale. Want toen dacht ik, ja, dan heb ik al niet sprong, moest het wel lang worden. Ja, nou goed, ja, je hebt meetjes die rondes en dan moet je limiet hellen. Nou goed, en dan is het afwachten, ja, wie helle dat al hier? En dan, dan begiet het nou haasten, maar de famkes en de dames die liepen achter de corona, hè? En de jongens en de junioren ik. Dus het zijn lange rondes. Hè? Bij een normale wedstrijd, of normaal, dan heb je 2 finale rondes met 3 sprong. En dan gaat het vrij snel. Dus ja, dat duurt het even. En dan moest hij toch zwaar dat het even warm bleef, even draven. En klimmen. Ja, en klimmen, klopt. Ja. Maar ik kan me voorstellen aan want dan is het volle lang en je hebt het mij en ik volle hege niveau. Dat is bescheiden. Nee, dat is net bescheiden, dat is een feit. Dat klopt feitelijk. Ik denk met name natuurlijk, het is toch wat fris waar was toch zoist. En ja, als je dan te wetter gaat en je moet je snel weer. Het is nou misschien juist wel lekker als de wetter is, dat is iets met die het heeft. Dan kan die even rustig omstroepen. Klopt. En ik nog even, er waren mijn trainingspakken gewoon, even lekker rekken strekken, we warm worden. Ja. Want als dan meteen weer de stok in moest, dan moest ik altijd rap dan. Dan ben je spieren helemaal verkrampt. En Ja. daar heeft een goed punt nou.
Het is echt even zin hoe het giet voor de Leppers, denk ik. Maar ik denk wel dat iedereen gelijk op scherp stiet, ja? Ik denk net dat ze het op de twaddesprong komen litten, absoluut Nee. net. Het waar is onvoorspelbaar, dus... In principe ga je maar 2 kansen gewoon, maar ga je direct draaien en dan ga je naar de finale. Ja, Jere de speaker, welkom bij de finale, want het gaat gelijk terug, Jere. Logisch, we zijn al 3 kwartier pauze, is misschien wel noffelijk voor de meesten de vrijwilligers, maar ja, je moet er voor het donker, ik ben klaar wezen, zo simpel is het, ik ben het veel hebben. Dus we de linen line en beginnen we dan eindelijk aan die wedstrijd. En hoe is dat dan voor je? Is het dan ik dan denken, daar gaan we eindelijk weer? Ja, nee, tuurlijk, je bent een hele duivel. Uiteindelijk bereikt je voor op de finale, hè. En de finale is in alle sporten is mooi. Ik bedoel dat je Wimbledon zeggen, maar tennis, daar word ik. Op een gegeven moment de finale, nou, EK, WK voetbal, uiteindelijk gaat het om de finale. Dat is bij het NWM hetzelfde. De hele dag is mooi. Wat ik al mooi leer, een hele mooie sprong, jongen. Maar in de finale begint ze alweer weer op 0. Dus ze moeten het no shell letten. Ja, het begint echt weer op 0. Dat jou tussen denkt, oh die voorronde, dat je dan 21 meter springen. Nou, dan kan ik wel tussen doen. Nee, zo simpel werkt dat net. Ik denk dat de Bouke die graag een strikje erom lezen voor. Ja. Dan mag je weer omkomen. Ja. Je moet die finale weer op 0 beginnen. Precies. En dat ken ik zoer wezen. Want stel dat Jon de NWM-kampioen 20 een hele meter springt. En dan heeft zo'n beetje 21 meter 24 sprong. Dan denkt ze Bouke die jongen, ik van potverdorie. Ja. Ik ga gewoon de 40 sprong maken op NWM. Ja. Maar hij telt net mooi. Maar hij telt net mooi. Nee. Dus, en dat ja, de spelregels zijn duidelijk, dus iedereen weet het. En, dat is ik de charme, Joet. En had jou nog denken, waarom zeg ik alle mensen niet de roller pakjes? Dus zoek ik nog even op rondkomen. Dat is het thema van Joet eigenlijk, van de hele dag. Want de NFM is net zomaar een wedstrijd. Nee, het is eigenlijk misschien wel een lieds evenement te nemen. Want je efter de skans, dat kan je net zien. Maar daar staan al je caravans, daar zijn al je auto's. Het is hier gewoon even een liedse mini-camping. Het is even een feest. En daar hing het een thema aan vast. Ja, daar zeg je de caravans zelfs. Het is een feest, want de Hollanders komen hier dan ik heen en die bloeien hier dan ik. En zij is het eigenlijk een beetje de thema van dit hier binnen de Tiroler feesten. Ja. En dat maakt het eigenlijk dit evenement tot een liedfeestje. Dus zou je denken, ja, ik zeg dat ik een draaimoen in de fjette en ik zeg een feesttent. Hoe ken dat al hier? Nou, dat is vandaar dus. Maar wij zijn hier zelfs gewoon voor die 4 sprongen. Nog één ding, Anniette, want ik vreeg eigenlijk, waar is de grote favoriet? Dat is Marit, dat zit iedereen ooit. Maar ik wil een outsider weten. Ik wil één weten waarvan ze denkt, dit zou ik wel eens wat willen kennen. Ja, nou ja, ik weet dat Sigrid altijd wel een kampioenschapsspringer is. En die zou ik Sigrid Bokma. Ja, Sigrid Bokma, die zou ik samen een hele goede sprongdel zetten kunnen, Joert. Ja, absoluut. En voor die, Murk, wat is de persoon waar op letten moeten? Nou, dat zijn er natuurlijk meerdere, maar een... Ik wil inderdaad geen Germ Terpstra jaren. Dat is absoluut de grote favoriet. Ja. Nou, misschien nog wat die jaren met Michiel Zielstra, want dat zijn 2 junioren die het... Nou, Gauwer is verder hebben als senioren echt wel hele grote talenten. Precies. Een beetje de Max Verstappens die bij de Formule 1 begon, zo wie is een beetje. Ja, maar dus die namen dit wel even wat het is. Nou ja, maar dat zijn de junioren, maar bij de senioren ik juist een Erwin Timmer-Arends, een Rian Baas van het Hollandse kamp, Jacco de Groot, moet je natuurlijk nooit, hè. Terwijl verlien je nog de beste sprong ooit maken op een NWM in 2022, nog steeds het skansrecord. Ja, dat zijn alle gewoon namen die in de gaten nog houden moesten. En uiteindelijk hebben wij daar met één echt bij de senioren grote troefje in staan. En dat is Bouke de Jong. Die woonverlien hier? Ja, maar 20 nog wat. 2090. Juist, dus een hele mooie afstand. Toen ik gast, niet de Smits is al 21 of 22, maar het is dus heel constant. Dus misschien dat er ook wel denkt van, hé, dat heb ik vorige keer ik niet en ik ben hier straks weer maar niet in 21. En nou, dat zou geweldig wezen. Maar ja, we moeten net ook Germ hebben vandaag, maar als het vermijdt, je zegt hoe makkelijk die... Ja, het is flauw. We moeten wel ook Germ hebben. We moeten het zelfs ook Germ hebben, denk ik. Het is een kwestie van tijd dat hij of Michiel hoe de 22 meter gaat in Friesland. En dat zou natuurlijk uniek wezen. Want voor de mensen die niet net thuis binnen in het field hebben, jarenlang het de heilige graal van het field hebben 21 meter west. Nou, wat je dat kon, dan ben je echt een hele grote naam. Dan kon je echt een heel soort. Intussen gaan overvriezen dat sprong, 21 meter. Maar ja, we zullen al verder, want de PR's van Germ, ja, die staan vanzelfs gewoon op 21, wat weet ik wel. 87. Ja. Dat is niks meer. Sinds kansrecord met even een mooie pensioen. Dat wie vorig jaar maar de NWM. En dat wie toen, ik een Fries juniorenrecord. Nou ja, dat is nu dus alweer 21 meter 87. En dat is nog het Nederlandse juniorenrecord. Maar voor Germ, maar ik Michiel, jongen, die twee die ben...
Ja, ik zou haast zeggen van de andere planeet. Maar Ja, want die 21 meter wie de hele gegraal altijd, dat wie wij ze echt altijd vergoen. ja, Ja, en Germ die doet het alsof het niks is. nee. Die springt dat gewoon samen in één keer uit. We hebben voor mij 15 21 meter sprongen dit hier in Friesland en 10 bij Van Gerb. Ja, Ja, dus dat is wel uniek. En grote jongen. Rian Baas had natuurlijk in het begin van het seizoen, in juni al, 22.03 sprongen in Holland. En dat Ja. heb ik net vergeten. Praatte toevallig even met je huid van Midgie. En die zei wel van, ja, hij is nou net helemaal topfit. Het wat last van de hamstrings is ook zo wat. Dus ik ben blij dat er een eerste sprong pleegde voor de finale. Ja, maar die verhaal ken ik meer. Misschien is dat ik een beetje de druk eruit halen. Precies, dat ken ik. Dat ken ik. Want als het 22 meter sprong heeft, dan denken wij hier in Friesland ik. Let op mijn Sjen dan. Maar Michiel Sielstra, Jurgen hier in beeld in het trainingspak. Praat nou destijds nog mooi kennis, kunde en familie. Ja, een beetje ontwarmen in, een beetje ontspringen, een beetje losjes, een beetje vrolijk. Zo simpel is het dat je een van de grote favorieten bent. Gewoon lekker resten bloeien, kalm bloeien. En gewoon zien wat er gebeuren gaat. Maar die moet nog even watchen dat er gebeurd is. Wij gaan uiteindelijk naar die finale taan nou wel echt. Die gaat begin, de speaker ik. Jaren dat de finale begint. We binnen 22 minuten later. Dat hindert niks. We beginnen bij de Famkes met Brecht van der Zee. Maar de jongens met Mark Boer. En bij de senioren Ronald van Bemmel. De Famkes, dat is ik een klasse. Die ontwikkelt heel iets meer, hè, Anniette. Dat wie neemt hij het toch op een hoog niveau nog. Ja, klopt. Toen zie je alles nog bij elkaar. Hè? De famkes en de dames. De wie nog niet een leeftijdscategorie eigenlijk. En de populariteit die ging ik omheen. Dus steeds meer dames en famkes. En eigenlijk letter is dus die binnen die categorie in de kamer. Wat een hele goede zaak is, vind ik zelf. Brecht van der Zee, de dochter van de voorzitter van de Filiap-vereniging, Hanne van der Zee. Die eigenlijk een beetje stress wil ik net zeggen, maar die hier wel zin in die RVN. Die zonder spanning, zo wat ze zo'n zenuwen. En die beginnen haasten dan aan de finale. Dat is voor hen persoonlijk ik weer heel mooi, want dat is het eigenlijk. Hè. Het is gewoon een grote familiesport is het. Ja, zeker. Ja. En ik kwam zo dan tussen als een laaienaar. En namen die er net echt niet tussen. Nee, geen broers of zussen. Nee. Maar goed, ik dan gewoon in de grote Philip familie. Dus ja. Want bij de bus zijn er klaar voor volgens mij. Ja, Jojere, de speaker, dat ze nou echt beginnen. nou, vind ik dan al netjes. Het is 22 minuten erin. Nou ja, oké, maar dat is nur kwijttrekken best. Nee, complimenten voor de organisatie hier in het Heidenskip. Keurig. 2025 thema Tirol. Ze heb ik wel eens een wat spectaculaire opening, maar ik denk dat ze nou kiezen voor actie. Die slaan ze hoor. Ik heb begrepen dat ze gewoon de opening verzwargen met spektakel, maar dat doen ze nou net. Want dan wordt het wel heel krap. Want ja, nogmaals, ze mogen net in het donker springen. Want ja, je snapt dat je die pols net goed met Sjen kennen, dat het heel gevaarlijk wordt. Speaker Johannes Haanstra roept het nou om. Thema Tirol. We beginnen met deze wedstrijd. Publiek, ja, het publiek klapt ik al. En dat betekent dat we nou echt aan die wedstrijd beginnen gaan. Dus we gaan gewoon van Brecht van der Zee. Sil, denk ik, de eerste wedstrijd redt. En dan gaan we los met deze. Ja, het goed is. Of in de vierde Ronald van Bemmel. Online is natuurlijk. Die binnen dwaande mooi de sprong, dus pols nog goed zetten. We houden het in de gaten voor jou. Misschien nog even gedrukt en misschien straks. Het is de race tussen de eerste op de tredderskans. En dit we hopen dat de eerste dan maar voetballers goed is. Ik probeer het dus zo goed mogelijk. Want voor het publiek dus een biertsprong gaan. Ja, we beginnen op Gaan we van start met mooi mooi 2 gelijk. Dat is prachtig. Bemmel. En Ronald van Bemmel zit goed in de stok. Zo. Brecht van der Zee komt er in elk geval in en Ronald van Bemmel te wetter. Dat betekent dat een Friesinne de oerkant helpt en hier van Polsboen Holland net. Die ben in oranje pakjes. Dat je denkt, waarom ben je niet in het oranje? En Friesland is in het blauw, zo simpel is het. Dan gaan we in de middenmoer naar Mark Boer. Ik in het oranje dus. En ik die te wetter. Dus 2 Nederlanders te wetter. Nou, dat belooft wat. Ja. Maar je ziet ook dat hij de stok helaas afdwaalt. En gaat hier dus de eerste ronde kopje onder. Brecht van der Zee start met 12 meter 25. Tolve 24 voor Brecht van der Zee. Nou, dat is prima. Dat is in elk geval de eerste
afstand die je dan staan, want Murk de zei het al. Ja, dat is wichtig. Gewoon even een afstand deel zetten en daarna een risico nemen. Ja, het is wel lekker als het eerst maar een knappe afstand begint. En ja, zeker, het is een wedstrijd in de wedstrijd. Hè? Ik bedoel, 8 of 9 famkes binnen. En daar gaan straks maar 4 van terug, die dus dan nog 2 extra pogingen krijgen. En die springen uiteindelijk echt om een prijs. En dus moest je eerst op proberen in die wedstrijd al bij die beste 4, of zelfs met Tolen 24 net slaggie. Maar daar kan je wel weer op voortborduren. En als het de orde waren, Mark Bos en Ronald van Bemmel, maar wie het sprong begint, is altijd wel een beetje vervelend. Aan de andere kant ben dat ik net te hoogvliegers, dus die nemen misschien ook al wat meer risico. Van, als ik me bij die beste leppers mengen wil, dan moet ik wel wat risico nemen. Hij was ook zo iemand die dus de limiet wist te halen vanmiddag. Valkenstellingwerf, vermits je goed van 9 meter 83. Dat weer natuurlijk al een hele behoorlijke sprong. En daarmee dus Dat wie ik zien PR dan. Dat weer een IPR, ja. Ja. Dus dat weer voor hem al een succes. Sterker nog, bij de NMM heeft het eigenlijk altijd een prijsje voor. Dus hij kreeg sowieso zo'n Draaihoekje, ja, denk zo'n ik. draaihoekje. Dan wist het nog aan Ja. Dus Ja. dat bent toch ik wel wat van die mooie prijsjes. Maar goed, Fijkers zal ik beziekje willen. En dat zou ik kennen misschien. Om richting de beste 8. Nou ja, hij weet nou weer hem zetten, want die start Ja. succes. Dus ik denk dat hij er alles op weegt van de jongen eigenlijk. Die stond inderdaad bij Fijker van Midje precies goed. En ja, hij zal natuurlijk ook heel graag die 20 meter erop rekken willen. een mooi iets dat je natuurlijk die finale haalt. Een mooie stylistic. Ja, daar komt hij al aan. In zijn Zit er goed in, hè? Ja, maar het neemt toch wat te volle risico's nou in. Het kan natuurlijk ook dat ze de polstok lieken via zetten als Vermidje hun tredde sprong. Maar ja, dan best wel warm door. Nina van Vliet. Maar al wat gaat ze uit de richting, dat is zonde. Want Nina van Vliet, we weten wat zij kan. Helaas echt wel uit de richting, Krek. Kunnen gaan gooien tijdens deze finale. En als verrassing in de top 3 kunnen komen. Maar het lukt helaas niet in deze. Op de middelste batten, Daniel Veestra. En ik dik niet te wetter. Ja, zo begint het alweer een beetje vochtig, zullen we maar Het is zeggen. nog net best ontneld, hè? Nee, maar goed, Dat is voor het publiek altijd heel erg leuk. Dat vind ik altijd het contrast bij het filie hebben. Maar als je publiek bent en je gaat nog nooit bij het filie hebben geweest, dan denk je, goh, wat is dat leuk, al die bommetjes. precies. Maar daar ging je net voor. Nee, dat merk ik zeker in dit seizoen. Hè. Dat er een soort toeristenpubliek is die met auto christelijk geniezen en jeugd het eerst te wetter gaan. Maar juist dat publiek, de oes en de aas, komen bij die absolute topsprongen. Van hé, dat is dus ik voor jullie hebben. Dat ze denken, springen ze saffier. En dan wordt het spectaculair en dat willen we niks zien. Dan gaan ze in de gaten dat op een gegeven moment toch wel leuk is dat ze naar die 21 meter gaan of verder. Papieren blaadjes van de finale. Mocht u die willen hebben bij hier. Ja, de papieren bladjes worden nog uitgedeeld, heren. Zo. Daar is hij maar vuur, daar kom ik ook even mee. Ietsjes vertraagd. Zal ik het voor, ja. Hier mijn speaker. Of is dit een aanslag? Johannes Haanstra die krijgt vuur voor de bus. We zeggen bij de senioren Rutger Haastra. En die heeft een enorm PR van 20 meter 76. Of dat, dat ziet er goed uit. Ja, dat gaat heel aardig, hè. Nou, Iets te rap naar de andere kant. Maar wel een hele lekkere sprong om mooi te beginnen. Om op voor te beduren. we hebben de lintjes oplezen. De lintjes lezen op 13 en 16 meter bij de lietse batten. 16 en 18 meter op de middelste batten. En Santje en 9 meter op een grutte batten. Heel knap. Dit seizoen net begonnen. Daar op de grote stand. Van de derde klasse naar de tweede klasse. Naar de eerste klasse gepromoveerd. En nu staat ze in de finale. Want ze wist vanochtend maar liefst 12 beter. Gaan we terug bij de famkes. Ja, mooi Riks de Vries. Zo, stiet behoorlijk stil. Maar het toch wat te volle risico nam. Stilstaan is goed, maar dan maak je wel de goede kant uit. Maar wel een sprong met dreiging. Kom maar de pols. Gaat naar 11,67. En daar gaan we verder met Nienke Klein-Veldeman. Schande, ik weet het. Gaan we terug op de middelste scores. Martin den Boer. Maar dat gaat ik moeizaam. En die Ik gaat ben er wie een het. stredderman We kop hebben onder. bij de jongens 3 keer wiet ontnauwd. Dus daar moet nog wat gebeuren. Ja. Dat is nog
Dat kunnen zij beter. net al te best. Misschien is het de stress. Dus inderdaad eerst Zenuwen, maar Ja. publiek erbij. Nou, weet Een wat? pak hel je. De grote man die zit natuurlijk, en dan hebben we het over een Reinder Haastra, een Thomas Meijer en Jorrit Boustra. Ik denk het sokken jongens als Mark Boer, Daniel Veenstra, Martin Den Boer. Ja, toch wel risico's nemen van hey, willen wij nog die laatste 2 sprongen ik maar zien, dan moeten we gokken. En dat doen ze dan en dat resulteert dan in wie het pak. Gaan we terug met Sietse Bokma. De broer van Sigrid, een van de favorieten of outsiders. Ja. Dan niet het. Het als junior wil de NWM won, maar als senior nog net, dacht ik. Dan hebben we even de boeken in doeken. Sietse is een echt wel een goede fieljepper. Had ik al skatenwedstrijden woon. Dus hij zou samen een goede del zetten kennen. Had een PR van 21 trekje. Je hebt bij een van die halve die dus hoe die 21 meter sprong is. Ja. Dus die weet echt wel wat. Neemt ik de tiert, de onreën, het ferme passen en komt. Oeh, gliet voet in de stek. Ja. Ja, dat zit er net. Nee, Hij niet koers. compenseert. Hij bestelt prima. Ja, Hij bestelt hem echt wel maar hij prima. kwam er net lekker in, hè? Hij kwam er vierste net, leger goed in. En dan wordt het werkje. En ik moet zeggen dat er uiteindelijk nog het maximale er wel uithelpt. Ja, je Maar- geeft nou je... De zweef naar je niet-sprong is wel heel belangrijk. Dat ook goed gaat. En dat misleert een beetje. Ja, ondertussen stiet Nienke Klein-Velderman kleer bij de famkes. Ze is zich druk aan het concentreren. En zij had ik de klassementstrui, jongen. Het pompenbladen shirt, daar komen we aansnijden even op waarom. We zullen eerst nooit. Ah, het wordt de tijd om te klimmen. Ja, komt mooi, ja, krek oer of krek net oer dat lintje. Maar prima is de sprong voor haar, hè. Een beetje de richting. Sietse Bokma, 18 meter 98. Zijn eerste sprong net geen 19 meter. Eddie Keppel, persoonlijk record van 16 meter. Dan gaan we terug naar Eddie Keppel. Nou, ik zou je al draaien jongens, wie het sprongen. Eddie held in elk geval de overkant. Nou, En dan we zie houden dat op papier. je Vottenbouw als eerste. Nee, precies. Simpel is het dan ik wel. Maar hoe tjoerend is het net, hè? Dat is ben geen afstand met je vergin. Is iets neer te zetten. Bij de senioren gaan we kijken naar Rian Baas. Een van de grote namen bij de senioren komt er aan. Rian Baas. Murk zei niet schrikt al. Nou, dat is toch een wat je ik wil naar schenken en voor een titel misschien wel. Nou Of is ja, dat te zeker. volle? Nee, dat is zeker net de volle. Hij is natuurlijk oud-Nederlands kampioen. Hij is oud-NWM-winnaar. Zijn man die ik wel een bepaalde publiekslieper is, heb ik de indruk. Ja. Hij kikt op die spanning. Hij kikt op die finales. Ja, Hij stiet er eigenlijk altijd. Juist. Ja, altijd bij de grote en wedstrijd. dat is knap, hè? Ja, dus dat zeker. is dat is, en van ja, maar 1203 is natuurlijk de beste seizoenprestatie. En dat mij dan 26 juni was, dat is het sprong heeft. Maar hij heeft het wel sprongen. Dus ja, nee, als hij lekker in de stok zit. En ja, je weet net. Zet de stok del, dat zullen je al, maar waarom wiest hij? Dat is nog correct even de laatste aanpassings in de pols. En hij neemt nou ook de oor in. Hij doet het maar lietsere pasjes. Valt ik een beetje in de stok voort, komt er wat leeg in. Ja, ziet er net Compenseert lekker het hem in. wel, maar het ziet er net goed in. Nee. Nee, het is een beetje hetzelfde. En ik heeg in de 18. Het wil naar de 18 gaan. Ja. 18 heel, ongeveer. Komt tot 13.06. Heeft daar tot nu toe de verste afstand. We zullen kijken wat het waard is. Als straks Nienke Kampen en ook de Hollandse Nienke dames Kampen maakt het haar kleer. Sanne, Nina en Gemma hebben gesprongen. Nienke de Hier komt eerst Nienke Kampen. pols in, ziet er prima uit. Een beetje moeizame klimslagen, maar weet zich toch naar de orenkant te brengen. Gewoon heel gauw hoor. Ja, Want dat moest eigenlijk zijn vatten komen, hè? Dat is de vierste rapen hoorgiest. ja, dan heb je die stok toch wat te dichtbij. En dat is nou krek even uitvinden dan. Ja, je hoopt dan dat je zo'n voorronde hebt, dat je ongeveer weet wat de steen moet. Maar soms heb je wat meer adrenaline of ja, gewoon wat meer vuur. Hè? En dan, ja, dan stiet er soms samen de vierste dichtbij. Hier een van de meesten weten we nog Sjem moeten. Zat Murkrek zei, Reinder Haastra, klassementsleider, pompenbladen shirt. Glinter keurig in, ziet er keurig uit, gaat wel een beetje, Ja, gaat wat erop, hè? een beetje te rap.
Maar Ik de was te Line, leger in, maar goed, dat zijn details. Line loopt op 18 meter, dus hij zal daar ongeveer in uitkomen. Ja. Ronde 2, 3 en 4, dat eigenlijk wel zeker is. En Jo denken, waarom met hij nou een pompenblad shirt on en de rest al die mooie blauwe shirts. Dat is de klassementsleider. De meeste sprongen, de vierste afstand in het seizoen. De beste sprongen. Ja, als je dan alles bij elkaar optelt, de meeste meters ha. Dan dit mooie klassement shirt on. Het is een hebben dingetje aan het, dat Ja. klassement shirt. Ja, het leidt even extra druk op de lepper. Voor sommigen dan. Maar ja, het liet zien wie de beste is. En ja, als je die trui hebt, dan wil je hem graag behouden. Ja. Dan gaan we terug, maar Ricardo Fay. Nee. De stok rugt Nee. steen, maar ja, dan zit je er eens een keer goed in. En dan ga je net door de punt. Nee, Jusje is te volle risico. En is zijn eerste ronde toch ik altijd weer een beetje oud taasten. Dan gaan we voetendaags weer terug bij de vrouwen. Nou, Famkes bij Sanne Hogenboom. Moet ik vierste rap nog. Ze komen alle keer een beetje in de buurt van het baltje. Krijg goed het baltje. Het lijkt hier niet die 13.06 voorbij te gaan. Maar goed, het balletje is een indicatie. Ja, al deze Famkes die nou sprongen, die kunnen volle verder dan die 3 meter 06 weer dat baltje blijft. Dus ik ben benieuwd wat er komt. Eigenlijk kan elke niet wel haast verder, want het is nog net echt denderend wat we nou te zien hebben. Reinder Haastra, Bigelig, Santje 50 sprong krijgt die de eerste bij de jongens, maar Sint-Pierre zit op 18,78. Dat is wel een meter verder, meer dan een meter. Ja. Dat zal de stress wezen, denk ik, de druk. Ja, en even het plakje vinden, denk ik. Ja, Precies. Shit, dit ziet er wel goed uit. ja zeker. Heer de Galema, we gaan heen jongen, we gaan heen, Heer de Galema. Oh! Zo, die. Ja, mooie sprong. Beste. Maar hier hij net nog een klimslag mooitje kennen aan Ja, hij zet er nou volledig in op de uitsprong, maar eigenlijk Ja. liet hij hem ooit toch krekken extra. Hij Dus, ziet zo lekker te klimmen en als dan Ja. eerst één keer troskoos, dan pakt 70, 80 centimeter. Ja, maar goed, dat is ik. Zulke jongens hebben misschien net al te vaak dit soort momenten. Dat is de hè. ervaring, hè? En dat Ja. is inderdaad het stukje ervaring. Ja. 100% ben je. Dus, maar wol, inderdaad. Ja, mooie sprong. Zeker. 17 meter 48. Zo. Santje Zo. 48. Heel persoonlijk de gooi, hè? Ja, Naya geweldig. Ja. PR. Ja. Dan krijg je de handen opgehoord zelfs. Is die net de eerste bij de jongens nog? Voor winnen. We gaan terug naar Boe Westert. Komt hij op de tweede plek te liggen achter Reinder Haanstra en springt hij verder vanmiddag. Zo, Diet maar de oren in. hier komt Bo Wester. Ja, die valt te wetter. Boe had het ik nog net voelen. En gaat die Kadovai achterna. We gaan daar verder met. Ik een soort wierdsprongen bij de senioren. Maar goed, nou Frederik Kramer, nou begint echt het serieuze werk. Een absolute topper. Dan hebben we de eerste Nina van Eyck. Hollands Vanke. Krijgt het niet om te klimmen. Wat doet ze? Oei, een beetje uit koers helaas. zeer keurig uit. Ja, zeker. Maar Dus dat ik doet wo- koers, dat is dan toch, hè? Dat is toch... Ja, op het moment dat ze er zo stil in zit, dan kent alle kanten op. En dan is het eigenlijk schande dat ze krek een beetje uit koers giet. Maar de dreiging weer dus zeker. beweging. Want achter Gemma van Oosterom gaan we meteen door met Sanne Boustra. Geldt natuurlijk ook bij junioren. Ja, de focus op de midden. Thomas Meijer Veenstra aan de beurt. in het rode shirt. En dat is dus Holland. Ja. Zodat ik je ook niet correct vertelde. Het is Holland en Friesland elke niet nog mooi. Ben 3 wedstrijden, NK, Twakamp en deze, de NFM. Komt daarmee nu wel op. En ik ben wel benieuwd wat Thomas Meijer kent, want ken die hoe Reinder Haastra heen maar die Santje 50. Want ik denk dat Murk wel eens gelijk krijgt en dat Reinder een grote favoriet is. Nou is die Santje 50 net een favoriete afstand. Nu in één keer hier in de finale. Maar je weet het maar nooit. Je de stok in. Ik wil prima. Ja, nee, bloed hing Nee, je. ik verwacht je wel omdat we bij de jongens van de overwinning echt wel een 1820, 1830, misschien wel richting 18 heel gaan. Maar ja, dat moet al je nou. Want nou dan hebben we een heel soort wiertsprongen. Dus. En het kan morgen in het Philip. Je kan ik mooi de minste afstand nog kampioen worden. Dat is de charme van de sport.
Frederik Kramer op de vierste kans ik. En ook Frederik Kramer wist 2 keer. Maar wat die jongens wel goed doen, hè? Hidde Galema, Reinder Haastra, Santje 50, Santje 48. Ze is waarschijnlijk wel bij de beste fjouwer. Dus doe ik straks wel verder, maar nog 2 extra sprongen. Wist Frederik Kramer naar een nieuw persoonlijk record te springen. 21,45 meter. Het is weer even een strijd of de Famkes er binnen of Frederik Kramer bij de vierste kans, de senioren. Ik denk Hij de sprong hier Famkes. natuurlijk in het Heidenskip, 23 juli. 21 meter 45, hè? Frederik Kramer. Dus Gemma van Oosterom die het wel een aantal goede Zo, klimslagen, hè? Moest zien. En geeft Frederik Zo. de voet op de achtergrond oerhinnen. En ik dat zucht er keurig uit. mooi Frederik sprong, hè? springt ik nooit. Ja, krijgt ik de hand op elkaar. Giet sowieso voorbij de 9 meter. Is zelf tevreden. ja, ik Maar kom ze met ego op, denk ik wil hem eerst maar bij de beste 8. Ja. En dan denk ik maar een dikke jochentje, dat is dan heel lang best. Dus het is een wedstrijd in een wedstrijd. En ik denk dat we echt in die laatste 2 ronden het vuur worden krijgen, maar dat is even een ouwachtje. Ja, maar de beste achter ging toch naar een soort van mini-finale. Ja, Of eigenlijk de finale. De finale van de finale. En Murk zei al, je moet de eerste sprong gewoon goed deel zetten. Dan zit je er mogelijk al bij. Ja, Gemma van Oosterom had het baltje wel echt even verloren. Naar 4,48 meter. Dus die liet al wel zien dat ze in vorm is. Dan hebben bij de Famkes elke nieuw sprongen. En is Gemma degene die het vierste sprong. 48. En daarom zei Anne-Jet, die had het baltje verloren. Want het baltje is de vierste afstand. En dat is wel noffelijk, want dat je 1 keer erin looit, dan weet je als vierlepper ik, daar moet ik heen. Ja, dat is het ultieme doel natuurlijk tijdens de wedstrijd. Ja, en natuurlijk een persoonlijk record springen. Dat zou zomaar een top 8 notering kunnen zijn. Maar goed, dat is nu Frederik nog Kramer, 22. hoeveel die waard is. Hier Zo, komt Jorrit Boustra. Top 8 wijzen kennen, Jorrit Boustra, ik keurig. Hij kan niet helemaal op scherp staan, maar gaat hier wel voorbij. die sprong dus van Midgis in PR van jochentje 48. Dat is toch En even dat is wel een... eigenlijk het verkeerde moment. Ja, Dat ja, hier, nee. dat hier nou wijzen mag. Ja, want dan hest hem. Dan haast het. Ja, dan hest hem. Ik bedoel, dat ben natuurlijk ik baasafstand van jonkjes van 15, 16 hier. Hè? Ik bedoel, Ja. echt heel bijzonder. gemakkelijk. Dus Oh ja, die kunnen dat, dus die doen dat dan Want ze had Murk al verteld om het begin van de uitsturing. Je kan in de voorrondes heel veel springen. Dat is heel leuk, PR's. Maar die tellen net. tot 17 meter. Dus daarom zou ik ja, hier beter nou springen kan. Maar dat is flauw, want een PR is een PR, hè. nee, daarom die daar is, ja, zo zit ik sowieso slagen. Maar maak het worst hoor, dat er straks hier maar 1820 met gouden hanger kan u huis te giet. Ja, maar ja, dan hebben we het verhaal van Bouke de Jong, ik, hè, want Ja. die hier dus in de voorrondes ik een 21 meter del zetten. Jorrit Boustra, 1738. Wouter van Midden. Hij ligt op plek 4. Ik van Polsboom Holland. Ja, en de rest geen te waard. Maar dat is de top 4 dus tot nu Had toe. een PR van 21,42. De juniorengroep. Ja, dat is nog steeds een afstand met Arne Galema op IJsbrand. Keepervel van Kriet, want hij sprong toen 1 centimeter minder op een NK. Oh, dat lukt geen 21 meter hier, hè. Hij griep ernaast. Hij griep er dan naast, zeker. Ja, hij mist hem. Ja, Hij mist hem in hand en dan is de grip kwijt. Zij sprong is niks mooi, want dan wist ik net, zit hij stal goed of niet goed. Maar ja, goed. Dat is veel hebben. Nee, want dat just als Philippe zelf net, hè. Dat is het nuiveren. Je moet een coach mooi, hè. Die het uitlooit van wanneer moet je loslitten, wanneer, wat moet je doen. Vaak de persoon die achter die jongen in, die houdt om van dat het goed gaat. Nou, dat verneemt zelf ik wel, maar als hem krijgt net helft of dan is de coach hierop inderdaad van Lipman los of trok in. Sanne Boustra hier bij de dames. Het We hem echt binnen bij correcte de vier dames, nou ik begon. Want dat is het voordeel. Ze springen al jaar achtergrond. De Famkes, dan de dames en dan afstand 2 bij de Famkes dames. Dus het is net zo dat we verklassen allemaal. Sanne Boustra, die te wetter giet. Melle Veenstra giet ik te wetter. Ik zal eerst even tellen hoeveel wiertsprongen we in het hand hebben. Want dat is ik zo bij de jongens en de junioren. Die springen achtergrond. Dus dat je denkt, hey, die klasse nou al klaar? Nee. Ze halen hier een eerste sprong aan. Doel is om bij de jongens, junioren, famkes en dames 4 sprongen te doen. Maar dat kan wel eens wat krap worden. Dus het kan draaien worden. Dat die verliezen hier. Dachten ze op een gegeven moment, we doen er minder. Dus komen we weer om op het verhaal, wat eigenlijk al het verhaal wordt van de Duitse, wat Murk gewoon een goede sprongdeel zetten bij die eerste 2.
Ja, dan ben je een heel mooi, maar ja, dat was ik al heel graag. Dat zou de man aan de kant heel makkelijk. Hè? Ja, precies. Ik bedoel, dat zou makkelijk weer, maar als je het voordeel is natuurlijk was, hè, vermeed je ik al, je hebt al, hè. Dus ze weten wel een beetje met die staksteen uit. Eerste kans Hannes Skerjon. Niet ik, Dwaan is maar een comeback. Ja. Het is het hier van de comebacks. Marit van der Wal, Hannes Skerjon. Hannes had het Philips Museum in Wadburgem. Is een icoon voor de sport, omdat hij echt libbert voor de sport. Had zijn Philips Museum opgebouwd. En dan mag ik net al te volle reclame maken, omdat we een publieke omroep binnen. Maar ik zoek eens een meisje. Geen er echt even een keer de hel. Ja, dat is fantastisch, hè? Want het is Ja. fantastisch. Het is echt heel leuk. Maar Hannes, die het Philips toch een blessure vaarwel sissen moest. Maar er is een blessure groot genoeg om Hannes Skerjon ervan uit te houden. Daar gaat er. Was een iconische but. De stok in, hij gliet er weer een beetje onder, hè? Ja, Ja. Oei, oei, oei. ik zeg net goed dit merk. Te volle risico. Ja. Dit is wat de oren winnen het eerste helemaal lekker erin, Ja, maar bij de- nee, stak te Hier vier. hebben we Hanneke. Ja, die had hem. Ja. Die hier rotgang qua klim, hè? Zo, die. Ja, want dat is de volle risico, Murk. Wat is de volle risico? Nou ja, dat je toch de stok te vier zetten. Maar het positieve gevoel wat je van Messi oorholden had, denk ik. Maar toen het Hannes strijken sprongen, dus een tredde sprong, best natuurlijk lekker warm, best op dreef. Misschien dat er dan alweer denkt van, nou, ik zet hem op hetzelfde plakje als toen maar mijn tredde sprong, toen er een plaats voor de finale. Ja. En misschien dat er zelfs wat mijn oren hier krachtiger ken, hier feller ken. Dat ken natuurlijk ik. Timo van der Knaap. Ik vind dat hij er bij is. Won als jonkje ooit de NWM. En nou tweede is junior. En prima uitsprong. Ja, mooie afstand daar. Het is belangrijk om ook weer in het ritme van deze finale te komen. En een afstand Wat die minder Thomas zetten. Maier Want bij de van jongens. eerste sprong te waarde, dus En het wie lastiger destijds? om het in die tweede sprong dan uiteindelijk weer Oh, wie? Dan heb ik hem. Ja, ik zou de wietsprongen van jou tellen, maar dat doe ik haast nu. Want het ben er iets te vol, hè? Dat is net waar ik van je naar het Heidenskip gaan ben. Daarvoor is ik niet naar het Heidenskip gaan. Maar dat hindert niks. Dit beslissen dat dat toch even een zenuwen binnen. Maar zij moeten ook een eigen wedstrijd gewoon blijven springen. Daar is een van de favorieten ondergang. Of nou ja, favorieten. Anniet zei dat de favoriet was. Sigrid Bokma hier links. Maar we gaan eerst naar de eerste kans weer. Heerde van Dam, eerste jaar senior, vorig jaar fantastische talentvolle junior in het Hollandse kamp. Maar ja, je wordt een jaar ouder en dan moet je ook naar de senioren. Nou, dan is het al hartstikke knap natuurlijk. Dat is die meteen weer plaats voor die finale. En misschien ook een persoonlijke record, 21 meter en 1 centimeter. Dus het is wel degelijk een man die in de gaten houden moet. Elke serieuze Philipper had 21 meter sprong. Ze staan er gewoon. Nou ja, Het zit er wolkeurig in. Ja. Die is goed. Keurig Ja. ontlast. Nou, hij komt in ieder geval heel hoog, maar hij gaat er Niet skeen. ja, Scheef. hij gaat naar rust. Ja, Sigrid hier op de dameskans. Het de stok echt wel op het goede plakje, hè? Oh ja. Werpt zich een eind hoe die lijnen in, hè? Nou, Poep, poep, poep. 4 hoe de 16 meter. Sigrid Bokma. de toon is gezet, hoor. Ja, Sigrid zeker. Bokma is ik blied. Zet een voordeel op 16 meter daarin. We zullen even nooit meer wat het correct west had. Ja, dit is wel echt hoe ik Sigrid ken, hè? Iemand die wekenlang een beetje de Chinoornikken kent en dan hij is zo'n belangrijke wedstrijd en dan stiet ze er, hè? Ja, want dat is het al. Had Marit van der Wal, Tessa Kramer en Sigrid Bokma in de gaten. Ja. Dit wie de eerste. Ja, en dan moet je toch maar zien. Ik bedoel, Marit die moet je dan wel even oerhinnen, hè? Het zou voor haar een makkelijk sprongje wezen kunnen, maar ja, we moeten het maar zien, dus... maar het is echt leuk. Ik denk dat dit haar beste seizoenprestatie is. Met even een ouwaartje, maar dat is een 15-8, zeg ik. Nee, dan klopt dat. Of dat Hanneke West, het 15-8. Nee, dat is Hanneke Ja, Westert. ik netjes. Ja, Riemer Sielstra op de middelste skans. Broeken van de grote favoriet Michiel, hier met al hoer. Ja, maar dit is ik het talentje. Hè. Poep, poep, poep. Maar dat broeken van is inderdaad misschien net heel eerlijk. Want het is gewoon Riemer die ik gewoon een groot talent is. Natuurlijk omdat daar Neemt het hier even. gesprongen werd
En dat inderdaad En Ja, dat zit dan toch schimper in de genen, hè? het zit erin. Ja, Het zit ook in de bouw van de meesten. Beetje langere jongens. Het is stok ik wat verder. grote Een goede klimslagen. sprongmaatje. Keurige klimslag. en Giet wat er... Ja, krijgt de hand niet op elkaar. En eigenlijk giet er nog wat te rap, maar het is een hele mooie sprong. Zegt je meter 43 Zo! voor Sigrid. 16:43. Ja, ja. Nou, Zet zij op het bord. En dat, Dat is bijna Sigrid het NFM-record bij de dames. Sure. Want Wendy Helmers... Zegt je een 43 voor Sigrid Bokma. En dat je denken, wat voor afstand is dat? Feline hier won Tessa Kramer de NFM met 15:53. Ja, Dus ze is nou al 90 centimeter verder. ja, Mooi maar dat ze dat de keurig op die traaien in heeft. Dat is klasse. in 2000 Santje sprong Wendy Helmers 1 centimeter verder. En dat is het officiële NFM-record bij de vrouwen. Dus dit is een fantastisch afstand. Ja. Nou ja, ze had die dan niet, de favoriet. Ja. nou Ze ja. had nog niet luisteren. kunnen daar nog allemaal aan voorbij. Maar hij staat sterk hoor. Absoluut. Dus je hebt Daniel Kluistra. Ja. Een beetje het koers. Tot 16. Springt er skeen op. Dat is schande. Ja, dat is het mooie van het vierde. Het kan even loskomen, maar als het dan een keer los gaat, dan gaat het ik mal, dan gaat het hut. Ja, absoluut. Dan komen er ik aardig aan afstand. En dan spring ik een soort meisje tegelijk. Want we gaan gewoon wel lekker droog hier, hè? Ja, want wat doet Jorine Sterke Baas? Jen. Wat doet Jorine Baas? Zo. Die shut dat baltje lezen. En Jorine die werkt Baas zich springt op de ik stok. over de 16 Ja, meter. Maar dit is ik zo'n atletische dame. Hè? Het zit er gewoon in. Ja, In de Ja. familie Baas. Ja, en dan zij shut echt naar dat baltje. En dat Ja. is waar het baltje voor is nou. ja, Want nou, daar zit het vuurwerk bij de vrouw, hè? klopt. 1791. Die doet daar goede zaken. Uitstekend gedaan. We wachten even nou wat de afstand van Jorine Baas wordt, want dat is wel nieuwsgierig. Sigrid Bokma dus op 16:43, nog heel tijd op 1. Ja, het spant erom. En het spant erom. Dus we wachten dat even aan. Of was dit er? Is ze verder of is ze dat net? Want dat zou wel heel bijzonder wezen. En komt tot 1636. 16:36. Correct net. Correct net. Jelte Valdersma zit Ik netjes, hè? Ik netjes. Ja, bij te houden. Maar ook Jelte hier voorbij die lijn. Dat is wel bijzonder. 10 meter. Want wij hebben dus Feline hier een NFM-winnares van Tessa Kramer met 15:53. En er ben nou al 2 uur heen, hè? ja. Jorien Baas en op nummer 1 Sigrid Bokma, 16:43. En komt Femke Rispers direct nog om, maar het van de Wal moet nog komen en Tessa Kramer moet nog Ja, ik komen. bedoel maar. hè. Dit wordt hem. Ja, Dus daar zit veel werk. absoluut. Ja, We gaan verder met Harmen Timmerarens. Met Ronald van De laatste van die eerste groep dus, wat ik zei, het is opdeeld. En dan beginnen we dan weer met Ronald van Bemmel. Harmen zit goed in de stok, klasse, krijgt het publiek achter hem. tijd genoeg om voorbij de 19. Ja, ja die trekt hem laatste voorbij de slag. jongetje. Die line loopt op de 9 meter. Die eerste line die Joshua is 16 meter en het tweede op de 9 meter. Top 8 vergeven. Wat eigenlijk niet zoveel. Bij de senioren. Omdat daar natuurlijk nog. En ik zei al, er zijn 24 finalisten. En dus Tretjen in groep 1, die springen al 2 keer. Dan hij in groep 2, die springen 2 keer. En dan de beste 8 keer naar die finale. Dan wie Harmen Timmerarens de laatste van die eerste groep. En dus gaan we met verder met Ronald van Bemmel. Femke Rispens is zeker iemand die over die afstand hinnen kan van Sigrid. Maar in deze sprong liet ze het net zien. Hier de stok toch echt wat te vier. Misschien een stukje spanning, misschien ja, ze is het maar. Of gewoon echt de stok een beetje te vier. Harm Timmerarens, 18 meter 53. Freya Kramer daar tot nu toe de beste papieren, 1972. Sietse Bokma op 2, 1898. Harm Timmerarens op 3, 1853. Vooruit plek 4 ook nog even, de Rutger Haanstra. 18 meter 24. Harmen Bogaert. Femke Rispens, dus helaas kampioen in haar eerste ronde. Maak het hem ik leer. Ja, is je voorganger. Jelte Volkertsma, 1878. Dat is keurig. Ja. Omdat daar klassementsleider bij de junioren. Precies. Feest in het NK
Harmen springt, gliet iets voort. José hem voortglieden, maar hij herstelt wel goed. Ja. Maar iets kan. Hij klom terug. Klopt. Dat mag je altijd wel, gewoon een beetje terugklimmen. Ja, je weet nooit waar je uitkomen in Maar, dat opzicht. De eerste dan Murk, hij ziet er net goed in. Nee, dat klopt. Die sprong goed mis en dan loekt hem inderdaad die zinken van naar links en dan is het over. Dan gaan we naar de tweede sprong van Ronald van Bemmel. En dat is voor de tweede groep wel wat irritant, wil ik het net nemen. Maar ja, je mag gewoon lang wachten voordat je aan de beurt binnen. Ja, maar ik wil net, dat weet ze nou, hè? Ja, Als je 24 sprongen hebt, voor het springen maakt elke ronde weer dat vies vervelender. Er is nou zoiets litsen maar even gebeurd, deze eerste groep komen wij straks wel. Dus die man zit er nog rustig even lekker warm bij de kachel om samen te zitten en die komen straks wel komen die los Ja. in de tweede groep. het is bouwvaak, maar we moeten spietig genoeg zitten dat we lekker bij de kachel zitten matten. Ja. Klinkt wel als een uitspraak in de winter, maar Op het het is, kampje hoor. het is echt augustus. Het is echt weer. Je zit net een uitsturing van december te zien, want dat hebben ze zelfs ik net. Julia Slingerland vooruit, daar komt ze en heeft de tijd om te klimmen. Gaat uiteindelijk toch ook wel weer Bij de senioren hebben we nog altijd Frederik Kramer staan op een jongetje in 22 op een eerste plak. En die ligt hem wel te kwalificeren voor die beste 8. Dat weet je nog net, maar ziet er prima uit. Ja. Eh, En bij de dames aan het nog heel iets Sigrid Bokma onder leiding. Ja, zeker. Die had het baltje aardig via Dellijn. En Jorine liet zien dat ze een heel eind kwam. Kreeg een paar centimeter te kwad. Ja, ik ben benieuwd naar de volgende dames. Direct, Daar komt het kanon aan. ja, maar het had, stiet klaar. Ze stiet je voor op een skans. Sergio is nou dwaande maar de warming-up. Dus we kunnen eerst nog horen, mooi pakken zelf. Maar ja, je ziet, dit is Marit van der Wal. We zien het er al even over. De grote favoriet. Waarom op het Heidenskip jarenlang viel je hik en taanjaren verhuizen naar Eindhoven. Kon ze het net mee combineren. Maar had een PR-steen van 18 jochentjen. En dat is ongelooflijk 4. Dat is behoorlijk 4. Had je het skansrecord, Santje 89, stiet achterop de skansjaren. Dat is leuk als vierjepper, dat is nou die eigen record meest. Ja, het krijgt de concurrentie ik wat ouw, hè? Brengt wel druk mooi, zou je aan het. Dat is wel, Ja, brengt druk mooi. ja. In de middelste skans pakken we hem dan eerst even op. Maar ik beloof jou dat we weer omkomen op het vuurwerk van Marit. Douwe Abma zit er. Nee, gaat het net rijden, gaat net door de punt. Begint ik maar weer sprong. Dan heeft Jelte Volkertsman natuurlijk met 1828 het keurig ding. Nog heel die de eerste. En dan krijgen we nou Michiel Zielstra. We hebben straks even een kleer van Maatje Zillen. Dat zijn de kanonnen die er komen. Michiel Precies. Zielstra, Germ Terpstra. Nogmaals, dat zijn junioren, niet verder springen als senioren. Dus dat Fijke is Stellingwerf, echt die kan natuurlijk ik richting die jochentje 72 van Frederik Wijma. En het hem aardig Toch zit stil ik op het keurig. legerien. Net een ja, rare net nog een sprong. jongetje meter. Daar loopt de lijn op. Ja, Wiels de camera nou, ze staat gewoon mooi. Nee, Marit van der Walken. Ja, maar het is niet te klaar voor. Ik wil de druk net opvieren van Marit. Maar dit is toch wel een beetje momenten waar je voor komen. Want dat je als Nicolse Del komt, dan klapt hij ook niet in. 4 sprongen, 4 Goeie erin. insprong, Klim lange goed terug. klimslagen Beste chance. en ze Straks die giet stil. terug, hè? Mooi gemak, Keurig. mooi gemak. Giet er Ja. dik voorbij de 16 meter. Ja, ik denk dat ze verder is als Baltje. als ze verder is dan baltje, is de beste prestatie ooit op een NOM-finale. Ja, dat klopt, ja. Dat ja. zou leuk wezen. Ja, Dan maar gaan zie je we- nog wat door, hè? Ja. Ik bedoel, lange klimslagen, Ja. snelheid in klimmen, wie we waarom. En ja, En dan een beetje uit koers, ik nog. Dus een beetje ja. naar rechts. Nee, ik zeker nog wel wat verbeterpuntjes. Dus, dat je maar verder kennen. Ja, ja. 16,58. Giet Marit van der Wal over Sigrid Bokma heen. En dus ik de eerste afstand bij de vrouw in een NWM-finale. Zeker. En we hartstikke binnen al 3 keer over de winnares van Vlien hier in de sprong. Ja. En dan moet de winnares van Vlien hier zelf nog komen. Nou, Nee, het vuurwerk zit bij de vrouwen. misschien prikkelt het Tessa Kramer wel enorm, hè? Dat ze zoiets heeft van prima, dan Ja. gaan we. Misschien kan ze eromheen. Oei. Krijgen we intussen drinken om van de prachtige vereniging hier. We gaan bij de junioren. Gaan we kijken naar Michiel Zalstra.
Tja, wat moeten we er verder over zeggen? Ze zijn ontketend, Jen en Michiel, daar in Friesland. Bij de eerste klasse wedstrijden. Springen de ene en de Michiel Zielstra dan, daar stiet hem. Ja. Een van de favorieten. Daar doen we de volledige focus op. Michiel Zielstra. Hij had die stok echt een heel aanfut. Vierde sprong, zit er goed in, Zo. goed op die sticker. Giet keurig Ja. omheen. Klasse Michiel. Beetje heel lang de koers. Maar Schande. Heel Ja. mooi in de koers. Ja, wie lastig te zien. Van hieruit liep het prachtig, ja, maar toch net goed genoeg. Ik zal zelf net tevreden wezen. ja, geweldig. Jongen. Ja, de vrijwilligers zwaar goed voor u, hier, hè? En hier hebben we Rutger Haastra. Dit krijgt maar een sprong begon. Het hem stil, maar ja, dit is wel mooi hè, dat rennen in de stok. Maar hij moet het bekepen met een nat pak. kunnen nog niet officieel kunnen bestrepen, maar het zal niet genoeg zijn, die 1824. Alsjeblieft. En ook voor het Zoonwerk 1819 zal niet genoeg zijn. Maar goed, we wachten het pas. Ja, dat is... Of het ook echt zo is. De Michiel Zijlstra komt op 1840. Hier Susanne giet Mulder. Susanne Mulder. Het een PR van 1640. Fjouwer zondag, excuus. Zouden er zo in kennen, maar Ja, die zal erop wegen nou. slag het net. Die mat het erop weerje. Ja, die zal die stok echt op scherp, hè? Die had niks meer te winnen. Dus dit ook aan meisjestijd zit daarbij. Maar die weet dus ook wel vaak in die top 3. Ja, zij zal zich nou even warm maatje weer. Want het is toch echt wel koud, joh. Dus even de warme kleren aan, misschien snel douchen. De tijd is er wel. Maar warm is ik al onder koffie. Dit is intussen een onbin is. Prachtig. Dat is het mooie van het Heidenskip. De familieclub die het is. Dat ze elke keer van koffie verzenden. En dat mag ik wel. Ja, het is schande, Nou, maar ik- ja, wij kennen ik niks van het waard van. Ik heb analisten mooi aan, die weten alles hoe het viel hebben. Maar ze kennen het waar net fascisme. Nee, dat Of is ja, jammer. ze kennen het wel fascisme misschien, maar ze Ik kennen heb er net niks van. verhoord. Nee. Ze kennen het verrooien. En zolang het te droeg is, ben wij al heel blij. Ik Willem. zeg Dus, ze hier en daar een kwattenbroek. Ik vind dat dapper. ja, optimistisch. Ondertussen show ik dat de wien wat lezen giet, hè? Dus Ja, dat is ik Klopt, ongelooflijk. wijze. En we moeten net zeuren, want we hebben geen Rijn. Nee, daarom. En er wordt natuurlijk, zeker bij de vrouwen, ja, Ja, een dat waanzinnige Goed wedstrijd. let, ja. Hartstikke Vooral, goed. ontnauwd thuis bij de vrouw, fantastisch. Ja, Ja, dus En nou vreeg ik aan je op het begin van het seizoen, wat verwacht je nou als analist, werd hoofdstap en ze zei vuurwerk. misschien van Sietse Ketelaar. Nee, te leger in denk ik, Sietse. Ja. ja. Zak het een beetje door de Hermes. Ook hij richting die lijn van 18 meter. Ja, En dan is het daar straks Ja, Tessa. Wat giet Tessa dan? Tessa Kramer van Postboon Holland. Misschien in de vierde ziet ze Bokman nog correct even jeder. Maar ze zullen toch gelijk gaan springen. kunnen zijn. Dus dan stel ik voor dat we mooi aan de camera stilzitten, want dan kan je ook mooi zien Dus een dikke 9. wat correct even jeder is. Ziet ze Bokman in de vierde jeder. Ja. Dus die zullen gewoon ook in de eerste skans voor jou dus. Klimt er keurig in. Krijgt tijd, krijgt zeker tijd. Gaat hier dan een 19 meter neerzetten. En giet ik een jochentje meter en dan giet Fut maar het Tessa Oh, Kramer. mooi, hè? Tessa, Tessa ja. Kramer. Oeh, Beetje gliet een te beetje vet, maar Iets de skiën. voet miste dat toch de klimslag een beetje. Zul net tevreden wezen. nee, gewoon te rap hoor. Ja, Ja, dat is het Philip Mix. Soms is het een watje en dan hebben ze al die tegelijk de stokleer, de warming-up dienen. En dan gaat het tegelijk. En als je denkt, kan ze nou samen springen? Nee, er zit hier een stoplucht. Die zullen jou dus net, want die zit hier in het zandbed. En als de stoplucht omgaat, dan heb je nog 2 hele minuut om te springen. Zo gauw als mogelijk. Nou, zo gauw als mogelijk net, maar die 2 hele minuut gaat erop voorbij. Dat kan ik je wel vertellen. Ja, na 2 minuten springt er op oranje. Ja. Nou, dan wist dus nog maar avanceren. Op het moment dat ze dan achterop een batter stiest, wist 28 seconden. Ik heb nog alle tijd. Maar ja, als je dan nog bezig bent met het zetten van de pols, dan wist je wel van hé, dit. Dan moet het heel rap. Ja. Maar dat is wel een goede regel, hè? Want dat is wel bedoeld om ik een beetje tempo in de wedstrijd te krijgen. Want hoor je in sommige mensen zo lang en dan stonden we net helemaal in het midden van de batter dat ze dachten, wist wat, ik verzet hem nog even een keer. Ja, dat duurt Ja. te lang. Dus Nee, ik denk en- dat dat een hele wijze beslissing geweest is. ja, voor iedereen is het dan gelijk, hè? Ja. Gewoon die tijd, dat is het. Sigrid Bokma, Sergio in beeld, zette de tweede afstand wel. Ja, dus
krijg een centimeter onder de first en de WM afstaan. Dan denk je, mooi, ik in een huis, want ik heb die prijs wel binnen. Ja, zo simpel werkt dat net. Nee. Komt Marit van der Wal mooi een recordsprong voor de NWM aan. Zo zie je altijd zien. 15:27. Dat is de top 4 die we daar dus... Dat hindert vanzelfs We niet. gaan daar even wachten. We gaan 2 sprongen doen van Auke Jan en Gerrit. Auke Jan meldt zich al. Auke Jan. Daar hebben we Auke Jan Oh. Yilderda. Mufte Keurig Sjer, Mufte besteld. Sjer. Prachtig, Oh, jongen. prachtig, Ho, ho. Geweldig. Jeetje. Dit is een verrassing, hè? Auke Jan Yilderda verrast. Maar die gaat 4 uur een jongetje in, hè. Ja. En ook vanmiddag ging het gewoon al. Ik zit er twijfel in 120, maar Dankjewel hè voor de nou, Ja, ik krijg al een schouder. Nee, het zijn dat vier, maar is dit nog is, lang net, nee. het kon wel eens een IPR wezen en dan gaan we richting Jongetje Heel. Nog maar even Sinus. Ben benieuwd. Zou ik zeggen. Eerste kans. Ja, joh, wil je een biertje drinken? Rian Baas. Tje. Rian Baas gaat hij mee naar de top 8. Ja, dat wordt nog dreig, hè, voor hem. Ja, die moest aardig het. Ja. Dat tekent ze staan er gewoon uit dat die top 8, ja, er komt dus nog een groep. Dus je moet wel echt Tje. jongetje Dat is een PR. 75 voor Auke Jan Yilderda. Een PR. PR. Ja, Stier op een jongetje 39 precies. en nou dus op 74. Keurig. Oh, dat liet er dan echt op het juiste moment zien, hè? Dat is mooi voor hem, maar dat betekent dus ik dat Germ Terpstra en die on de gong moeten. Maar dit zal toch wel in die top 4 belanden. Top 3 eigenlijk zou je zeggen. Maar goed, we gaan kijken wat het vervolg wordt. Daar is die grote favoriet op de middelste skans, Germ Terpstra. Die zet hem op dit start klaar. Het wordt dus nog even voordat er onder beurt is, maar dat is de grote favoriet. Ja, kleedje on. De cameraman zegt het goed. Het is augustus nogmaals, maar als je dit beeld ziet op televisie, dan denk je, och. Het is winter, maar het is geen winter. Nee, maar Germ heeft 10 keer een duivelwinning. We van zo'n keer, ik verder dan alle senioren. Tja. En Nederlands juniorenrecord van 21,87, wat ik de beste sprong ooit is. In Friesland Eermakken Ja. op 4 juli in Jaarsveld. Klassementsleider is ik, maar de trui. Ja. Achter hem Echt, zien Hoyt, Wim. Sterker nog, dat klassement, hij stiet op het punt om het all-time klassement van Jacco de Groot. Een gemiddelde van 20,94, dan giet hij dit hier nog voorheen. Als hij fit bloedt, ja, dat is Dat is het echt is te wel, gek voor woorden. Hij is junior, hè? Hij is Ja. nog geen senior. Het Ik is- wilde de druk net opvieren, maar hij had alles in hem om misschien wel de beste Philipper eer te worden. En dat is Ja. misschien al heel betiert zijn, dus ik wil me er net op verspinnen. Nou nee, Maar het is een junior die het zo Philip. Hij neemt de hoor in. Zijn Hoyt Wim Terpstra koos te maken en het ziet er weg gewoon keurig uit. Hij Maar gaat hij dat gaat eraf. scheef. Ja. Hij gaat scheef. En dan baalt er en dan komt er alsnog 4. ja, dat succes, dat is Hij dan ik komt weer alsnog Germ. dan 4. Dat is dan toch niet weer Germ. Ja, maar nog het is gewoon naar de het gemak dat hij... nou jongetje ja, 20 meter ertussenin. Zoals en krijg uit meer dan wat correct is. Ja, Maar het is gewoon alsnog scheef en het is nog goed. Het is, ja, wat je hij, denkt, waarom is hij zo goed? Ik had skatenmeest gevraagd, maar het is... snelheid, souplesse en de stak gewoon een heel eind in de zetten staan. ja, hij is bouwd voor het Philip. Ja, En Gerrit stond op 20 meter 28. 20-28 bij Germ. Wie er is wel door de 20 meter grens Ja, ja. ja. En hij ging scheef, nog even nogmaals. Ja, Precies. Een ski en een sprong en we beginnen op 20-28. Ja, dit is echt een jongen die libbert ik voor het Philip. Die doet er alles voor in Ja. de winter. Het Koningslepen had er even scrost, want toen gingen we naar de Zwarte Cross. Ja, en, je kent dat again, dat is net naast de is. De Zwarte Cross wacht het net op het Philip en het Philip net op de Zwarte Cross. En zoals je in Hoyt Wim Terpstra, die zeggen, joh, die schrikt efter hem draven. Dat is zijn coach ik. Die zei, jongen, ik doe er lekker heen, want dat doet alles voor deze sport. En dan ben je gewoon eens dagen. Je bent ook een jongen van een jongetje en je moet gewoon eens even voort. Nee, ik denk dat dat inderdaad heel verstandig is. Even, precies wat het zegt, even eruit. ja, En dan kom je weer om met 2028. Nee, zeg je het. ja. En juist er ook al, hè, in Buitenpas, Dikko, die 21 meter. Ik werd vol op verder dan alle senioren. Nee, die 21 meter, Jon, dat gaat zeker nog lukken met Germ. Dat, Die 22 meter, daar moeten we een champion als ze staan. ja, We beginnen weer om er bij komt de een moment, Famkes. dan gaat dat gebeuren. Want ik zei al, de Famkes en de dames springen achter de grond. Dus we zijn nu bij de tweede ronde van de Famkes. Ja, Berecht van de Zee, die stieten we klaar voor. 12:24 in de eerste.
En die maat oer 14:48 hinnen van de Gemma van Oosterom. Nou, Anniet. Ja, ze zullen een vierde sprongdeel zetten moeten voor het wan. En helaas hier te wetter. Te wetter. Had dus mogelijk nog wel 2 sprongen, maar nogmaals, als het uitrint, dan kan die vierde sprong gekrast worden. En ik moet eerlijk zeggen, nou, hoe laat ben we? Het is nog maar 4 jaar wachten. we zijn Als het droog ja. moet, Willem, zit ik er net doorheen. Dan kunnen we die wedstrijd wel tot een goed einde brengen. Maar ja, je moet gewoon net nog een buikje tussen hebben. Dat kunnen we nog net gebruiken. Bovenwestert, begon ze kreeg maar weer het sprong. Daar ligt de vierde afstand. Ligt echt niet ver. 13,50 van Edie Keppel. Maar het weer van hem ook al heel knap dat er een finale hellen. En dan neemt ze risico's en dan is Tjoen twakken te... Nee, hij gaat er wel hoor. Ik denk twakken te wetter. Nou, hij corrigeert hem nog. Hij corrigeert hem nog heel aardig. Absoluut, Adriët. Ja. Ja, Anniet, dat was het jarenlang veel. Je hebt kerst corrigeren. Dat kan. Ja, het is wel een kunst op zich. Wij zeggen altijd dat de Hollanders er wel eens wat beter in binnen als wij hier in Friesland. Jacco de Groot is echt de koning van het corrigeren. Hè? Ja. En waarom is dat? Waarom is hij beter? Ja, die viel het gewoon echt heel goed aan. Die hing het alle kanten op en denkt, Ze stuwen de even stand. wacht, even naar voren en dan krijgt het toch die stak hoe de derde punt of weer rugt. En die heeft wel leerd aan het van Aard de Wit, denk ik. Hè? De meester zelf, zoek als ze willen. Ja. Want als het heeft, en dat is het gevaar nog begerm, hè, de beste lieper alle 10. Ja, als het zo'n erenlijst van een Aard de Witje is, dan moet er ik nog wel wat gebeuren. Ja, ik zou het heel voorzichtig. Ja, nee, en terecht. Maar ik bedoel, de potentie is er. Ja. Maar je weet natuurlijk nooit, je moet ook blessurevrij bloeien en al dat soort dingen. Er kan altijd wat gebeuren, maar hij heeft de talent minder. Ja, iedere Zeker. tijd had ik zijn eigen, eigen beste lieper om het samen met te zeggen. We hebben oren materiaal en oren kansen, Klopt. dus je kent het eigenlijk net altijd maar ook een vergelijkje. Nina van der Vliet pakte de prinsessentitel in Burgum. Giet nou ik weer erheen, maar Nee, die gaat Genau niet zo. net helling. die ene dag is de oren net. Voor een vierlepper. Het is net haar wedstrijd. Nee, want hij vallen er nog of jouw al, hè? Ja, Ja. klopt, ja. Als ik het goed heb, dan in de beste fjouwer famkes aan terug naar de derde en vierde ronde. Ja. En dan, dan wordt die ronde steeds kwatter om het samen te sissen. En dat zal ik bij de junioren en de jongens zien naast. En Freer Kramer, in deze ronde natuurlijk de beste. Van de 13 staat hij bovenaan, 1972. Het zal waarschijnlijk wel genoeg zijn. Maar ja, je gaat misschien wat lekkerder even de pauze in als je een dikke 20 Ja, het is koud, dus moet je bij de warming-up heen en weg springen. Ja. Dat is het handigste. Warm bloeien. Dat is het idee. Ik ben wel benieuwd naar Frederik Kramer. Misschien dat de cameraman daar die even een opzietje kan. Die had Eerste natuurlijk, kans. met Riks de Vries. ze krijgt al een mooie afstandel zetten. Van jochentje 72. En ja, de mooie kans ook grut. Al in ieder geval aanwezig. Dat is de beste 8 wel hellest. Dat is dan een tweede sprongkriest. Maar het is ik een man die het NWM winnen kan. Dus waarom zou hij net door die 21 of heen in die 20 meter springen kan? Dat is de vraag even. Dit hier trouwt. Hier in het Heidenskip. En maar hij helpt het net, hè? Nee, hij gaat net op de eerste punt. Dus die moet in de wachtkamer. Ook hij dus nu aanwachten. Ik denk dat hem wel terugziet. Met die 19,72 meter. Ja. Ja, dat wordt justjes de volle risico's. In de wachtkamer dus. Daniel Veenstra. Nee, hij gaat scheef. Hij gaat te wetter. Ja. Ook te water. Ja. Dan wordt het Edie Keppel heel makkelijk gemaakt. Met 13,50 meter. Eddie Keppel stiet op dit start bij de jongens op een vierde plakje. Ja, we zijn al de beste fjouwer in het room. Maar tredje 50 is me eerlijk zijn net een beste fjouwer afstand. Nee. Maar ja, als iedereen wie het springt, De rest loopt mooi tegen bij elkaar, hè? dan gaat dat makkelijk, ja. Santje 38, Jorrit Boustra, Santje 48. Voor Hidde, Bogaert en Reinder Haastra met Santje 50. Riks de Vries, Mutters op Tolve Santen springen van Inke Kampen. Die stiet op dit start vierde. Ja, dat is voor Sprongbiert. haar een heel eind. Ik van het Heidenskip.
Tolve Zonte, dat zo haast een PR-budget voor Riks de Vries. Ja, Maar het is keurig. zeker weten. Nou, zo ze. Die lijn ligt op 13. De Lina loopt op 13 meter, dus het zou wijzen kennen dat ze nou naar Tolve Zonte gesprongen is. Het kontje ligt daarbij. Ja, dit zal ook. Dat is even meer, hè? Maar dan zou ze die kamper wel meteen aan het werk zetten. Het Heidenskip. Ja. Nou, Ja, dat is meer, hè? Zoiets van net wel, net niet. Ik denk nu even. Het wordt al keurig uitmeten hier, hè? Dus dat kan altijd wel even worden, want het gaat ook om centimeters. Het is het inderdaad ook niet. 12 meter. Nee. 54. Ze redt het net Tolve 53 en dus ik die. Net niet. En kunnen we dus ook afscheid nemen van Riks de Vries. Afscheid nemen van Riks de Vries. Nina van der Vliet en Brecht van der Zee 1306. kennen naar huis. Ja, nee, dat moest ik komen. Dat ze gewoon nog 3 sprongen te goed heeft. Ja, het kan heel raar lopen als iedereen aan haar voorbij gaat. Dat zou toch wel heel Wouter van Midden, ja, die ken ik knallen. Ja, dat het er even... kan zijn meteen al een Als het op een heupen kreeg, begon hij weer het sprong. Toen hij die hele, die insprong, hij miste volledig de stok. Maar dat gaat hem niet 2 keer gebeuren. Nee, nou, hoewel het wel matig insprong is, hè. En dan is de sprong al voorbij voordat hij eigenlijk begonnen is. wordt het er niet van Wouter. Nee, het is net Signon, dat moet duidelijk wijzen. Nemen we daar eigenlijk ook afscheid van. Ja, en Wouter kan ik afscheid van nemen. Daar gaat het net om de beste 4, maar om de beste 8. Martin de Want Boer bij de uiteindelijk springen er ongeveer 24 man in de finale. Precies. Nou, net ongeveer, er springen er 24. Eddie Keppel met die 13,50. Daar moet nog een De eerste groep is nog heel dit ondergang. 13 meisken. Mooi springen, joh. Denk ik, heb ik grote naam naar het jongen die komen eraan. Martin den Boer. Nee, ik tig het net redden. gaat het Nee. hier Oh ja, die, 15 meter. Nou ja, Martin Muttoer, hij wordt die die Keppel in. 50, ja, dat Martin inderdaad. Muttoer, 13,50 in, hè. In ieder geval wat door te gaan. Dat is bij de jongens nog een groot varium. Ja, daar wint natuurlijk een heel soort wiersprong. Precies, je hè? ging ervan uit dat dit net Eerste- goed genoeg is. Maar ja, op dit moment heeft er gewoon de 4e afstand. Ja, En alleen nog Eddie Keppel en Thomas, nou hoe heet die? Ja, Thomas Meijer, die kennen hem nog, nog voorbij gaan. 13 meter 53. Anders Garion. En Martin de Boer komt op 15 meter 97. Ja, Martin de Boer springt 4 uur Eddie Keppel in, hè. En dat is dus nu de 4e afstand. Eddie Keppel daar dus 15 zo'n 90. uitgesprongen. En zit Eddie Keppel nou op eliminatie. Maar die mag nog een keer springen. Die komt hier nooit. Ja. Maar die moet dus over 15 Hier komt Thomas Meijer straks ook en Eddie 6. zo'n 90 in. Dus 16 meter ongeveer haast. Hannes Carrion maar dan een keer snel zitten. nou, ik ben benieuwd. Precies, want Ja. ja, uiteindelijk Anders Garion. Weet dat het een dikke jochentje meter, dat zit er toch voor Hannes ik nog wel in. Ik weet net precies wat zijn beste seizoenprestatie is. Maar ik dacht dat er later richting die jongetje meter sprongen Ja, hier. je Dus hebt dan, sowieso een jontje sprong. Ik bij Ja, de hij heeft heel Koningslab. lang bij Oké. Koningslab Ja. op instien. Ja. nou, kijk eens nog in. Dus dan, Maar dat kwam ik omdat er een heel soort wiertsprongen daar. Ja. Hij stiet Ja. op een jongetje 63 doet. Dat Oh, liep maar prima. dat zou er nou vertekenen, denk ik. Dat Ja, zou de zeker. vertekenen, maar ja, toen kwam Michiel Zielstra daar doorheen, maar 21. Dus Ja. ja, dan ben je voort. Maar hij kent het wel. Wat ken er nou? Dat is de vraag. Kriet er een Die- moderne Ja. punt, kriet er een moderne punt. Hij krijgt hem Oei, net oei, oei, voor jammer. het derde punt. Te Zonde. wetter. Ja, Plons. Hier bij de Famkes Nienke Klein-Velderman. nee. Oei, komt er net lekker in. Nee, helaas. Ze stiet op dit moment nog op een 2e plakje, dus het is even een afwachtje voor haar. Zou Nina van Eyck nog doorheen kennen? Want die stiet op dit tijd op een zandplakje, maar die zou daar doorheen kennen. Ja, Omdat Nina van Eyck nog komt. En die staat nog niet. En hier hebben we die Eddie Keppel. Kijken naar Eddie. ik Nee. weet het. Ik Die gaat er later. te wetter. En dan weten we van Eddie dat hij sowieso niet door zal gaan. En dus neem ik afscheid van Eddie. Ja, het tekent hem derde al aardig houden. Hè? Ik bedoel, Het begint om Reinder- hard te tekenen. Reinder Haastra, Hidde, Galema en Jorrit Boustra, die weet sowieso al dat ze nog 2 sprongen straks hebben. Dus dat is al een lekkere luxe. Dan wist van die druk au. En dat is voor die man wel mooi dat ze eigenlijk dat nou al weten. Dan zijn nog 3 sprongen. Dan kan je een beetje beginnen trot te bouwen. En om proberen die ultieme kampioensprong te maken.
begint ze stadig gewoon een beetje te drippen. Ik zoek Rex even, verbeeld ik het me nou of Maar het is nog net... Wat, helaas, ja. krijgen we storken? Dat Nou, hebben we ja. net, hè? want, Het liep het nou ik wel dat wat, langzaam... zodra het ruint, wordt er eigenlijk niet meer hebt. Nou is dat een beetje discutabel soms, maar dan is het gevaarlijk, hè? Ja, dan, nou ja, als die stok wierd wordt, dan, ja, dan glies ik gewoon naar beneden. En dan, nou ja, blessures en dergelijke, dat moeten we voorkomen. Dus absoluut gevaarlijk. Maar goed, het spant er nou een beetje om. Ik zie hier en daar een dripje in het water, maar het is volgens mij ook alweer droeg ondertussen. Ja, Dus, er zit wat een grens in. Je ziet ik een drip op de camera. 1 of 2, 3. Juist. Maar dat hindert niet. Het is net zo dat er 1 dripje valt dat ze voor de nachts ophouden vanzelfs. Maar het moet net gevaarlijk worden. Het is wel een goede uitvinding geweest destijds. ja, de en meesten die Nienke denken- Kampen, wat giet zij van? Zij stiet je kleer, daar komt ze. Krijgt de tijd om te klimmen, krijgt de tijd om te klimmen. Ja, Over die 13 meter gaan, ja, dat doet ze. ja, Mooi gedaan. prima sprong voor Nienke Kampen. Komt zij weer in die top. Ja, Nienke. dat stond al in, maar daarmee gaat zij dus nu en Nienke en Sanne gaat ze voorbij. Ja, Die komt op plek 2. Hidden van Dam dan. Maar hij corrigeert en hij corrigeert. Maar hij En komt giet dan heel veel uit inderdaad, koers. Te veel uit de richting. En komt dus ook inderdaad op de 17 meter noteren. Maar de worst krijgt ze en Murk, voor de meesten die denken. Nou, er staan wat vreemde borden. Een rode zien, een zwarte nog wat en een blauwe 18. Maar dat zijn gewoon borden die bij thema hebben. Dit jouw de skipiste zo. Reinder Haarstrui, hij gaat wet erop. Hij moet wet te het werkje. Maar goed, hij had nog 2 sprongens. En met Santje 50 op dit stuit, luidt dan ook gewoon aan de leiding. Zij het nipt. En weet hij dat Hidde Galema, Thomas Meijer en Jorrit Boustra nog een sprong te beginnen. Blijft er gewoon staan, maar weet hij dat. Ja, dat winnen de boeren die het jonk in de skaan staan. Ik voelde Murk op. Je ziet nou heel duidelijk een blauwe 18 daar, links in beeld. ja, En dat je bij het thema, wat ik al zei, het Tiroler thema, want het is een evenement, de NWM. Ja, en ik zorg dat ze daar de naam op zetten. Hè. Ik zie de namen van Fouke. Ik denk op het jorden dan de namen van Siebes stiet. En op de orde de namen van Michiel. Dat zijn namelijk de oprichters van de vereniging hier. Dat zijn de eerste meesten die hier de vierde vereniging 50 jaar geleden oprichten. Hè. Fouke de Vries, Siebes Tjoma en Michiel Galema. Dat maakt het ook weer gezellig. En in Tirol is niks te dol. Nee, het ken Dat is al het ja. statement, Joen. nee, mooi om te zien dat je dan 50 jaar letter steen. Nou, Ja, zo. precies. Ja. Ja, nee, dat zou ze zelf net betocht hè, dat er toch even een mooie tocht wordt. Dat is Ja. leuk. En we hebben dus Nienke Kampen dus nu op plek 2. En de vierde plek is dus nu Sanne Hogeboom. 13 meter precies. En Sanne doet natuurlijk dus nu zelf. En zij weet dat Nina van Eyck nog komt. Dus Sanne het is zaak Hogeboom. om weer verder te springen. Dan bijvoorbeeld Nienke Klein-Velderman. Dan staat zij weer. Stiet gewoon nog in de top 4. Maar Nina van Eyck mag ik nog springen. Want ze stiet op een vierde plak. Dus ze Ja. mat hoe de 13 meter in die ze sprong had. Het Oh, ziet er goed volgende uit. tijd om En te dit zag er klimmen. keurig uit. Ja, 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 ja. Lekker hè? volgens mij werpt ze Oh. zich voorbij het baltje. Is er ik blij mooi? Ja. Logisch. Sanne Hogeboom dus nu op plek 2. Voorbij het baltje. En Ja. zo komt dus nu Nienke Klein-Velderman. En ik weer. Krijgt de lokweensken Sanne. Ik zei nog, want het zal toch niet gebeuren dat daar 3 Daniel bij Kluistra. gaan. Maar dat gebeurt dus nu wel. Oei, die giet toch de wetter. Ja. Kunnen we dus ik wel aanmelden van die finale. Ja, Nee, is maar dat misschien klopt. nog wat te betiert. Nou, 853 jaar. Laten we net hopen dat het genoeg is. Nee, Want dan nee. krijgen we minder. Dan krijgen we een hele minne wedstrijd. Dat Ja, lukt maar het, ja. Het vuurwerk bij de senioren zit er nog net echt in. Nee, de allergrootste kanon komen nou natuurlijk in de volgende groep, de volgende 12. Dus ik heb er alle vertrouwen in. Jongetje 22, Frederik Kramer. Jongetje 34. Hier we van Rian Baas en jongetje 12 van Sietse Bokma. Dat binnen de jongetje meternoteringen. Weer te water. En die houden we een beetje in de gaten van de top 8 notering. Ja, dat vuurwerk komt haast nog. We hebben wel al de geluk gehad dat vuurwerk bij de Vrouwenwollenwest had. Hidde Galema sprong je wiet. Klimt het wetter weer uit. 1337, Nienke Klein-Velderman, nu op plek 4, 1306. Dat is de drempel voor Nina van Eyck. Nina van Eyck heeft genoeg. Nou komt er een
Mooi momentum bij de Famkes. Want Ja. Nina van Eyck mag haarzelf bij de finale springen nou. Ja, zij kan zeker jou staan beliepen. En nou ja, just ik on hoe ze die stak deel zet, dat zij hem echt een stuk verder heeft als haar concurrentes. Maar goed, ze moet het wel even doen. Dus ze zal die stak op scherp, hè? Die heeft dus nu genoeg aan eigenlijk gewoon 16. Daarvoor moet ze hoe 13 meter hinnen. Dat is op Ja. dit stuit Sanne Hogeboom. 13 meter precies. Maar ze had een PR van 15,56. Dus had je denken, hoe groot is de kans? Het zoek kennen. Ja, daar giet ze krachtige aanloop. Giet Valt wat er ietsje snel. onder en giet. Oei. Nee, redt het net is nee. helaas net de En dan afstand. tekent daar de top 4 al. Ja, Nee. Want ze springt op de lijn. Gemma van Oostrom, 14,48 op dit stuit op 1. Nienke Kampen, 13,37. Nienke Kleinvelderman, 13,06. En dan Sanne Hogenboom op 13 meter. Een top 4. Ja. En die gaat terug voor En gewoon bij die beste 4. de beste 4. En dus ik de winst. Want Nina komt inderdaad op 12,92. Gaan we terug met de tweede groep. Anne Galema bij de senior. Nou, dit ziet er keurig uit. Ja, zit er heel mooi, Ger. Zet de del. Keurig. Eerste sprong. Lekker. Voetendaleks. Nee, de 20 meter misschien wel. Ja, ik denk dat we die kant nog een beetje op gaan. Die denkt de tweede groep is begonnen bij de senioren. Ik let Michien. Dus nu aan voorbij te gaan. Dat is keurig van Anne Galema. Thomas Meijer. Ja. Is dit 1597? Dat denk ik wel. Ja, spannend dat Thomas Meijer voorbij die 15,90 is. Of het 1597 is, want dan gaat Thomas Meijer, gaat hij nog even mee. Dat Soeberschutte dat hij dan teruggiet naar de finale. Ja, Kijk, Monika Alma. Doet goede zaak. jongetje 90. Meter 90. 90 voor Anne Galema. Krijg een 20 meter. Nee, we komen in de buurt. Maar hij let het even zien. Murk zei al, het vuurwerk zit in die tweede groep. En Monika Alma doet meteen de goede zaken. Maar Bouke de Jong onder de oren, Jacco de Groot, Erwin Timmerarends, Isbrand Galema, Reinier Overbeek, Nat Bransma. Ja, er zijn al namen bij die het tot wang kennen. Absoluut. Bouke de Jong. Ook bij de meisjes is het duidelijk. Nienke Kleinvelderman, Nienke Kampen, Sanne Hogenboom en Gemma van Oostrom. De leidster in de wedstrijd. Oei, het Nee. echt even een misgreep bij de insprong, Gemma hier. Gemma denkt, met Maar goed, ze is niet de eerste. ik laat het even liggen. En zij is nou ook automatisch terug naar de laatste of de volgende ronde. Dus Groot gelijk heeft ze. zij zal aansluiten naar het beziekje. Met 14,48. Sanne Hogenboom. Stiet tot nou de eerste, 14,48. Nienke Kampen op 3, 13,37. Nienke Kleinvelderman op 4, 13,06. Die 4, die gaan mee straks naar de ronde 3 en 4. Ook bij de jongens. Jarno Oekstra Gaan we meenemen bij de senioren. Thomas Meijer en Jorrit Boustra. En Jorrit heeft nog een tweede sprong te gaan. Hier, Vol in de focus. De tweede groep bij de senioren. Jarno Hoekstra. Ja. Ook keurig op die sticker. Oei. de eerste sprong te water. Wel een verrassende finalist. En, Ja. Dat die Dat, familie de limiet sprong, dat past al hier mooi. die eerste ronde. En, maar Ja, want ze focussen al een keer op die sticker aan hier. Er zit een sticker op die pols. Dat zag je jou de is het daar de volgende. Want die tweede hier een krek in beeld. Wat er naast erop zet wordt. 2 keer achter elkaar springen. Waarom die sticker? Ja, die Leppers die zet die sticker op de stok echt om een richtpunt te hebben van wat ze inspringen moet. Het is altijd, nou ja, je wilt het optimale punt om De rest 2 keer nou ja, goed die troszwaai te krijgen. En die eerste klimslag goed te pakken, om het zo maar te zeggen. Dat je gelijk vanuit die troszwaai klimmen kunnen. En die sticker die helpt daarbij. met deze Dat zag je weer, de groene sticker. Ja, Jorrit Boustra. De mikte Jorrit Boustra op. Maar ja, die sticker dat is een mikpunt. Want net zeggen dat je voeten dadelijk de andere kant haal je. Natuurlijk naar ronde 3
Nee, maar het is ik voor de coach om een beetje te zien van, nou ja, ze is al om en bij de sticker en hoe gaat die insprong. Ja, om een soort ja, mikpunt te hebben en een evaluatiepunt. Ja, een beetje richting eigenlijk. Ja, ja, zeker. En het optimale punt is eigenlijk dat je stak gelijk stil loopt en alle tijd krijgt om te klimmen. Ook hij weer in deze finale. Wist 1 keer de evenementtitel bij de senioren te pakken. En ook 2 keer zilver en 3 keer brons. Ja, dan gaan we terug bij de vrouwen. Want ik zei, dat is het mooie. De famkes en de vrouwen springen achter de grond. 20 meter 49. Dus dan tekent Erik Vottendaus een finale hoor. Starten met Sanne Boustra. Ja, als we daar de balans op maken, dan ligt Tessa het Kramer we moeten staat op 15-27. 15-27. Dan moet Sanne Boustra Sanne erin. Boustra krijgt wel Dit de zegt er tijd om te keurig klimmen. uit. Giet wel scheef. En helpt het net. Nee. Eerste sprong wierd. Maar Sanne Boustra weet Sanne gaat naar huis. Krijgt wel het applaus mooi van het publiek. Maar ja, mooi applaus. Ze winnen geen wedstrijd, Murk. Nee, nee, zo simpel is het. Wie hebben we hier? Tevens Hopma. Hopma. Goed al, Tevens Hopma. 42 inmiddels, dacht ik. Dat is al opleeftijd. Maar goed, hij pleegt hem toch een beetje keurig van de finale. En dat zou ik wel wat. Voetballers, volleyballers en andere topsporters is er vaak 34, 36 is de max. Ja. Dat is tevens 42. Ja. Zit er een max bij het Philip? Nou, ik vind wel, met alle respect voor de meesten die het haast 40 binnen. En dan heb ik natuurlijk de jongens van Galen, maar dat zijn nog steeds stoppers. Maar ja, juist dan toch ik dat ze, en de Sayet dat ik inhellen worden door de jeugd. Hè? De zeer talentvolle junioren. En Bouke de Jong die wat jonger is. Dus ik denk dat de top voor een Lieper 24, 26 hier x ambitie is. Richting de 30. Het is wel een ervaringssport, ja. Je wilt wel elke keer eens beter worden. Dus Ja, ik denk dat mijn hun het ik echt een beetje spelen. Zij willen echt die ultieme sprong Ja. een keer maatje. Hè? En dat gevoel, dat liet hun net los. nee, Dus nee dat jouw, ja, dan was dat niet een keer alles eruit hebben. ja. En daarom denk ik dat ze het elke keer gewoon hebben zien. Ja, Ja. nee, absoluut. Ik ben echt een liefhebbers en ik promoters voor de sport. Hè. Dus, nog tot 12 meter 15. Maar ik de rest weet, 13, 15, 18. Weet je nog eens. Is er dat ze net sprong dan? Nou, want Ja. Eh, wij verneemt dat bijgelijk zien dat de heren beginnen te tellen als Lieper. Gewoon trainen ik en zo en Ja, spierpinen. dat vind ik zelf lastig om te zeggen. Maar ik denk inderdaad de souplesse. Herstel, denk ik. Ja, ja. Dus dan kom ik van Hichters elke keer. Hè. En als je het eerst een voorronde strijken springen moest. En misschien je nog 3 keer. Ja, dan kan het best wezen dat is morgen wel even een blikstender. Ja, en het is Ik ben 40 plus. Ja, en het is ook misschien het leven eromheen. Hè? Ik bedoel, ja, je werk, je familie, je gezin, alles wordt oors. Verantwoording laat ik oors, klopt. Ja. Sigrid kan zich volledig richten op de sprong die verder zal zijn van de 16 uit de 50. We kijken naar Thomas van Midden, het een misgreep. Nee. te veel richting. Hierna gaan we naar Nat Bransma. En die heeft op dit start het Fries record in handen, 21-68 bij de senioren. Dus wat Murk al zei, het vuurwerk zit in de tweede groep. Ik wil net zeggen dat Natje zelfs een Fries record heeft. Het is flauw om het Nee. elke keer bij hem te nemen. Maar ik bedoelde hem mooi te zeggen, hij kan echt wat. Hij plaatste nu in je sprong. Weer meteen bingo. En echt. De kwaliteit, die spotte er van nou. Ik weet net meer precies de afstand, maar een dikke jongetje en dat is gewoon keurig. Ja, zeker. Ja, met 2 vingers in de neus, met goed makkelijk. 34 hier. Dus ik een talentvolle, hè, deze Timo van de Knaap. Timo joseren het. En je hebt hier al hoe die sticker, de focus je op en Timo die springt erin en gliet er onderwaai. Ja, Dus dat je nog nooit het video hebt tussen hebt. Luister je naar die tip van Aniette. Let op waar die stickers zitten en hoe die video er ongeveer in komt. Ja. Het zegt er een meestal die het uit of het een goede of een minder goede sprong is. Er zijn nog volle meer elementen die mooi tellen, maar dat je nog nooit het video hebt misschien
En je denkt, waar moet ik op letten? Let vooral op die sticker die erin zit. En hoe de vierlepper daarin uitkomt. Sigrid Bokma. Ja, Een van de outsiders. Ja, Sigrid moet aan de bak nou. Zie je ze straks echt een hele goede sprong. Maar helaas is voor haar is Marit voorbijsprong. Maar ze liet wel zien dat ze echt niet voor arm is. Hè? Dus het kan samenwijzen dat ze het nog een keer liet zien. 16:43. Dat wie een centimeter minder vier als de beste NWM-sprong bij de vrouwen. Onthoud daar, want dan gaan we hier nog in. Je Ja, kunt Sigrid weer, nee, maar bloed heen. Ze had hem te scherp zetten. Ja. Maar goed, ze zal ik op weg moeten nou. Ik bedoel, het is eigenlijk alles of niks. En een wietsprong had net per se in dat het een hele slechte sprong is. Hè? Laten we dat net vergeten. Het is gewoon echt het randje op ziekje van hoe vier kan ik gaan. En nou, Bransman natuurlijk nog steeds Fries kampioen, hè? Dat won dan vorig jaar toch maar even. We won gewoon de zilveren pols. Vorig jaar ieder buiten die zilveren pols om nog 3 overwinning. En dit eerst die teller wat dat betreft nog op 0. Dus dat zou een mooi moment wezen. En hij zit er goed in, hè? Maar hij houdt hem net terug. En dan Bal komt net lekker uit. Ja. Springt mooi spikes. Ja, dat is mooi. Je moet zelf kiezen waar je moet springen. Blijven voeten. Nou vond spikes denk ik helemaal niks. Nee, ik hier gewoon de binnenbaan van de fiets om. En goed wat haars erop. En ja, dat joeg mij de meeste grip. Die baan die moest wel altijd op een speciale manier om, ja? Oké. En wat wie die speciale manier? Ja. Zo, we hebben een riemer in tussen. Die zit er keurig in de stok. Zo, ja. Keurig sprongje, hè? Ja, ik dacht, ik wacht maar even. Nee, ja, mijn klimbaan, ja, dat is toch een beetje een ritueeltje. Dat je die elke keer op een bepaalde manier even knopen. En dat je weet, zo viel het goed. Maar dat is voor elke lieper weer oors. Sommigen gebruiken een klittenbandje om hem vast te zetten. Ik knoop hem gewoon bij elkaar. Maar de meeste liepers die springen gewoon maar in een binnenbaan van de fiets. En via de gewone ronde. Ja, dat is het zwart om de voet wat je ziet. Dat je denkt, hij zit de tape om, dat is dus de binnenbaan van een fiets. Zo. Grip. We schroeven 18:58 voor Riemer Zijlstra. Een nieuw persoonlijk record. Ja, dat is knap. Het broertje van Michiel dus. Ja. En daarmee zet er Michiel, zijn grote broer, aan het werk. Zet zijn grote broer aan het werk, want die stiert nou net bij de top 4. Die stiert op de wip. Die stiert op de wip. Dat zou het wezen. Ja. Die eigen broer nu sturen. Ja. Nou, daar kan je maar thuiskomen. Dan wordt het kriesdiner heel gezellig. Ja, nee, maar Dit hier. gratis. Dat zou van leuk als mooi was, maar dit is net de bedoeling. Ja. Nee, dat is spultje. Mijn lietse broer gaat niet voorbij. Ja, Dat is prima als je 42 binnen, maar als je Precies. een jongetje binnen, dan word je dat dan net. en dat is heel vervelend. Ja, wat doet Jorine Baas? Giet wat snel. Ja. Nee, dat is net verder. Bij de dames hebben we nog een top van Marit van der Wal, Sigrid Bokma, Jorine Baas en Tessa Kramer. Kennen nog wel uitgelegd worden. Toch Bigelix Femke Rispes, Suzanne Mulder. Ja, Dus had je op dit start vierde staan, Tessa Kramer, mooi 50-27, dan mag je erom denken. Want nogmaals, als je net bij de beste vrouwen zit naar deze ronde, dan is het oer. Dus Sander van Vliet, ik een persoonlijk record van oer de 20 meter 39. Mooi geconcentreerd oren en dan het hij de polstak juist de 4 zetten zetten ze. Ja, het ziet er spectaculair uit. precies. Het scheelt ik net vol, maar je zegt het toch al vrij snel van die het net helling. Dus Toch weer dat corrigeren. Hè? ja. Ja. Gewoon eerst een sprong richting de 19. Misschien al genoeg kan zijn voor top 8. Ja, Jelle Volkertsma, daar ik nog eens wat die doet, want die begint natuurlijk heel best, maar 18:78. En dan maar verrast mij in ieder geval wel. Ondanks dat er een PR had van jochentje 57. Ja, dus dat er dan al wat bij opspringen kan. Nou, giet er wat de hut hekte, ja, giet er rap hoor. Toch weer knapje, hè? Springt wel makkelijk. Ja. Hij had die polstok van mij een heel lang fut. En dat scheelt natuurlijk.
hij kan daar nog een kans van afstand neerzetten. Want dat is het idee aan het, zo gauw als mogelijk naar boppen, of juist net? Ja, nou ja, op zich wel. Alleen nog elke lieper heeft zijn eigen klimstijl. Ik weet. Die moet wat meer rust in de slagen. Hè. En de oor die moet het echt hebben van de snelheid. Om het samen te zitten. Je hebt verschil in bouw tussen mensen. En ja, maar goed, snelheid is over het algemeen echt wel heel belangrijk. Hè. Zeker weten. Dan gaan we naar Femke Rispes van Griefskerk. Greenslaan. Dat je het voor het gemak even bij Friesland. Kom ik haast nog waarom. Krijgt wel de Tjoh, tijd. goed, Wat doet keurig, ze? Wat bloedsteen. doet ze? Wat doet ze? Wauw! Giet wel over de 16 meter heen, hè, Femke Rispes. Nou, Tessa Kramer onder het werk, want die staat op een vierde plakje ontnauwd aan, maar er is Femke wel hinnen. Ja, Femke draait ook een heel best seizoen, hè? Ja. Poeh. Just er nog goed een 16 meter en ja, dat maar verbaasde me toch wel een beetje. Ja, maar dat zie ik hartstikke goed uit. Ik Absoluut. bedoel, genoeg lengte in de klimslagen, ze klom goed terug. Ja. Hier zelfs nog wat tijd om eventueel nog een klimslag te maken. Dus er zit voor haar zeker nog meer in dan dit. Ja, dat is echt een kanon, hè? Reinier Overbeek. Oei. Maar goed, dan wil ik dat 6 keer de wetter. Ja, Alle klassementen niet meer koos, is hij de absolute leider. Beter ik dan de klassementsleider van Friesland, Bouke de Jong. Maar goed, dan begint maar wie het pakken en dan moet je in de tweede sprong als je letten. Ja, dan komt er de druk op. Zeker. Ik zou jou Griefskerk bij Femke Rispes krijgen. Had jou schrokken dat je dacht, waarom heeft hij dan een Fries shirt aan? Hebben wij de boel annexeerd als Friesen? Nou, bij het vierde heb je dat een beetje zitten kennen. Ik zou jou, er is een Hollandse vereniging en een Friese club, zo mij het eigenlijk zien. En omdat, nou ja, Griefskerk in Greensland loopt, is het geen Friesland, maar om die dan helemaal naar Zegveld bij Utrecht te sturen om daar te leppen, dat is wat we doen. Dus als ze voor het gemaakt zijn, dan kom ik gezellig bij de Friesen. Precies. Nou, Geweldig. Er is hier sport, ik ken de Friesen en Grenzen van elkaar hoor, hè. Precies. En dat is deze mooie sport. Ja. Ja. Armen Bogaert, dat de beste junior van de Poolse Boen Holland, die presteert je net. 2 keer een wiertsprong, dat is foute boel. 2 keer wierd. En dus naar us. Foute boel. Zat mijn collega al zei. Ja, en dan kom je hierheen voor 2 keer een wiertsprong. Ja, Maar ja, dat weet je van tevoren net. precies. hier zien we naar Julia. Julia van Eyck. Oei, het hem echt een nooit Nee. in het wetter. Nee, helaas een wiertsprong voor haar. Maar het levert helaas geen punten. Ja, Julia sprong vanmiddag een persoonlijk record van 54, dus ik denk dat daar mooi hard slagen weer. Ja, zeker weten. En als dan juist dat geweld enorm is, hoe de 16 meter, ja, dan Ja, denk ik dan dat is Julia denkt, die, dan moet ik misschien nou haken. die klooit haar lekker om en giet haast een lekker een feestje vieren. Ja. hè? Het feestien. Want ze hadden een feesttent. Ja, dat jij er ik bij. Het zal wel een soort van après-ski party worden, Sjoen het Dat thema. Sjoen het thema en Sjoen het waar misschien wel heel Ja, nee, fantastisch. dat kan heel gezellig ja. zijn. Het Tiroler waar. Nee, Mark dat, van der Horst giet net goed. Bezieken naar de overkant te helien. en zo Maar moeten dat is we, net genoeg. dat we die tweede ronde, tweede groep sjuggen, ja, Onnegalema begint natuurlijk goed met 90. Maar daarna is het gewoon een soort van fotofestival. Ja. Alleen nog tevens op met een standje 24. Het kakt wat in, hè? Ja. Dus daar moet echt even wat vuurwerk komen. Nou ja, maar Isbrand Galema, Erwin Timmerarens, Jacco de Groot en Bouke de Jong. Zonder naam is een succes verzekerd, maar Ja, hopelijk delen ze net in de malaise op dit moment. Frederik Kramer ging in de eerste groep naar de eerste staan, 1972. En die zil dus naar alle gedachten die top 8 ik wil helden. Maar ja, je weet het maar nooit. Ik zit altijd alles onder Fabbe had. Precies. Maar dat zal ongeveer de graad wijzen. Jongetje 50, zullen we er een beetje op koers, 20? Bij de senioren, hè? Ja, nou ja, we hopen natuurlijk 20. Ja, maar zo'n beeld nou denk ik dat... Zo'n beeldnota is denk ik jongetje 50, 20, ja. die kant nu. Dat zit al een heel lang, ja. Dus zien we naar Douwe Abma. En hier komt inderdaad Douwe Abma. Gaat hij hier? Keurig, netjes. Douwe Abma gaat terug Ja. door. Klasse, gaat door de... Mooie sprong voor Douwe Abma.
zijn. Ik betwijfel het. Ja. Of dat inderdaad zal gaan lukken. Lientje laat op 8 meter, daar giet er aardig gewoon in, hè. Ja, de cameraman die zoomt mooi in. Douwe hier een wiertsprong. Ja. Nou, dit 58 centimeter, ja. Anne van der Zee, vastzitter van Kijk net, hè. Nee, Zou je denken? net. Nee. Nee, Kim dat... Marit. Wat Kim Marit in letten? Marit van der Wal hier, mooi een Ja, hele ja. goede sprong weer. En netjes, hè. Krijgt de handen op elkaar. Nee, Zal dit, zelf net tevreden wezen. Nee. het moest te snel. Precies, Ja. goed erop. Ja. Stiet ontnauwt daar nog wel gewoon eerste. Nou, gewoon is het net. Het is heel knap. Ja. Zegt je in 58. Maar van Marit is het zuiver haast gewoon. En is het nu aan de Zijlstra om daar aan voorbij te gaan. Ja, dat is dan weer een nadeel, hè. Dat je altijd winnen die klassementsstrijd gaat. Dat het gewoon wordt dat je eerste staat. En het is echt heel knap. Het is heel bijzonder wat ze doet. Het wordt een hele lange avond vannacht voor Dinky, dat je dat vast weet. Ja. Maar nou is nog niet thuis vanavond geweest. En hij heeft geleerd van vanmiddag. Je zit nog een spoortje. Je wie naar binnen komt. Even over heel gaat. Ja, ja. Kijk, kijk. Super. Ja. Ja, ook bij Johanna. Ja, en ook bij... Isbrand Galeman, laten we zien wat die dan in petto heeft. Sprong van Midjik, ook griezelijke goed. Het regent niet meer, het maakt niet Oren is perfect, Ja. zit er lekker in, maar nee. Nee, Het is ik alle net. De snelheid wie echt goed. precies, hè, die oren aanloop. wie top. Ja, Maar, oh, hij is boos. Ik weet niet of Isbrand daar... hij gaat nou naar de wedstrijdleiding en Hij is lelijk. Ja, er is iets gaande. er is iets aan de hand. Het word ik heel lang voor de kamer. Ja, wil ik zeggen. klopt, maar wat ik er nou wie precies even, Ja, misschien dat ik Ontwachtje krijg, van- dat er in zo'n of dat er op het stoplacht zegt dat de tijd drong, maar dat er misschien nog net springen kon omdat ze ontmeten meer. Ik weet Precies, niet dat precies, is, hè, maar soms heb je wel eens zo'n situatie. ben benieuwd wat er gebeurd is. Hier in je van de favorieten Ja, bij die moet eigenlijk de al mooi naar, junior Michiel Zielstra. naar de volgende ronde. Mat nou het vierde plakje. Ja, Nou, hoe hij met eraf van werken, hè? Lastig Mats zin, van der ja. Orie. Keurig. Hij gaat Oh, mooi. ja, hij doet het al. Hij gaat mooi. Ja, Michiel Oei, Zielstra, oei, oei. die gaat je wel naar zou wat denken. Mijn broertje die De zou 20 krijgen. meter. Ja, Nee, dat is toch prachtig, want uiteindelijk zegt dan ik, dit is uiteindelijk, hij gaat heel rap hoe de punt en Ja. tegen de klimslagen. Hij heeft die straks aan beloerd aan in dat wetter staan en dan komt er uiteindelijk, neemt er gewoon de leiding over. Denk, nee, die 2028 komt dan net in de buurt, maar nee. wel een hele mooie sprong. Een mooie afstand de meeste. Suzanne Hier, Mulder. Suzanne Mulder Weer inderdaad. sprong. Ik In mooi, de hè? eerste, Echt wel, ik hè? keurig. Zo, ja. Zo. Werpt zich goed lientje in. Hè? Zo. Suzanne gaat hier ook wel zuis aan naar de 16, de roer heen. Hè. En dan gaat ze Ja. dus weer over Femke Rispers heen. En die gaat naar huis. Ja, Die gaat naar huis. precies. Ja, zie je, ze krijgen een 15, weersprong. 34 wie net genoeg. Nee, Suzanne moest ik wel, want ze stond nog net in de finale Ze natuurlijk. teken je de finale zo. Het is 16 meter 27. Nee, dit wordt meteen de drempelafstand. Voor Tessa Kramer. Dus Nou, Dat betekent dat het kan zijn dat je met 16-27 gewoon niet... Jeetje. zegt je Ja. zo'n 20. uitzonderlijke finale Ja, hè, echt, bij hè? de dames. Zo. Maar men zegt je zo'n 20 heeft hem ik winnen. Nou. En ook heeft er maar buiten de finale op bedading. Ja, Zegt je uiteindelijk- zo'n 20. Ik ben net, De Matessa is nog in. Die sprong nemen we sowieso mooi, want als ze daar naartoe komt, dan Nee. is de de vrouw die Winnaar- zwaar van het vuurwerk op het zuid. Dat is de wel zo. winnares van Verlinier gaat dan al in de voorronde eruit. Dat Ja. is wel bijzonder. Verlinier woont ze mooi 15-53 Tessa Kramer en ze moet nou de 16 meter in. De regeert het Nederlands kampioen, Erwin Timmer Arends. Die maakt nou beziekje. Hele mooie stylist. En hij giet zat te oh, zien. ja, Ja, dat hoekje hè. ze gaan werkelijk alle keer naar links. Ja, Heel apart. Het dat de kraaien maar de wien. Ja, voor mij hebben ze die nog Ja. vooral in de reg. Maar jongen, jongen. Suze Bokman 2, 1643, Jorine Baas op 3, 1636 en Suzanne Mulder op 1627. En als Tessa Kramer voorbij de 1627 gaat, dat is ja, ziet ze Ketelaar. Die, Zo, Ja. ziet ze. Keurige sprong. Hoho. Lekker die, hè? Sietse Ketelaar gaat voorbij de 1828.
En die zal daar dus ik. Krijgt het applaus. En deze sprong nemen we mooi. Tessa Kramer. Nogmaals, met te kwalificeren voor de top 4. 16-27 moet ze het waan. En Verlinier woen ze met 15-53. 80 centimeter. Krachtig aanloop. Zo, Klimt krijgt wel de omheen. tijd om te klimmen, Keurig, hè? maar naar die Zo 16 zin, meter. Ze gaat er ook in. Ja, Jer. Ze gaat door die 16 meter heen. Mooi. We beginnen mooi met. Laat het. De spanning er al bij Tessa. Ja, Voetendaleks. Haar sprong waarom Sjen. Poh. Ja, bizar wat er bij de vrouwen gebeurt. Ja. Het Echt wordt op te dit gek voor moment, woorden, haast, ja, maar- het wordt opmeten, maar we hebben echt al je sprongen boven de 16. Dat is echt ongekend. En helemaal voor deze voor dit NFM-kampioenschap. Ik knap van Tessa, hè, onder druk. Ja, Ja, 16,50. Wow. En dan loopt Marit op kop. Tweede Ja. plak, Marit nog op kop. Mooi 16,58. Het scheelt 8 het centimeter. scheelt Ja. niks meer, hè? Zo. Goeie dooi. Ja, Nou wie Sigrid Bokma al in de buurt van het record. En toen sprong iedereen er nog haast doorheen. maar Tessa is wel echt een echte NFM-springster. Prachtige finale. Ervaring. Ja. Jacco de Groot, die ziet dat het goed is. Jacco de Groot, ik zeg altijd de Groot, maar het is de Groot natuurlijk. Die ziet dan ook leer 22 meter 21. Dat is het Nederlandse record. Maar dit is het schaansrecord. Dat sprong er met de NFM-finale op een snijn te Midgie in 2023. Toen er een fantastische serie hier, maar alleen maar 20 meter noteringen. Dat weer 2 jaar te bek. Wat kan hij doen? Mooi onderin. En dan? Gaat hij dan wel wat verder dan de rest? Ja, hij Ja. neemt zijn sleeptouw, hopelijk. Maar hij zet in ieder geval een hele mooie vierhoudstandel. Jacco de Groot. Tekent hem aan naar zo'n 20 meter wezen. Ja, die kant geven we gelukkig nog eens een beetje op. Ja, We gaan die kant wel uit. Het moest een beetje op gang komen, maar we nou, gaan die dat kant uit. kunnen we zeker stellen. Maar het betekent dus wel dat die top 8 wel een beetje wat tekenen wordt. Ik ken nog wat verrooien zelfs. Maar Jacco de Groot zou er wel bij hebben. Ja, zeker. Hier in de midden. Oeh, nee, iets scheef. Ziet wel een protte dreiging in, hè? Auke Jan Jilde daar, helaas. Nee, maar hij stiet nog op een derde plakje. 2028 van Jacco de Groot. Dus dat is de eerste 20 meter notering. En liet hij nou precies lekker 4 wijzen dan de 2028 van Germ Terpstra in zijn eerste sprong. Ja, Dus ja ze zijn weer aardig ook ze alweer. beginnen mooi om elkaar weer. Ja. Ja, Germ is hier direct de volgende. De laatste in deze ronde bij de jongens en junioren. Germ Terpstra op de middelste schans. Er zijn nog 3 dagen liggen aan de gang. Maar deel zetten van de Pools. Dit is de Max Verstappen, wat er wel eens naam van het vier hebben. En dat heeft net te krijgen, maar snel niet. Maar te krijgen mooi wat voor talent ze binnen. Nou, is het misschien inderdaad te bediend om te zeggen dat er het in hem had om de beste vierjapper te worden. Maar als één het ooit worden kan, dan is dit wel niet van de namen, hè, weet je, om te denken, matten. Je zag de sticker daar. Waar Aniet Leinaar het op het begin van de stream even hoe hier. Dat is de sticker waar ze op koers, waar ze inspringen willen. Ja, ze broeken dit stokje was de In de eerste schans nog eerst Bouke de Ja, Jong. ik zou correct zeggen. Maar we Die nog mag iets wel zo. even Oké, bijna ja, ja, pakken. zeker. Die stiet er Ja. klaar. Klassementsleider. En vanmiddag dus 21 meter 26. En dan gaan we bij de senioren elke in hand. En Bouke de Jong is ook een 21 meter springer. 21,64 PR. Wat ken er nou? Ja, ging goed. Ja, Nee, Oh, Tori. werd het Dit net hoekje. goed. Ja, bij die wetter. kant. Ja. oei. Nou, dit weer een... Bouke te wetter. Nee, dit weer een teleurstellende eerste ronde. Bouke de Jong van Parken. En dan stel ik in die voor dat we naar die middelste schans gaan. Nou, Ja. die jongen daar in dat pompenblad shirt. Maar dat blonde hier. Efter hem, maar dat langere blonde hier. Zijn huid, Wim Terpstra, zijn coach. Had er één
hier de boel op een kop zetten kan, dan is het wel Germ Terpstra. 20-28 gaat er staan op Nauta. En dat is gewoon nog heel tijd nummer 1. Maar Annie Leijna zei al, daar mag je nooit van uitgaan. Je moet gewoon altijd verder springen willen. 2028 kan Germ Terpstra daar heen. Ja, Ja, ja. Musterchef, Musterchef. Daar giet het! Ja! Oh jongens, hoe vind je dit? Ho. Germ Terpstra Grandioos. Super. denk ik wel 21 meter. Heel Ja. 4. Heel dik hier in de 20 meter. West toen het 1 november record ik alweer op. Ja, dat is een hele goede vraag. Dat is die 21-31. Nou, daar is er van Nou. mijn gevoel dik gewoon heen. Ja, Het scoresrecord op 21-31. Zo. 21-44. Germ Terpstra. Ja. Zien Nou, 11e scoresrecord. 21 meter notering dit hier. Juist er ik al een scoresrecord in Buttenpost. Ja. grandioos hè, dat er het op dit moment toch weer even zien ligt nou. Er is iemand die alle records op een naam zetten kan. En dat is Germ Terpstra. 21-44. Zo. Het is heel bediend om te zeggen, we gaan winnen bij de junioren NFM. Want er Nee. kan altijd in winnen. Nee. Michiel Zielstra, een jongetje Daarom, 96 met daarom. 2 vingers in de neus. Ja. Hè? Het is bediend. En die had de polstak vierde staan. Dus Ja. nee. Maar ik vind het leuk om de druk op te vieren. Ja. Ja, maar dit wie Maar- bij het NK toen ik bedoel, Michiel en Germ die Ja. zetten ook weer op scherp, hè? Maar dat er heel sterk stiet. Hallo, 21-44. Fantastisch, Willem. Ja. Nou, Arne Galeman, jochentje 90. Ja, dat is op dit moment gewoon de tweede notering. Hoe bizar is dat? Ja, Dan dat was je die gewoon denkt, verder. Jerk dat hem wel een goed jaar staan. Ja, Germ Terpstra die leeft verder als de senioren Ja. worden. Dus het kan wezen dat we van 21 een jongetje meter weer omgaan. Dat je denkt, verspreekt Murk hem nou? Nee, Murk verspreekt hem nooit. Nou, dat is ook net, maar dat is niet worden. Je hebt Maar goed, Ijsbrand. nee, Ijsbrand. Arne Galeman. Oh, Yves van Galeman, hier ben ik Ja, gelijk. Ijsbrand Galema, tje. Zo, mooi sprong, mooi sprong. Als het niet in 20 meter is. Ja. En voor top 8. Oh, ik denk dat hij oerspringen mocht, of net? Dat Hij is springt- zo hij springt hem oer, Ja, dat want klopt. we lijstje, zitten hè. even Daar te komt de ziekje betiezing naar, uit. naar uw Dat Arne lijstje. Bob Oorstiet. Ik denk, en de Ja. man bent twelling, dus ja, ik wil... Ah, Dat zou je krek. Daar komt de betiezing Indruk uit. Murk, die Ja, verplaat hem nooit en ik zet hem Nou, volledig neer. Nou, maar dit is wel... Ondertussen bij de Famkes. Niet. Maar- Ik wil je worst even mijn mede-analyst, want het weer betiezing, want hij mocht toen springen. De wie niet Precies. krijgt wat onderhand. Wat krijgt, weten we net. Nee. Ik meende dat hij hem druk maakt om in die krek in het zonnebed die te meten. Dat hij Ja. daarop wacht en dat de klok ouder aan. Ja, Dus hij mocht op nij. En ja, het is ik dan 12 en eigenlijk wie de volgende op de lijst aan. Maar ja, dan snap Nee, ik dat je van nou... Maar hij benut het wel volledig, hè? hij benut hem op. Reinder Haastra. Ja, Ja. maakt het ook wel aardig. zo. Hichten, ja. maar Moest net nog de wat ultieme snel. sprong, hè? Santje 50 natuurlijk best nog wel de leider. Hij is net tevreden. Nee, en ik Nee. denk ik dat hij dik goed 8 meter must voor de NWM-titel. Maar Ja. goed, Bij de senioren. Jaap de Grote 1, 2028. Isbrand Galeman 2, 20 meter 17. 20 meter zandje voor Ijsbrand. 90. Frederik Kramer op 4, 1972. Op 5, Rian Baas, 1934. Sietse Bokman op 6, 1912. De zevende plek is van Ronald van Bemmel, 1860. De achtste plek ligt nu op Harmen Timmerarens, 1853. Maar die heeft zich afgemeld. Dus wat dat betreft zouden we inderdaad maar nog plek 9 kunnen pakken. Rutger Haanstra, 1824. Ja, de beste 8 gaan terug naar Ja. de finale. Harmen Timmeraren zit op dat stuit 8e, maar het hem aanmelden. 17-7. Aanmelden matten, dus de beste 9. Zelfbel, leidingpositie. Dus Maar, Het, verder dus niet. verduidelijkheid, het nou hebben we Arne Galeman. Ja. komen er nog meer? Nou, Komen er nog meer? het jongen van zijn broer. Met 20 meter Santje, dat het er echt op begint te liedje. Jongetje meter 90 wie natuurlijk ik al net verkeerd. En nou is Janet hij er ik nog wat bij oplepen kan. Komt net lekker in de stokje. Hè.
griep een beetje mis, glied maar niet in de hand. Ja, ik wil wat drippen in het wetter. Dus ik ben me niet Ja. hoe lang we nog teruggaan. Oh ja, dan. Ze glieden fut. Ja, Dat zie je bij ons eigenlijk ik Nienke gebeuren. Kampen mooi Ja, nog maar- springen. En dan gaan we nou in die... Zegt ik bij Nienke dat ze net omheen komen komen. Nee. Ik denk dat Arne Even ik de wil rest, springen ja. mooi zo meteen. En misschien ik de wel terecht. paraplu's. Dat denk ik. De paraplu's gaan de lucht in hier. De drippen in het wetter, Jo Tjugget. Ja, jammer. Maar we zullen even wachten moeten. Wij zitten goed droeg. Wij drie analisten, dus wij hier net zo heel gauw in de gaten dat het zou erin gaan. Maar het werd wat rustiger, dus ik zie het om je heen te zien en ik denk, nou, misschien dat we toch wel nou echt even ophouden moeten. Paraplu Ja. erbij. Ik het nooit Ja, hartstikke droeg. Het liegt ik hartstikke droeg te Het ben worden. wat stookers. Het ben echt stoorkers, ja. Dat, Ik spruts van de morgen al mooi vastzitter Anne van der Zee van het Heidenskip. Wat ging hem dwan, maar de Rijn die er is. Want bij u thuis hoost het werkelijk weer hut. In de buurt van de Lemmer. Maar ja, nou is de Lemmer geen Heidenskip. En we hadden het van die bijen dat zelfs 2 meter of 2 kilometer excuus aan een verschil wezen kan. Ja. En dus zei Jan ik, ja, wij hebben wel hoostbuitjes aan en het rijdt ze nou en dan wel, maar we zijn echt nog net van doel om die wedstrijd te skrasten. En Murk, wie van de media commentator bij de orenwedstrijden, ik een beetje stil in Ja. verband met de Rijn. precies. Ja, dat mag dan wel. Ja, en het kost dus sowieso toch een berg meisje, hè, qua publiek. Ik vind het beduidend rustiger dan dat ik verwachtte hier. Wil ik toch wel een protomeisje hier niet om jou aan praten. En die van, hé, natuurlijk, in de WM-finale, we zijn weer. Ja, maar dit waren dan ben toch zo'n meisje denken, nou, wat is een lepperij wordt van krijg wel, krijg net, we bloeien thuis. We ben ik wat verwend wat dat betreft natuurlijk. Maar goed. Zoals bij de vrouwen dat er nog een absolute topwedstrijd uit rally kan. En uiteindelijk We Ja, gaan de- weer los. Germ met hetzelfde zijn. En nu hebben we dus ook alweer verder. Dus het bloedt inderdaad bij een snitterke. Ja, gelukkig maar. Ja, Want er ben je nog, die hebben ze nog. Dus, ja, en het is nog maar ja. 11 jongen, dus we heb ik nog wel even. Ja, Ja, het is allemaal te mooi donker ongeveer. Ja, wat zit Ja, er wat- hier jongen? Ja, Johan de ja. Ja, Ja. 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 Ja, wat wat zie zie je? je? Precies. Ja. Dus we gaan nog wel even. Ja, Maar als het aan het Leyenaar al zei, mooi Rijn liepen we net. Want dat is gevaarlijk, hè? Ja. En dus kunnen we het weer op mooitje voor een vervolg bij deze wedstrijden. En dan gaan we weer verder. Daar komt wel bij dat Nienke Kampen Bij de senioren moet nog een top 8 uittekenen worden. in de regen. Bij de famkes en de vrouwen is de top 4 wel uittekenen. En die moet dus nog een keer springen. Sergio krijgt Nienke Klein-Velderman bij de famkes. Die wint nog de laatste. Sprong wie het. En Gemma van Oosterom stiert bij de famkes nog heel die onder leiding. 14:48. Want daar kennen wij het geneuzel over plak 4 draaien 2 achter u letten. Ja. Gaat er nou gewoon om dat je de vierste afstaan ha. precies. En dat is nog heel die 14:48 van Gemma van Oosterom. Want die telt wel mooi. Ja, Net al je denken, ze beginnen nou helemaal weer op een ei. Nee. Gemma van Oosterom had tot nou toe de beste papieren. En ik bij de jongens. ik ben wel benieuwd over wat ze toch allemaal die sprong van Nienke Galen. Maar ja, want ik vond dat wel een heel goed voorbeeld van dat Famke wil klimmen en dat Ja, het slagen lukte gewoon net. net. Nee, Dus ja, neem aan dat de wedstrijdleiding dat ik zo'n had. En ja, misschien is het van Arne Galen, maar mag die ik nog wel een keer doorspringen. Maar goed, dat. ja, zo zal ik ongetwijfeld zo de coaches erachterom wezen. Ja, Mag ik de mensen weer vragen om weer te gaan zitten? Want dan zien wij de mensen die in het zand We springen weer, mooi Hidde Galema. Santje in 48. met Hidde Galema. Hier in de eerste afstand een PR. Giet nou ik ja. wie Serijn de Haastra het sprong ervoor. Ze heeft de afstand iets verbeteren naar Santje 70. is het eerste bij de jongens. Ja.
En zoals we zeiden, Orne Baalman mag opnieuw springen. Hebben daar dus de 18-4. Zeg maar, de jongens vorig jaar wist iets leffers te winnen, maar een jochentje meter 11. Dat is natuurlijk nog wel even een verschil, hè? Maar die Ja. Santje Santig van Ho. Zeker. Nu gaan we kijken naar Sanne. Nee. Nee, helaas. Nee, dat lukt net om haar naar de oren. Sanne Hogenboom net. Ja. En ik Jarno Hoekstra net. Alle hebben het. Afscheid van En daar kan ik afskiën van nemen, want die hier een wietsprong in de eerste. zal verder dan dus niet genoeg Ja. zijn. Ja, ze tekent hem heel niet meer uit. Tevens die de polstok nog een keer goed oppoetst. Die moet natuurlijk keurig droeg wijzen. Het bekende stickertje waar we het de hele jongen al over hebben. Elke leerper dat zijn eigen punt. Waar die inspringen wil. Sanne Hogenboom ging dus te water. En op de middelste schans, daar staat nou klaar. Oosterom. Even zien wie is dat? Thomas Meijer volgens Thomas mij. Meijer, ja. In het rode shirt van Postbond Holland. Dan dus Kees Schop. Reed wien blauw. En wat ken Thomas? Gemma ziet dat er Sanne Sil nooit de Santje Sandermatten van Reiner Stiet Haastra. stil. Nee. Stiet was stil, maar hij uit de de vrouw maar jarenlang om de finish in het viel hebben. Zij voeten dadelijk nee. Ja, dat En niet waarom weer dat? automatisch. Nou, je ziet vaak wel de insprong al hoe die stok dan stiet en dat er, nou ja, of er het derde punt helpt of net. Dus dan zit je te snel, of misschien voor de meesten thuis van nee, dat willen we net. Maar ja, een stukje ervaring denk ik. Nou, dat is juist mooi als analisten. Te snel nee bestiert in mijn vaktermen net. Want dat is iets hoe je moet zeggen. Hè? Je moet zeggen, fut in een seconde, dit is een wolf, dit is hem net. Je zien we naar Gemma van Oosterom. 1448 dus. En die Draait heeft hem het wel niet goed om te stingen. klimmen? Maar, oei oei oei. Nee. Oh, oh. Correct. Net Nou. op derde punt. Dat is weer dat de absolute kampioensprong worden, Dat denk ik. weet ik wel zeker, ja. En je ziet we goed alt tevens op, maar. Nou, wat kan die dan? Ze krijgt Santje 24 en nou. Kunt er wel op derde punt, maar nee. Het is alweer het kjellet zuur, om zo Ja. maar te zeggen. Bij de senioren. Het is een matige wedstrijd. Het is een matige wedstrijd, Ronaldo. Ja, Ik en hoor hoe- die uitspraak net al aan. Ik ben blij dat hij een huidenskipster dat wel doet van mij. Ja, nee, maar ja, je moet ook eerlijk de feiten onderwegen zijn. Het is wat het Het is. terrein heb met jou ben ik bang voor, maar gelukkig Oh, nee, dat maar- dat dan wel van mij. Nou nee, maar het is Het wel is wat een het is, hè? matige, ja, op Ja. auto is het zo, ja. En, We hebben één keer, maar we hebben veel werk zien met Germ Terpstra. Ja, klopt. Zo simpel is het. Ja. En, Nou ja, en Michiel wil meerdere verzeltje, hè, maar Precies. Jacco de Groot, 2028, vind ik ook een mooie sprong. 20 Ja. meter Santje van Eastbrand Galen, maar dat is wel oké. Ja, met echte vuurwerk, Precies. dat missen we nog wat. Dus nee, er is bij de senioren echt naar ruimte voor verbetering. En het geldt eigenlijk ik wel een beetje bij de jongens. Vooral in matje de show. En de famkes die springen denk ik gewoon een goede wedstrijd. Ja, respectabele afstand, ja, mooie afstand. zeker. Ja. Maar ja, aan de andere kant de wedstrijd is ook was voorbij Willem, voordat hij voorbij is. Hè? dat is zeker weer. Ken er alle kanten op. Hij weet dat dat verder niet genoeg zal zijn. Er wie een legendarische voetbaltrainer die ooit zei, je hebt als woen dat je in de bus zitten. Precies. En die uitspraak die kan je haast op alle sporten wel mooi nemen. Zo simpel is het ik. Gaan we naar Jorrit Boustra. Ja, dat is ik een kanon, hè. Het is een kanon. Hij werd nog de prins van het Koningweppen. De beste jongen dus, fiesta afstaan. Maar nou oer Santje Santig in. Dat is een hoor. Tjö. Maar ik Maar hey, die het scheef ik wel, ja. zit wel heeg, maar Bij de jongens had nog elke niet een insprong. En dan kunnen we de finalist of de winnaar wiezen. Ja, Janienke Kampen bij de Famkes. zie die Ja, Tjö, stiet nou kan ze stil. ook klimmen. Ja, mooi. ja, net zie ze sprong. Die mochten zo springen, hè, denk ik. Ja, inderdaad. Ja. Die mocht overspringen, werd niet correct zijn. Ja,
De begon krijgen met de Rijn, dus ze mocht springen, maar het zag er net heel goed uit. Dus toen wij het al opereren vanuit de commentatorpositie, die zoek ik oerspringen letten. Ja, ze glied gewoon fut. Hè? Dus, En nu hebben jullie het al begrepen dat het Aniet wat zei dat het ik gebeurt. Ik wil de druk er net op gooien. nou, ik zie even niks meer om de Maar de spanning Thomas te van houden. Midden zit er goed in. Zit Ja. er maar... Kiet, Uit de richting helaas. ik weer uit de richting. Ja, Dus die Anne van de Zee nog in het zandbed, daar mag je om denken. Ja, bliksegaders. Dus, Anne die lookte ik nog maar even een sprint op zijn andere dag. Zoek ik me van hem weer. 14.07. Maar komt daarmee net niet op die tweede plek. Dus blijft op 3 staan. Op de klok, daar stond ze ook al op. Maar komt dichterbij. Sluit dichterbij. Ja. Sander en Gem. ja, wat dat betreft, Gaan we daar verder? ik ben de famkes, we zijn krek al aan het, maar draaien famkes over de 14 meter. Ik vond hem keurig, hè? ja zeker. Ja. Een soort potentie, ik bedoel, ze hebben soms nog net de ervaring om krek even die extra krimslag te maken. Ja. Maar dit soort wedstrijden, dat stimuleert alleen nog maar natuurlijk. Zeker. Die viel wel. Want ook die kan voorbij. Zit hem dat dan een beetje in elkaar uittroeven wollen? Dat je dan in hoe 16 meter springt, wat eigenlijk heel uniek is op een NFM, dat dan elke keer het maar gewoon dwang. Waar zit hem dat in? Nou, ik denk een stukje publiek, ja, de aandacht die op je richten is, hè, de extra lading die die wedstrijd heeft. En dat, ja, dat juist bij kampioenschappen dan toch extra, dat het voor extra viewers zorgt. En dat is nou ja, bij de dames echt heel duidelijk nou. Hoe extra viewers prutsen. Michiel Sielstra. Te jaren met Germ Terpstra een groot talent. Zit er goed in, hè? En echt wel 21-44 Oei. springen, maar docht het net. Nee. Te snel helaas, ja. Gong te rap hoor. Naar het brons maar dan, hè? Die begon ze kreeg ik maar een hele matige sprong. Ik had de afstand het eerst noteerd, omdat ik een cruisekadel zetten heb van, nou ja, geen noemenswaardige afstand. Ja, dat zou het wel wat beduiden. Die kruisjes op papier komen, Ja, dan dat is van, kan het vergeten. maar goed. Ja, wat Sigrid doet, Bokman wat nog doet eens. Sigrid? Ja, Oh. ja. Die Die springt die 16 meter. Het wel een Keurig. goede wedstrijd, hè? Nou, Ja. Sigrid springt weer over 16 in, hè? Moest, ja, hier krijg ik wat minder tijd om te klimmen, denk ik, als bij haar vorige sprong, die Safia weer. tje, naar het brons maar. Regerend Fries kampioen. Maar 20 meter destijds. Wat zou er nou graag 20 meter springen? Maar het wordt hem net, hè? Het wordt hem net. Nee. Loslaten of krijgt hij over de dode putten is dus wel eerste. Nee, hoe is het mogelijk? Jongen, Nee, jongen. Naart dit er net bij. Nou, je zegt wel naar het ik wel, hij baalt als een stekker. Maar ja, dat is ook logisch. Ja, Ik omdat ze weten dat ze, maar ja, relatief, ja, eenvoudige sprong, maar nou ja. met de hij- beste 8 op dit zou het net als thuis. Het is een onmogelijke opgave. Nee, maar dan zien we toch dat het, ja, ze brekken zich erop stikken. Ja. Hè? En dat is ook wel echt iets typisch weer voor de NFM, denk ik. Dat is die die, ja, afstand. klopt. Ja, Dat je let denken, hoe kan ik me nou des zo op vergalopeerd hebben? Maar ja, Ja. het gebeurt. ja. Ja, dat is ook een mooie kerel. Jij ziet ze ketelaar. Die krijgt 18 jongen en jongen, maar hij sprong dit hier al 20-0 fjouwer. Ja, ziet ze is niet voor hem, Die hè? is wel in vorm. Ja, En is ik echt heel serieus en gedreven met de sport bezig. Door Kerst, denk ik goed, hè, lid van Drielst. ja, zeker. Ja, altijd mijn trainen natuurlijk, maar ook hoor daar. En Ja, ja, het Maar ik- gewoon een goede afstand dit ik hier. maar ziet zo'n veel hebben praten. Het is altijd gedreven hoe er aan het trainen is en ik op de details let. Die zijn er helemaal zat. En het zou dan mooi wijzen van hem, want hij een keer, maar ja, dat wil wel eerst graag, die ultieme sprongmaatje. Nou, daar komt er aan. Mooie, goede oren in en dan zit er goed in een Draait stok het en niet om dan te klimmen? giet ik hij, Oei. krijgt net goed door dat derde punt en dus de wetter. Sprong met dreiging, Ja, absoluut. maar bloed op 1890. Bij de senioren. Daar is het gebeurd aan Dat is op dit moment de vierde positie, dus dan zit er ik net op het eerste schavot. Maar hij heeft natuurlijk nog ingesprong te gaan. naar Brandstraat. Volgens mij klopt dat Onnegaal, maar dan nu... Ja, ik Tja, ken, want ik allemaal ja, mooi koers springen. ja. Dat is op zich mooi. die Van hier- Anne. Ja, die gliedse krijgt fut, hè, maar de Rijn op stok. En maar dus nou een extra sprong maatje. Hier eerst bij de dames Jorine Baas.
Wat zal zij zien litten? Nee, helaas uit koers. Niet los te laten. Nee, zou de analist. Voeten dadelijks. En daar komt dan Anne allemaal. Nou, Anne. Is die kans optimaal benutten voor de tweede sprong? Nee. Net echt nog maar jochentje 90. Ligt het er wel op dat hij sowieso ook naar een derde sprong krijgt op dit stuit? Ja, het met de rap, hè? Ja, Dat is voor de beste 8. precies. Ja, voor de meesten thuis die het wat later inschakelen binnen. Het NFM is hier een kampioenschap en je moet limieten springen. En dat betekent dus ik dat er een finale ontstaat en mooi een heel soort meisken. 24. Nou ja, wat is een soort? Maar dat zal ik al jeppen matten, dan is dat een soort. En dus binnen er 2 sprongen. En de beste 8 van die 24 die mooie nog een derde en vierde sprong. En die tekening ben we nou ontmaaid, ze staan er gewoon wel. Want het zucht er al een keer uit dat er heel iets meer die kant uitgaat. Maar er komen nog wel wat kanonnen, dus verder dat er echt een tussen staan, jongen, kom ik dan bij jou weer om. Ja. Want anders wordt het al geen afstand en namen en dan wil je helemaal panisch. Het is rekenen, zo simpel is het, ik merk. Ja. Deze sport. Nee, absoluut. Auke Jan Hilderda. Ja, die zal denken, op dit moment een tweede positie met een jochentje 74. Prima afstand natuurlijk. En dat weer voor hem al een IPR. Ja, moet je dan nog meer van hem verwachten? Het zou voor hem mooi wijzen natuurlijk, had er inderdaad dat tweede positie weer te behouden. En natuurlijk wil je altijd meer. En de vorm is er. En de vorm is er. De vorm is er zeker. De vorm is er zeker. Ho, jongen. Fantastisch. Dit is toch bizar. Auke Jan Hilderda. Dit is hoe de 20 meter, hè? Wat een moment, hè? Wat een moment. Ja, Die verpulvert je 2 keer zijn PR. geweldig. Nou. Oh, we jaren van de commentator dat ik naar Keizer rugt weer. Want die zit Hij rug zijn mag, door de middelste batten. Keurig houstaan. Ja. Zeer goed. We wachten even naar wat er meten wordt. 2088. Ongelooflijk. Hij is uit te schroeven. Hij moet je nou nog een keer inderdaad. Ja, Nou, die hij begon mijn persoonlijke kajo van jochentje 39. Hij maakt 2 keer een draaihoekje op hele Jongen, eerst jochentje 74. Wat leuk. En dan 2088. Jeetje. Ja, Op dit stuit. Germ Terpstra bloed op in staan, maar 2144. Maar dat is En hier Marit van der Wal. Marit van der Wal. Wat giet zij dan? Giet ze verder? Nee, Nee. nee, die giet de wetter. Giet ik de wetter. Die zal echt nou gaan voor de sprong van alles of niks. maar die Auke Jan Hilderda is gewoon verder dan alle senioren. Ja. Zo die deksels en Germ Terpstra, ja, die springt dus af. Man. Sander Nou ja, van daar Vliet. komen we dus voor dit soort sprongen. Nee, Sander van Vliet, die biedt daar er red niks het ik net tegen. op. Nee, Ja, dat wordt 2 keer bij wie het. de junioren vierde sprongers bij de senioren. Nou is dat je wel vaker. Nou, de junioren ze waren voor het Ja. vuurwerk van de jongen. Ongelooflijk. Het zilver. Er staat Michiel Zijlstra dus nu op brons met 19 meter 96. Het verschil We gaan eens even wachten inderdaad. tussen Germ Terpstra en Auke Jan Hilderda is denk ik gewoon dat die polstok Ja, een dikke meter minder Ja. 24 stiet. Want Ja. als ik zie eerst dat is nou zin. hoe het Auke Jan uit die stok kwam. Pracht, op het goede moment zweeft ze eruit. Echt. Ja, voor hem echt een perfecte sprong, Nee, hè? Echt weer. Anne, dit is dan een keer zijn ultieme sprong. Hè? Ja. Op dit moment als het zo is. Ja, Op dit moment ken ik gewoon net verder. nee, absoluut. Ik omdat soms weer nou, vrees je nog oude week helemaal rug. Nou, Johannes zei het, de commentator, heb ik kessenrug. Ja, Omdat die rug door die middelste batten zit. Ja, dan is dit... ja, en voor Auke Jan is het nou de uitdaging om die stok verder te krijgen. Hè? Ja. Dus, Maar dat zal hem jou net meer worden. nee, dit is zijn moment. Echt hartstikke mooi dat de Safire sprongdel zet. Ja, want dan moet je mooie oren in de ondergang. Van het winter een stukje Ja. krachttraining. Maar goed, hij nog heeft jong, volgens hè? mij nog een periode Ja. bij de junioren. En, dus ja, waar weet wat dit volgend jaar mooi wordt. Precies. Ja, maar... Zeg, dat klinkt misschien raar, Willem. Maar voor mij is dat zoveel op Jonas Slag, maar zijn sprong, hè? Nou, dat is net raar. Nee, maar ik bedoel... Ik zeg wel eens, als ik bij een voetbalwedstrijd zit, dat het dan bij Cambuur is en bij Heerenveen. Dan heeft soms ik maar een paar momenten dat zo is, wauw, dat weer mooie passeerbewegingen, dat is eigenlijk de doelpunten. Maar van die 90 minuten,
kerst ik een nieuwe oudskroer, dan stuit het weer net geweldig. Vaak, hè? Nou ja, dat met veel heb ik wel zo. Je hebt de senioren een wat matige wedstrijd. De vrouw die pakt het geweldig op. Ja. En dan just zijn Germ en dan just zijn Auke en Jan Hilde daar. Die jongens van Zielstra. Ja, die maken er wel weer een show van. Dus dat gebeurt gelukkig toch weer nog. Nou ja, hoe de dames prutsen, Tessa Kramer, die stiet ik alweer kleer. En hoe er gebeurt genoeg sprutsen. Ja. Tessa Kramer, die kent dit wel. Die kwalificeerde haar krek voor de finale. 1650. Want nou aan het tweede plakje. 1658 is Marit van der Wal. 8 centimeter, hè? 8 centimeter erbij. Nou ja, net erbij. Dan mag gewoon nou 1658 sprong worden. Eerst Ranier Overbeek. Eerst hebben we dan hier Overbeek. Die shirt er ik goed uit. Nee. Nee. Ik kom haast even maar tussen staan bij de senioren. Want we pakken eerst even Tessa Kramer mooi. Die het goed in de stok zit. Nee. Omheen geklemd, maar Nee. net Ja, nee, draait de verkeerde 4 kant voet. op. Ja, Want we hebben ongeveer een top 8. Hij is nog lang net definitief. Want er mooi nog een peer bij de senioren. Maar want dit staat onder leiding Jacco de Groot met 2028. Dan hebben we een heel list, want de beste 8 gaan terug. Maar dan hebben we Isbrand Galema, Anne Galema, Frederik Kramer, Rian Baas, Sietse Bokma, Thomas van Midden. En dan één naam die ik eruit haal je de nummer 8, Ronald van Bemmel. Want die stiert op 68. En dat neem ik dan de drompelweerde. Ja. Elke niemater oerhinnen die er nog aankomt. Want dan ken je mooi naar de finale. Dat is Mark van der Horst. En dat is ik, Bouke de Jong. En Erwin Timmerarens. En ik vind vooral Bouke de Jong, Murk, Ja. die sprong wierd. Ja. Die ken echt wel door 1860 in. Hè? Ja, potverdorie. Want die sprong van de midje. Ja, hier in het 20 meter zuiden. Ja, dat ding. Ja, jong. Daar Ja. zou het al op begin. Je zult het beleven dat het net genoeg is. Nee, dan. Ja, dan denk je bij jezelf. Hoe kan dit nou? Ja, Bouke is wel een coole kikker. Ja, dat is net wat hij er heel zenuwachtig van wordt. Die giet straks gewoon zijn ding van. Hij traint hier. Zij weet ik wel wat er hier mogelijk is. Dus misschien dat er iets op safe. Dat ik denk dan hek naar een extra sprong. Ja, maar dan wil ik net flauw wezen. Maar bij Nee. een training zitten er net honderden mensen in het publiek. Dat ben ik helemaal niet eens. Maar ik bedoel, je kent de accommodatie wel eens beginnen hoor. Hè? Dus je weet er wel van, hey, ik nou dit en dit nog. En ik doe gewoon mijn ding. Dan spring ik waarschijnlijk jochentje neer. Nou, dan zit er Joen nog mooi bij. Maar ja, ik ga makkelijk praten. Hè? Ik bedoel, moest het wel even doen. En ik ben maar niet eens. ja, Bouke is wel een vrij constante springer. Ja. Ik bedoel, een goede aanloop vaak, nou ja, dezelfde aanloop. Precies. Hij doet Goeie eigenlijk nooit rare ding. Nee, ze stapt net door de scores. Ik bedoel, al je gewoon constant. Ja. Precies, ja. Dus dat lukt gewoon niet. Maar we gaan kijken naar Mark van der Horst. En Mark is 1 keer kampioen bij de junioren. Mark van der Horst bij de senioren op de oorskans laat het nou even stil. Want daar komen ze in de laatste sprong haasten. En die wordt ze alle dag geliekt van. Dus dat we denken, hé, er gebeurt niks meer, dat klopt. Daar kom ik haasten even op waarom. We pakken eerst Mark van der Horst. En ik zei 1860 materiaalje. Die doet er. moet eraf. Ja, Dat Oeh. doet Denk ik. er, denk ik. Want hij loopt daar op 90 meter die grens. ja, dan wordt het Spant erom, spant hè? erom. Ja. Spant erom. Maar gelukkig hebben we er altijd nog een stokje. Het alwetende Ik denk stokje. dat het krek net is eigenlijk. En ik denk dat Annie het leak had. Want ik denk... Nou ja, dit is geen 18... Nee, dit is lang net. Nee, we Nou, denken ja, heel nou. soort, maar Ja, nog even het en we zit weten er. Het zit erop. De vraag is of hij naar de finale gaat. Mark van der Horst. 15 meter 34. Klopt dat? Zijn laatste 4 jaar. Die liep het inderdaad te kloppen. Nee, die klopt. Nee. Dat is dit wordt ons laatste 4 jaar. Ze hebben al een hele 4 dag. Nee, hij is nou verskoot. Dat liep het maar. Reinier Overbeekje 1524. Ja, Dus zo we gek zit wachten het, nog hè? even op de afstand van Mark van der Horst. Mark, wie even een beteasing, want de afstand van Reinier Overbeek 1834 stiet er bij Mark van der Horst. En dat is net genoeg. Nee, Nee, En dus Mark van der Horst naar huis. klopt. En dat betekent dat alleen nog Erwin Timmerarens en Bouke de Jong nog kwalificeren kunnen voor die finale.
Want de man die je nou zegt, Isbrand Galema, die zit er al in. Die staat al op een plak 2, 20 centen. En Asin Jacco de Groot, die staat er ook al in. Want die staat op 2028. Is ontnauwd daar de leader. Ja. Ja, ik ben Even, benieuwd. Als je de beide broers staan hier achter elkaar. Isbrand Ja. gaat springen en Arne staat erachter als coach, als begeleider. Ja, dat vind ik dan toch ook wel weer petje jou, hè, die man. Ik bedoel, ze zijn zo fit dat maar kan. 40 hier. Nou, Mooi, Isbrand die en- heeft nou alle ontspannendheid eigenlijk. Hè? Ik bedoel, hij had 4 sprongdel zetten. Dus, Ja. Hij zit bij de finale. Maar ja, hij kan nu 2028 in. Oh, Hè? zeker weten. Ja. Ja. Dus ik zou hem gebruiken om... maar puur de druk van het pleetsen hebben ze zich als het ware die het druk nou is net. achter. Hij is pleest voor de finale. Ja. Ja, hij sprong in druk wezen op Tolle Wheelie 20 meter 83. Dat is zijn beste seizoenprestatie. Dus, nou, dit ziet er ja. goed uit. Dit ziet er goed Ja. uit. Ja, dit ziet er heel mooi uit. Maar hij heeft de min tijd om die top te bereiken. Man springt altijd met een bitsie in de moelen. Dat doen ze toch puur voor het feit omdat ze zo'n zweefmaatje moeten naar de stok. Als dat een keer misgiet, dat is net in de voortosking kwijtraken. Nou ja, dat is ook wel weer verstandig. Ja. Maar dat is eigenlijk, ik zit er bij Orleans totaal net. Nee, zij ben eigenlijk de enige die dat toch Ja. net volgens mij. Maar goed, Nee, want is het een verplichting, kledingkeuze? nee, het is in eigen verantwoording en daar ben je helemaal vrij in. Ja. En wat ik zeg, zij ben ik de enige twee die de doggen. Maar ja, het is net onverstandig. En zo ga je dus ook dat Nat Bransma mooi spikes springen kan. Ja, iedereen kan maar spikes springen. Ja. Hij docht dat. Het begin... Sinds vroeger ik volle meer, dat ze op, ja, wel op spikes leerden. De toppers van vroeger, maar de hedendaagse toppers, en er is natuurlijk absoluut in van, maar die zit eigenlijk al in, hè? Erwin Timmer Arends, ik, Leertefutten, Leerdom. Ja. Maar ja, dat is wat iedereen het beste bevielt, hè? Ja, er leidt ik een matte hè, op de scans. Ja. Dat is moeilijk te zien, maar dat is natuurlijk ook een zachte matte voor de voeten. Precies. Ja, het veert net, maar het is anders dan gewoon het op hout springen. Het dempt een beetje. Dus dat is ik vrij noffelijk om op te draven eigenlijk. Dit wordt een nieuwsgierige sprong, want nogmaals, Erwin Timmerarens is een naam die het ook in rekening mee houden moet. Maar hij stiet op dit stad net bij de beste 8. Ronald van Bemmel won, dat is de nummer 8, 1860. Ik zou zeggen, daar maar gewoon nog in. Hè. Ja, dat moet. Dat zou die kennen matten, maar als hij dat dus net helpt, dan gaat Erwin Timmerarens in een huis. En ik moet eerlijk zeggen, als je van tevoren wat favorieten op papier zetten. Oh. Oh. Erwin hier erbij kent. Zeker. Ja, Dus nee, dat wil je zeker. laken, want dat wie cynisch voor mij. Want Erwin is gewoon wel een hele goede fieldhebber, dus die kent er prima bij. Maar ja, je moet het wat van. Absoluut. Je Ja. moet het toch maar even van. Ik ben je favoriet. Dat zie ik mooi. Vorig jaar sprong hij zijn persoonlijke record, maar het Nederlands kampioenschap 21 meter 83. Nou, Wat docht Erwin Timmerarens hier? Nou, Hij met klimt rap. goed in die Nee, stok, nee, die het nee. scheef en er wordt al nee zijn. nou ja. Nou, dit, Eh, dit is wel 1860 denk ik. ja, dan zitten we weer op het tinken. Maar hè? dan Ja. kan Bouke de Jong er weer al in. Hè? Ja. Dus dat is nog wel nieuwsgierig. Ze zit alweer even in de wachtkamer. We screwen heel even mooi, want Ronald van Bemmel is op dit stad op 1860. En het gaat erom of dan dat genoeg is hier wat Erwin Timmerarens deels heeft. Het werd ik stil, dat is prachtig hier altijd, want dan heb meestal toch in de gaten. Oeh, dit is 1864. Dus hij gaat terug naar de finale. En dat betekent dat ik Ronald van Bemmel terugkras. Ik zet er Erwin Timmerarens deel. Maar ik zei, hij gaat terug naar de finale. Dat hoeft nog net. Want Bouke de Jong moet daar nog oerhinnen. Of kind daar nog oerhinnen. Dat is de enige naam. Dus daarna heb ik een volslagen top 8 voor jou. Dit is Jacco de Groot. Ja. En die staat op eerste? 2028 eerste. Ja. En had ik het Nederlands record 22 meter 21. 22 meter dan het. Dat is een ooi, hè? Ja. Dat is een heel lang. Dat is die magische grace, hè? Ja. Ja, we hebben maar 12 hebben zo hinnen gaan binnen. En hij er een van, deze Jacco de Groot.
wist al 1 keer NFM bij de junioren te winnen. En 5 Dus die ken ik gewoon lekker rustig uit, liepen. senioren wist hij te winnen in 2008, 2010. Nu is het wel wat griezig wordt om mij heen, hè, bij de loften. Maar ik hoop je dat ik dat net helemaal goed zag. Ja, het is even afwachten hoeveel sprongen dat ze nog herazen. Ik ben bang dat het wel eens rein gaan kan. Maar het is op de web, dus ik hoop je dat het net zo is. Het al positief bloeien. Het kan gewoon prachtig waar worden. Jacco de Groot, hij leidt onder leiding, maar 2028. Excuus dat ik mars is, maar het is echt weer. Het kan volle verder. Dus ik hoop je dat Jacco hier een, ja dat zul je erboven ik, de skansrecord is 21-72, 51 verder. Zit onder de stekker net. Kan hij nou wel mooi rug vooruit? Ja, die zet een hele goede afstand del. Gaat door hemzelf heen, over de 20 meter. Ja, Jacco de Groot zet zijn eigen eerste plakje better del. het liep aardig gemakkelijk Dat eigenlijk. kon hè? heel makkelijk. Ja, Dat liep er keurig. hij klimt snel. Het is even een ouwaatje wat die del zetten had. Het wordt nou aanmeten. Dus dat je denk ik wel die afstand weer te, ja, dat moet je wel heel. 21 meter Wow. 14. Nou, 21 hè? 14. Nou, die eerste 21 meter bij de senioren. Bij de senioren. Ja. Die 21 meter weer bij de junioren sprong. Ja, Germ Terpstra, maar Jacco de Groot nou ik naar die 21 meter. Ja, en ik denk dat Jacco is ik een 40er, hè? Ik bedoel, ik dacht dat er een hier ouder weer dan Anne en Isbrand. Dan zou er 41 wezen. Kan Ja. je vergissen, maar ja, maar hij is hij zeker nee, net minder oud, dacht ik. En dat is toch knap, hè? Dat je dan nog 21 meter fietsje produceren. hij is absoluut net oudskreun. Nee. Nee. Samen te zeggen, hij doet volle bak mooi. Nou gaan we straks naar een heel wichtige sprong Ja, van deze man, Bouke de Jong. ja die wil Parken, hè? toch. Wat verdorie, jongens. Heel graag mooi, hè? Die maakt het wel spannend, hè? Ik voor hemzelf. Traint bij deze club, het Heidenskip. Ja, Een parkeerster die het op Vierleppen zit. Via heeft hij me verteld, via de vriend. Vrij let begoen, hè? Vrijlet begon. Ja. ik dacht dat er nou, is het, nog een hier bezig is nog maar. Ja. Dat is eigenlijk strontleid begonnen, toen weer er 21, hij is nu 30. Maar Ja. Nou ja, Bouke is Bouke Bouke is een enorm trainingsbeest. Want ik had vorige keer zijn Bouke zijn dat hij zoveel hebt dat er nou doet en hij hebt het hier weg eerder. Ja, dat had ik nooit verwachten. Hij, en dat kan aan mij lezen, maar dat hij eigenlijk een hele soort meestjes is dat. Van een leuke lepper, een goede lepper. Insprong is nou wel wichtig. Hij mat oer de 1864 in van Erwin Ja, Timmeraars. dat is zijn eerste opdracht. Dat is zijn allereerste opdracht. Hij heeft een klassementstrui, dus hij kent dat makkelijk. Ja, jong. Maar ja, doe het maar eens. Ja. Hier miskleun en je leest in het wetter. Ja, Dus dit is een spannende sprong voor Bouke. Want die top 8, hij is de laatste op de list. Als er nou geen 1864 springt, gaat hij naar huis en hebben een top 8. Wat Ja. doet Bouke de Jong? Die ja, keer dit is hij- Ja, goed. dit Ho, is ho. hij kriep mis. Hij kriep mis. Hij kriep bij de laatste mis. Hij Maar- griep vol. Wat En is zijn afstand? God, Jo, jere, Simons. stil. Ja, Oei, hè, oei, wat? oei. Ja, dit zien we net zo vaak bij Bouke. Dat zien we eigenlijk nooit. Nee, We zijn krijg nog een constante liepen, Ja. maar zonder dit, ja. En dan Maar hij goed. giet dus op 7 eigenlijk, hè? Ja, maar ja, wat is die afstand? Daar is die Oei. Nee. linie is 9 meter. Is dit 1864? Ik denk dat hij het net helpt en dat Erwin Timmeraars naar de finale Ja, gaat. ik een topper, maar 1859. Krijg net. Bouke de Jong naar huis. 6 centimeter. Krijgt de bemoedigende woorden van Ja. de Galema's. Ja, het er een ondervinding is- had. Ja, dit is Maar wel heel Bouke spiedig, baalt, hè? ja, die Het is baalt sneu, jongens. verschrikkelijk. Ja, Een miskleun, ik zei het, het hoeft maar niet in te wezen. ja hij zit er ook bleek van, hè? Hij Ja. baalt Hij baalt. echt. Daar zie ik van, dat is duidelijk. Dit is, maar het wie in potentie, het wie een prachtige sprong. We krijgen die ene misgreep Ja. en ja. Oei, oei, oei. Gaan we nou nog springen bij de senioren in ronde. En ik jou, Jacco de Grote, klassementsleider, 21, 14, het hem niet correct verbeteren hemzelf. En dan hebben we Isbrand en Anne Galema, Frederik Kramer, Rian Baas, Sietse Bokma, Reiner Haanstra. Thomas Vermidden en Erwin Timmerarens. Reiner Haanstra springt intussen
te wetter. Want ja, die springen tussen ik weer zelfs de oren klassen. Ja, de Lieke heeft wat dreiging in te zitten, maar ja. Reinder Haanstra staat de eerste bij de jongens. Santje zondag. Ja, dat kennen we het rijden jongens ik. En dat weten ze ik. Dus dit wordt nog even spannend voor hem. Ja, Het liefst ook natuurlijk de 1448. Nogmaals, we zitten in de laatste sprongen. Dus het wordt nou spannend en de winnaars worden nou bekend. Ja. We gaan naar de vrouwen. Nienke Klein-Velderman, Matoer Gemma van Oostrom hinnen, 1448. dat ken ze. Maar Net toch helemaal goed hoor, achterin. Nee. Nienke giet eruit. Giet wie het. Nee. En dus nog heel tijd Gemma van Oostrom op plak 1, 1448. Ja. Brons is sowieso binnen. Maar ja, kansen nog een paar. Dan gaan we gelijk terug naar de senioren. Kalma staat op plek 2. Staat ook heel goed op het podium. Maar ja, En dat is Sietse Bokma. hij zal Dus zeg de afstand nou daar. Ken hij oer die 21-14 hinnen van Jaco de Groot. we hebben nu één groep. Maar Sietse Bokma heeft het Sietse Bokma springt er wel goed in, maar bloed hingen en Nee. giet ik wie het. Nee. En dus ken er een kruiske achter, zat Murk bij alle namen door Ja. die eruit gaan. Maar ik miste bij Sietsik power in die oren. Echt dat gremietige. Ja. Ja. Ze zullen echt wel wollen, maar het is krekkers. Een beetje uitblust. Ja, dus plek 3 Ole Kalma, plek 2 Isbram Kalma, plek 1 Jacob de Groot. 21, 9, 14. Ja, het zou toch ook wel weer romantisch wezen als die jongens van Galema in een slotseizoen. Als je beiden op de eerste kapot staan, dat is nummer 2 aan het rijden. Dat zou heel mooi wezen. Blauwe natuurlijk dan plakje Ik hegen, zou maar goed, graag hier het zeggen, wordt je een kan ik nog fietje. eerste worden, Ja. maar 21-14 is 4. Ja. Maar het is wel mogelijk. Maar de huidige tussenstand jouwt om dat ze 2 aan het rijden binnen. En Jacco de Groot natuurlijk meer van de fietje de absolute leider. Kampen bij de meisjes, Hille Kalma. Hidde Galema bij de jongens. Het zien Jack Udien en docht Zadde Honger in. Het Santje 48 steen, maar Matoer Santje 70 hinnen. Dat wie een PR, Santje 48. Nou, had je die één keer verbeteren dan ik maar een tweede keer. Ja, Gieter Oerde, Santje 70 hinnen. Nee, Nee, budget dat Reinder Haanstra nog heel tijd eerste is bij de jongens. Nog 2 sprongen. Dan komen de famkes nou. Nienke Kampen, stiet klaar. Nienke Kampen, Matoer Gemma van Oostrom hinnen, 1448. Brons is sowieso binnen. Maar je wil natuurlijk op plek 1 eindigen. ja, dat al je mooi zit en al je klopt, dan kan je in de buurt komen. Zeker Zonder weten. wel van fietje 29 volgens mij, dus Je giet ze? Met al een hele mooie 14-07. Zit er nog meer? Nee, Nee. nee. Straks stiet er 4. En ze moet last litten. En dus is er nog één, Sanne Hogenboom, die het Gemma van Oostrom van het plak oude helpen kan. Ja. Ja, spannend. Dan gaan we naar Rian Baas. Ken die oer 21, 14 hinnen. Want dat Ah, ja. is heel makkelijk. Er is nou gewoon één afstand met je hinnen matten. precies. Ja, En hij had het in hem. Maar goed, hier wat last van de hamstrings. Zit onder de sticker. En Ja, ja, het dan moet springt het wat te leeg snel, in en dan moet moest wat gewoon heel snel. lang klimmen. nee. Nee. Giet net door Jacco de Groot hinnen. Winter een Hollander dan dit keer de NWM. Ja, dat zou je samen kennen. En dat is Verlien hier wie dat van zelfs een Fries. Maar ja, we hadden jongen uit de finale net helle. Bouke de Jong. Nee. Het ene hier is het horen net. De contrasten mijn grut. Het ene hier ben je de winnaar van de NFM. En het oren hier ging je naar huis in de voorronde voor de finale. Dat moet je gauw in de holle zetten. Want er komen weer nog na je wedstrijden. Maar balen is het wel. Ja, we krijgen ook nog een Nederlands kampioenschap. Dan kan je dan mooi de vangst nemen. Thomas Meijer dan. Ken die oer die Santje 70 van Reinder Haanstra hinnen. Het Santje 74 als PR. Dat is een mooie richtlijn. Dus hij kent er hoe in, hè? Ja, ik denk wel dat hij de polstok een heel stuk dichterbij heeft dan Reinder Haanstra. Omdat hij een stuk Hij sterker giet is voort fysiek. En Maar dat ziet er net goed uit. Dat betekent dat alleen nog Jorrit Boustra nog van het eerste plak houden kan bij Reinder Haanstra. ja, Reinder, Hidde en Jorrit sowieso allemaal op het podium staan. Maar wat wordt de volgende? Maar bij de vrouwen hebben we Sanne Hogenboom met oer 14-48 in. Ons is Gemma van Oostrom Ja, kampioen. Dit is spannend, goed. ja.
Oei. Dit zit er chin on. Nou, hij loopt ervoor. Ja, hij loopt ervoor. Als het Ze baltje weten het goed net. loopt, Als het dan- baltje goed loopt, is Gemma van Oosterom Ja. je kampioen. Maar dit is wel een leuke climax van de finale bij de Precies. Famkes. Ja. Ja, het is ervoor. Ja, maar het baltje wordt nog wel eens, het is een Baltje- indicatie. Hè? Dat is Dus- een indicatie. maar normaal sprutsen. Maar wat wordt het voor Sanne Holman? Is het verder dan 14 Is Sanne verder als 1448 of is Sanne meter 13? 14-13 en dus net verder? Gemma van Oosterom is de kampioen bij de Famkes. En dat is leuk voor haar, want ze mag nog één keer springen. Dus dan Ja, mag dat is ze wel leuk, gewoon, ja, vrolijk iets spronkje. Ja, Een Precies. gale vaststelling kan ze gewoon van. of wellicht een PR. Of wellicht een PR, dat zou helemaal mooi wezen. Laten we deze man ook naar het uitschroeien, jongens. 21 meter 14. Hij sprong hier dus op 23 juli. 21 meter 44. Frederik Kramer van het Heidenskip. Ja, die had een wachtje moeten. Die Ja. had wachtje moeten en dat zei je aan het Leyenaar al begin inderdaad als analist. Het wordt heel lang dat wachtje, dus dat kan, maar het kan ik helpen. Ja, Lekker in de kantine. Juist. Wat doet Kramer nou? Hij zit goed in de stok, maar hij gaat scheef. Ja. nee. En dus nog heel tijd Jacco de Groot. 21, 14. Frederik. En dan gaan we naar de jongens. En dat is wel nieuwsgierig, want giet Jorrit Boustra oer Santje Sandig in een Verein der Haastra. Als Jorrit er nou net doorheen gaat, heb ik een kampioen bij de jongens. En dat is Reinder Haastra. Jorrit Boustra. Het een PR van Santje in 38, dus dan moet er een heel lang bij zijn PR opspringen. Maar ja, Nee, ja, dat Boustra, met alle respect. Het is, zijn persoonlijke record is dik op die 9 meter. Hè? Een jongetje in 48. oh, dan heb Dus- ik hier... Ja, dat het Oh, sorry, ik heb zijn eerste tiert, ja. Ja, dat het een zeker. sprong als prins in Burgum. Daar gaat er. Sure. Hij krijgt de tijd om te klimmen. Maar hij, Oei. Hij nee. komt weer de richting. Budget dat Reinder Haastra de kampioen is. Ik moet niet. Nee, dank je. Reinder Haastra is de kampioen. En wat doet Gemma van Oosterom? Wat doet Gemma van Oosterom? Wauw. Zo! Nou, die liet echt zien dat ze de terechte kampioen is. Winnen in stijl. Ja, dat kan je wel stellen. Ja, dan krijg je de kroepjes vanzelfs. Ja, Netjes, de hand in hè? de loft. En dus hebben we bij de jongens een Friese kampioen en bij de Famkes een Hollandse kampioen. Nou, dat is een mooie score. Ja. Met zijn laatste jaar bij de senioren. En Orne Galma is tweede te worden bij de junioren. Die tweede Nou, zet het verzinnen. Dat moet duidelijk wezen. Ja, En, absoluut. Ja. en in 2014. Ja. Jorrit Boustra hier in die een PR van jongetje 48. Ik hel zijn eerste sprongtrollen waren met zijn PR. Excuus daarvoor. Excuus Jorrit, ik hoop je net als mij dat kwee aanneemt. Ik vond het wel zo'n lege PR. We gaan terug bij de senioren. Orne Galema. Plezier straalt er in ieder geval van nou. Ik belangrijk. Ik denk dat de persoonlijk de polshouder ik goed ken. Zijn Alleen broer coacht hem. huidenskipsters onder elkaar en dan even dat signaal van hij stiet poer best. Laat hem samen staan. En dan maar eens even zien wat er nog in zit. Jongetje met een 90. Jacco de Groot, 21 14. Kan hij daar oer hinnen? Sure. Hij gaat Wat keurig een rechteraan. Had hij hem oer het derde punt krijgt? Oei. Nee. Nee. Het petje gaat het zo bij in. Ja. Oh, Ja, dan krijgt applaus. Zijn laatste NWM mooi hè. in het Heidenskip. Beloond voor hem met een bronzen plak. Die 19 meter 90. Maar de komende De termen gebruiken je Gaurus te volle, maar een icoon voor de Philips sport. Dat zou je wel eens kennen bij de Galemas. Ja. Zo simpel is het wel. Daar gebruik ik net te volle, die term. We gaan terug Ja, naar Michiel de Zielstra. junioren. Daar is Germ Terpstra met 21-44 nog de leader. Oh, Zielstra gaat er net dat doorheen. ken dus ik. Spring gewoon aan de overkant. Dat is net genoeg. Hey jongen, hij mist hem hè. Ja, Hij gliet vet. het er net vaak, yes? Nee. Nee. Want ik zie hoe makkelijk hij jongetje een 96 sprong. Dacht ik nou. Ja, nee, Maar- hij pakt hem gewoon net lekker nou. Hier is Sigrid Bokma bij de dames.
En hier gaat de damesfinale. Het gaat los. Het hem te vier. Fantastische wedstrijdsprong, hè? Dat is zeker. Ja. Ja, die zetten de toon, hè? Ja, maar de maar die eerste- 1643. Ja, maar ja. jongens. Bij de vrouwen staat Marit van der Wal op 1 met 1658. Dus daar moet zij weer in. Maar ja, dat slag het mooie wiersprong net. Betjut dat Jorien Nebaas en Tessa Kramer Marit van der Wal nog onvallen kennen. Wat de finale. Ook voor Sigrid Botma. Heel goed gesprongen. Zij gaat dus... Maar op Nauta is Marit van der Wal daar de nummer 1. Oh, we hebben nog een paar sprongen te gaan. Er komen nog een paar sprongen aan. Ja, en het lijkt dicht bij elkaar. Ja, En het wordt een race in de griezelloft erboven. Maar ik ga ervan uit dat het allemaal gewoon helemaal goed komt. Ja, maar we gaan ik aardig richting jou wat zien. Begin het ik wordt richting jou het donkerder. zien. En dan is zo'n sticker ik wel fijn hè, op de pols. Dan Ja. just hem goed. Precies. Dat is voor de meesten thuis misschien iets lastiger te zien. Maar het wordt al een beetje schiemerig. Thomas van Midden had een jochentje 0-1 staan. En Matoer 21-14 hinnen van Jacco de Groot. Slag het hem dat. Voor Michiel Zijlstra. En hier gaan we kijken naar Thomas van Midden. Nee, Ik liet nee, het nee. Nee. Dat slag het hem ik net. Nee, Ja, die glijdt alle kanten op. Ja, die gliet echt precies. alle En dan kanten denk je op. de stok wat dampig Ja. of. Maar ja, Nee, ja. het is nou toch. Het is droeg. Lijkt het niet droeg. Ja. Ja. Maar ja, vertelde ze kregen hun leer net helemaal optimaal prepareerd. Nee, Nou, de smaakmaker, jongens. Ja. Auke Hilde. ziet ze ketelaar. Ziet Of ze, zit ze ketelaar, ja. ziet ze Ik ketelaar ik hij mis. liet een beetje fut. Ja, ik Is ga een niet net. fut, ja. Germ Terpstra staat nog heel dicht bij de junioren op 1, 21-44. Dat is verder dan de senioren. Oh, toch wel. Maar Auke, Och. och, we houden ermee op. Och, nou, die mij toch net. Oh, het roint. Ah, Ja, we doen een rest oei, gewoon. oei, oei. We doen het rest gewoon. Ja, de waarvrouw komt hier, maar de waarvrouw kan het net verrooien. Het zou heel leuk wezen. De waarvrouw komt binnen en begint te rooien. Ik wil net zeggen dat er een kausaal verband is aan het, maar dat is weer schande. 10 minuten, meer hebben we het nodig. Ja, Het is jammer. het wordt heel Maar ja. donker nou. We kennen maar het veel, je hebt net ruim bruiken. Zo simpel is het. Want dan wordt het te ruinerig. Oh ja? Oh. Het, ik heb de waarvrouw achter mij zitten dat het haar verbaast dat het nog net stil was wie er. Bemoedigende woorden van de waarvrouw. Had je thuis op de televisie nou zeg het bin live beeld niet houden skip, dus het is gewoon je nog normalig waar, maar ik heb begrepen dat het elders wel wat harder aan kan. En ik denk dat wij die kansen staan gewoon niet uitgaan, want het is een grieze loft. We verwachten je net al te volle meer, maar je weet het maar nooit. Schande is dat we net zo heel volle sprongen meer hoegen. Dat is nou correct het probleem. Het hier krijgt even 10 minuten lang het worden matten, maar ja. Ah, We kennen de waarvrouw al van stal helden, maar ja, die Ja, kennen nee. ik net. Nee, die kennen niks om verrooien. Nee, het is spannend, maar Die kennen er niet om verrooien. Ik zou wel een wietige lof erboven misschien nog. Goed heb, jongen. Dan. Ja, nee, goed heb. Maar moest misschien oorspringen. Maar het is op nou Ja. Nee, snap ik. Van blessures. het wordt ook donker. Ja, nee, je hoopt natuurlijk dat dan krijg ik een beetje zo. Beheerden dat inderdaad ik wat donker begint te worden. De microfoon even. Joosje, nog mooi Mooi licht zweerbeelden. waar op de camera. Maar Joosje, ik de paraplu's op de camera. Ja, een paraplu hè. Geen simmer in Friesland. Nee, Dat is en dan is schande. het zo mooi geweest dat het inderdaad krek. De laatste sprongen nog even makkelijk geweest. En ik weet niet net wat de NOW-commissie nou besluit. Ze zullen absoluut de wedstrijd net doorspringen laten. Nee. Maar- er ziet er volgens mij wel een joldig klap. Ja, Maatje ze dan de balans op? Nee.
Draaien rond. Ja. De famkes en de jongens, dat is duidelijk. Die ben helemaal Die uitsprongen. ben Dat is helemaal klaar. klaar. Die ben duidelijk. Ja, En en heel, de, ja, dus, ja. de Het is, senioren die hebben eigenlijk 2 volledige rondes gehad. Ja. Dus ja, dat is echt... en daar is niks voor horen, want wie Jacco de Groot al de eerste sprong. Dus kerst ik zitten, dan pakken we hem gewoon van nou daar. Ja, nee, precies. Ik En of denk, het nou weer maar 21, 14 of maar 20, 28. Dat, Nee. Ja, winnen is winnen. Maar ja, 21 is wel weer 21. Neemt ze mooi of net. Maar Just- ik zou zeggen dat bij de junioren, daar is het wel wat schande. Ja, Germ Ja. Terpstra had hem ik aanmelden naar die 21-44 sprong, zag ik Oh, staan. jij hebt hem al wel? Ik Oké, weet net ja. of dat klopt, maar dat staat hier wel op een lijst. Nou, dat snap ik wel enigszins. te donker Maar en, Ja. ook Jan Jilde daar kende het nog. Ja. Ja. Zeg maar, we net vergeten Willem, de polstokken van carbon die binnen zwart. Ja. ja, En mooi een donkere achtergroen ik hè. Hier, Fjord de loft in. ja, hierachter binnen staan alle IBM. Ja, dat wist ik net. Die blesseren doordat de polstok volledig mist. En ja. dat moet ik al wel vertrouwd wezen. Als je die senioren hebben het dan nog wel even zin in. Als de Isbrand Galema juist en hoe heet het maat kan werden? Erwin Timmer Arendtje of zoiets van nou, kennen we wel even. Sure. Een regendansje. Ja, hij lag Maar, erom, ja. Die Galema's die jarenlang leeft. Die Ja. laat je hem rein. Precies. Die zit je niet rein, kom er maar jongen. Maar Moeder goed, natuur. het Maar is gewoon waar, zeker net de mooiste editie van de Nederlandse Wereldmanifestatie. Maar uiteindelijk kan je wel weer, ja, toch ik weer omsjen op mijn slagerdag, denk ik. Sportief jongen. Zeker jongen, het waren wat uw zwaarvrouw kreeg vertelde. De rest van de provincie werd een prote wetter komen mis. Dan hebben we het hier dan toch nog aardig ja, hebben we misschien wel een beetje Marselhand. Ja, absoluut. Ja. je kent Isbrand Galema hieten, maar ik ook ken het waar net verzissen. Of Tjena Nee. Hoor in elk geval. Nee, het is even een afwachtje wat de Dus, technische commissie nou En eigenlijk ik ben besluit. benauwd Ja. dat er een stekker uitgiet. Nou, dat is misschien ik wel het verstandigste. Ja. Gewoon de veiligheid van de lepers en ja, en zolang het draait kan je het sowieso niet werpen. En elke minuut wordt het nou donkerder. En iedereen wordt koud en Ja. het Kouder, ja. durft en ja. Dus Ja, het is... ja, je wordt de kampioen en de nummers 2 en Maar- 3 ik nog even een huldiging. ja. Dan is ik de Dus, vraag, nemen ze de uitslag mooi? Ja, hoe Dat lossen liek ze het dan op? Dat liep het mij, dat zou wel kennen, want elke niet een twakke sprong. Dus het is ik net dat je zegt, we doen al naar één sprong de hele Nee hè? stekker eruit. Dus er wie echt wel een gildig wedstrijd daar. Ja. Maar dat Ja. is altijd onder de commissie zelf. Dus Ze zal ongetwijfeld hun draaiboeken er klaar voor hebben, maar het is natuurlijk spietig dat het zo rint. Ja, Ja, dat het is hem. zeker ik bij de vrouwen, want ik ja. giet dan nog wel heel graag. Maar dit nou een keer jij won. Ja. Maar Tessa ik. Ja. beraad kunnen hebben in de bus. ja, de TC wordt nou ik op berieroppen in de commentatorbus. Altijd welkom. Ja. Zodat oprompen we kan, gaan we terug of net. Ik ben zelf benauwd dat je mooi de NFM eindigt. Het is te donker aanstaan. Het wordt ik donker. Ja. Daar is die woltje nu dat er net een hele vrouw ontsprongen mee komen mat. Goed gesproken. Ja, nee, gefeliciteerd. Ja. Isbrand Galema, Erwin Timmerarens en Jacco de Groot. Die moeten nog springen. Maar dat ben 3 sprongen en het wordt donker, het ruint. Wanneer had het op maar ruin? Dat is ik nog de vraag. Dus ik ben bang. Nou heb ik altijd geleerd van u zit om altijd, maar dan heb ik altijd positief te bloeien. Tuurlijk. Ja. Dus, had je hem, had je hem voor de stream zitten. Ik zie gewoon dat de zinnen weer beginnen te schieten naast. Dat heb je mij mooi in opvoeding. Maar ik heb geleerd om realistisch te wezen. Ja, ik zoek niks zeggen. Heb ik nog. Zo zei ik nog. Sucks heb ik nog. Het is nog wel een gezellig vol busje. Dus Het busje er is... zit mensen in administratie te doen, er zit een commentator en er zit nog 2-3 mensen die toelezen van wat gaan we doen. Want ik neem ook aan dat de meesten van de NWM-commissie aanwezig zijn. Ja, de meesten gaan daar naar huis. Je wil de meesten niet Ja. net te lang wachten Nee. zitten natuurlijk, want ja, Dus jullie- zo. Het vuur gaat heel die de loft in. Ja, dat houdt de meesten misschien een beetje nog wekker. Ja. Nee, ze giet het een beetje als een kerst uit en dat is jammer. Dat verzint het zo'n NWM-finale ik net. Maar aan de andere kant, let ik positief hoor. Bij de vrouwen hebben prachtige sprongen, Sean. We hebben die 2088, Sean, van Auke. Jan Jilder, daar die natuurlijk fantastisch weer. Germ Terpstra heeft dus weer trakteerd op een
20 meter 28 en een 21 44. Jacco de Groot het weer litten hoe griezelig wordt dat we hebben met 20 28 en 21 14. Dus er zitten ik weer nog hele mooie momenten in, Ja, vind ik. en we hebben gewoon een NFM-record bij de dames. Ja, dus klopt. dat moet ik net vieren. Nee, dus ja. Bij de dames is er wel een klassement uit te tekenen. En bij de famkes en de jongens is er al een kampioen. Maar uittekenen is net genoeg bij het vierleppen, want die zoen altijd nog verder springen kennen. Dus ik ben heel benieuwd wat de TC dwang gaat. Bloedruk een gildig uitslag staan. Of, nou ja, lieke mij zou je dat bij de jongens en de famkes een gildig uitslag Ja, die staan. wedstrijd is volledig uitsprongen. Die wedstrijd is uitsprongen. Nogmaals, die is woensdag Reinder Haanstra, maar Santje Santig bij de jongens. En bij Gemma van Oostrom, 1498. En achterouw de is famkes. natuurlijk de ko in de konscherm. Maar op het moment dat ze zijn wel eens even de wedstrijden stil op de vrouwliesbatten en de middelste batten. Zodat we dan tegelijk de Ja. laatste ronde beginnen. Denk ze nou achterouw, hier dan lekker die Ja, hier er ook vrouwlie in. en die junioren terugspringen litten. Dan is die nou ik kleerhand. Dan Ja. hiest die kleren al, ja. Ja, want dat win wel 3 of jouw sprongen. En dat is gewoon, Ja, dat is zonde. 3 of jouw minuten per Ja. sprong. Dat is dat hier deze lijst aanmaken. Ja, dat is kleerwist. Dus dat is achterouw misschien een, nou ja, Ja, een voor iets een, achterouw. Maar ja. dat is makkelijk. Maar dat is natuurlijk voor de sfeer, ja, is het wel leuk voor haar en ik om die jongens Ja. en om tegelijk maar de grutten te springen. Precies, dus dat is... Is dat makkelijk om gewoon Ja. terug te gaan in één dus, keer. precies. Maar ja. Het is schuwje. Een laatje de Rudy Walta. Rudy Walta, of de NFM-commissie. De NFM-commissie. De NFM-commissie wordt nou nooit de bus erop. Oh, sure. En Die ik, praat met Jacco de Groot. en ik mat ze. Misschien het Jacco wel zijn als dan de wedstrijd stil is, dan is ze voor mij maar, straks ja. een koud biertje. Ja. Nou, die Ja. daar binnen wel uitje, hè. Dit is, Ja, die heeft wel niet gehad. let maar op, die wedstrijd is zo doen. Nogmaals, als ze nou de wedstrijd stil is, dan het Jacco de Groot woon. Ja. 21 14. Rudy heeft zelf ook jarenlang liept en die weet ik in donker liepen, dat wordt lastig. Nee, maar goed, dat we realistisch nou het waar zeggen. Ik bedoel, het mies het nog steeds. Ja. Dus los van het donker, hè? Ja, het is gewoon lastig. Nee, dat zal ik liepen zelf wezen. Die zeggen van nou, als zoet trok en ik ga net liepen. Nee, Ik zei, ik trek even zijn, ze ziet zijn ketelaar, die roept voorbij. Ik zei, nou ja, misschien mag je straks naar huis springen, want die is duidelijk last van de Wierte Pols. Maar hij zei, nee, ik stop sowieso, want het is mij te donker, ja. Ja. Dus er komen een soort belangrijke wedstrijden in augustus. En dan moet je nou ik net onnodige risico's nemen. Ja, Nee, het absoluut FK en het NK afgezels Ja, komen er nog om. precies. Het FK over 2 weken. Ja. Dit is eigenlijk de laatste grote wedstrijd van het FK. Klopt. Dus die wil je wel winnen eigenlijk. En gewoon goed springen. Want dat zou wat voor het FK had je er goed in zitten. Ja. En Germ Terpstra had hem al melden. Dat zullen we nog heel niet op een lijst staan. Dus die denkt inderdaad, ik heb 21-48 sprong. Dat is eerst mooi genoeg. Ik geloof het wel. ja, ze zijn er ook in peteer zitten zien. Ja, nee, dat kan hem op bij een busje. Dat- Ja. Acronius Kramer hing het uit de bus. Ja, de wedstrijdleider. De wedstrijdleider. Het jarenlang ondervinding bij het Philippen. Weten ze wat het warm had. Ja, dit is hoe het is op topniveau. Ja, nee, absoluut. Gewoon mooi, zeg je dat net, dat de Bobo zo is, hè? Maar bij het Philippen is het al hier. Ja, er wordt nog even een loftjongen. Wordt mooi even op Strakke inzoomd. blik op het gezicht. Dat je denkt, oh, dat zou ik nog. Dat het Acronius wel vaker. Ja, Serieus met de sport ondergaan. Dus het wil net zeggen dat hij nou heel bedenkelijk shirt, maar ik moet eerlijk zeggen. Dat ik wel naar de bakshirt is het nevens mij weer droeg. Nee, nog net. Of nou, kijk net. Nee, oh dat nee, is net. nog wel Nee, een met beetje. hoekjes zul je drippen. Ja, het is haast niks, maar Wij zitten onder een tinte die het volslijn droeg is. Ja. Dus dat is super regelen. Betjut is ik dat wij net weten of het rooit of net. Dus wij matten heel tijd in het wettetje. En ik moet eerlijk zeggen, hoe langer het wordt, ja, de hoop vervliegt een beetje. Hè, zeg hoe je jeder dan, het ja. inderdaad de stekker eruit loopt, wordt stil. Dat is konde, maar het is net oors. nee, ik denk dat ze maar 2 dingen zitten. De wedstrijd
Stopzetten, dat is één. Ja. Maar hoe doet het dan met de uitslagenlijst? En daar moet je nou natuurlijk wel iets van vinden. Ja. En dan moet iets en dan met een beslissing dan worden klaar. Ik bedoel, zo simpel is het wel. Daar ben je reglementen en draaiboeken voor. Nee. Ik denk in onvoorziene omstandigheden dat de NMM-commissie uiteindelijk beslist. Als je de wedstrijdleiding die beslist wat er definitief eventueel stopzetten wordt. Nou, en dan is dan de NMM-commissie. Die zou in principe zit ik een wedstrijd in het oude maken. Dus we springen morgen de finale. Dat zou te gek voor worden wezen, maar het zou kennen. Theoretisch zou het kennen. Ja. Maar die ken ik zitten van, nou ja, dan wat we al hier een beetje verwachten. Dan zien we hoe vier het we binnen naar een volledig aanmaken ronde. Dus bij de vrouwen in de 3 rondes en bij de junioren en bij de senioren de 2 rondes. En dan ben dat de kampioen. Nou, Ja. persoonlijk denk ik dat iedereen daar op dit moment vrede mee heeft. Ik zou het ik net onreden om weer rond te komen. Voor die mensen die met het en ziel joet de hele dag als vrijwilliger in Spierwest. Nou daar hecht ik maar te krijgen, klopt. En dan moeten ze morgen weer omkomen. Ja. En die hebben om een heel soort willen en mooi enthousiasme voor deze vereniging werken. Dus je vraagt een soort van die mensen dan weer. Ja, nee, maar dat zal ik dat net ik- gebeuren, neem ik gewoon. En dat ligt het mij. Ze zou weer verbaasd, maar ik wel een beetje hoe lang ze erover doen om een beslissing. Maar goed, Ja. dat is... Het zal met Ik, name zitten in het feit dat het inderdaad gaat om wat doen we met de wedstrijd. Ja. Want hij gaat er denk ik uit, En Kronius die maar wat wint, doen we met de uitslag? hierheen. Ik denk dat ze eruit binnen. Acronius komt je nou krijgt del. Misschien kennen we die correct even oppakken. Ah, er is nog hoe is. We dachten we pakken Acronius er even bij. Maar dat moet nog hoe lang worden. Ja, ze binnen nog net uit, staat hij in. Nee, het ligt wel een kabinetsformatie. Dat duurde dus ook altijd zeer te lang. Ik denk altijd, ik ken het net wat rapper, maar deze man kent er ik wat van. Dan hoop ik dat het inderdaad net een Belgische variant wordt van een kabinetsformatie. Want dan zitten we hier echt in de Tiroler tiert nog. Ja. Dan is het geen thema meer, maar dan is het gewoon een normale kleding. Dat moeten we net, hè? Nou gaan we daar net van uit. Ik denk echt dat ze wrakselen hier maar de vraag, wat doen we met de uitslag? Ja. Want de wedstrijd zelf, denk ik, Ik denk dat er al appers onder de doelst in dat bewegen. het al een verhaal is inderdaad. Het We bloot ik zeggen maar ik al, Rijn, Miserien en... Ja. we zeggen al dat er publiek al naar huis ging. Klopt. Of de tent in, dat ken je denk ik nog achter. Ja, nee, er is gewoon ik naar een feestje. Dus dat, en er is natuurlijk een mega grote campingstietje erachter. Hè? Een beetje festivalterreintje. heeft eigenlijk onze trekker, onze ramenlap ding, die is gewoon verdwenen. Ja, de bussen. Oh, is er wel. Oh. Maar Er komt- ja, wie wil hem nog even doen? Want Het is de vraag, ja, de hand in de loft. schijnt het. Oh, we gaan terug. We gaan terug? Zo. Ja, dan hebben we dat nog vast gedaan. We gaan terug. Dat is nieuwsgierig. Ja, Kijk, Dat hier ik eerlijk zo net verwachten. Nee. schrik ervan. nou ja, Johannes zei het, maar we moeten het nog even officieel, denk ik, van de wedstrijdleiding jaren. Want ze zijn nog importeren op de achterkant van de sconsen. Johannes Haanstra is commentator hier, commentator voor het filet publiek wat je zit. Zit ik altijd Bob op het vuur, de wie hoe lis krijgt in dat busje, daar zit Johannes dan in. Ja. En die zei dus, ik begreep dat ze teruggaan. Maar Acronius Kramer, de wedstrijdrieder, Ranje Krek Del. En die zei, we moeten nog hoe lezen. Ja, Daar dan, zit Jacco de Groot weer bij dat hoe is. Dan moet ik eerlijk zeggen, ja, die zit op in. ja, maar ik heb Marit van der Wal. Ik denk toch ik een beetje de Lieppers om hun mening vragen. Van wil je hem überhaupt nog springen? Dat is de vraag. Hendrik Hotse, de coach. Die zit er ik bij. Tessa Kramer in het green erbij. Leunt op de skans. Ken nog wel een onvat van op Marit van der Wal. Dus die zal zeggen, Ja. nou ja, als het kan, dan wil ik wel graag springen. Ja. Precies. Absoluut. Maar ja, draait ik nog steeds. Maar die man Ja. die dat oranje, dat zwarte jasje, maar dat oranje jasje eronder, die zal zeggen, nou, Het is mooi zo. het is mooi zo, want die staat op in. Jacco de Groot. Ik denk dat Jacco is dit wel bekend als een zeer sympathieke en sportieve. Ja, die is Dus ik- natuurlijk flauw zijn van mij, maar Nee, maar Jacco die is ik inderdaad... denk dat Jacco eh, zei dat er wordt nog een sprong maatje wel, dan moet het vooral op Jerry. Maar ja, dan moet het toch eerst lekker bij droeg worden. En Dat is nog net, dat hè? is nou net. En Nee. ja, dan begint de tijd wel zinnigs te werken. Ik vind het ook wel dapper om te zitten begin te rogen, want het wordt heel tijd meer en meer donker. Ja, Het Chester valt hoe dat hoitenskip heen, hè.
En wat ik zei, ja, de polstokken ben net verlochten. Nee. Ik vind het persoonlijk vrij tricky om nou terug te gaan, maar dat is op persoonlijke titel. Er zijn volle wiezer meesten niet aan de ogen en die ben niet peteers, dat je hem zeggen. Het zou betutten dat Germ Terpstra weer de vierste afstand van de Dailept had. 21-48. Bloed dat steen of bloed dat net steen? Hij gaat er zelf in elk geval net meer doorheen, want hij heeft hem al melden. Het zal inderdaad te krijgen haar mooi de afstand dat hij dacht ik wou het wel. Ik zal Aas nog Germ vragen waarom dat hij dat dien had. Want het is ik wel weer een jongen die wil altijd weer verder. Ja, absoluut. Nou ja, ik trek een strekoefening ik zeg van de dame van Baas. Jorien. Jorien, dan heb ik nou net de indruk dat hij het helemaal op heeft. Want het zijn strekoefeningjes en Nee, we kennen wel even. Ja, ze beoordelen ik een beetje van hoe vol ruimt het nou. Kunnen we je maar liepen. Die inside natuurlijk van wol, de oren van net. En ja. Ja, want is er een grens bij de Rijn? Dat zou het van nou ja, een paar drippen mooi of zou het gewoon helemaal niet? Nou, fijn, soms, dat zeggen we straks zeker, een peerdrip een kind heus wel. Maar ja, toen op een gegeven moment, Anne die glied wat fut en Nienke Kampen die glibberde wat fut. Ja, en dan is het gewoon net verantwoord dat is meer. de grip kwijt. Ja. Dus dan kan je nooit die topsprong met mij zien. Nee, en ja, soms giet een insprong nog wel goed, maar hoe erger het komt, zo wierder die stok is. En dan heel waai, dan kist alsnog fut glieden. Dus dat, nee, dat is soms echt onverantwoord. Maar in mijn eigen ruimt het nou ook te volle, hè. Dit kind in mijn eigen net. Isbrand Galen was het wel een polsdel, maar of is het voor de grap of is het echt beziekje te springen? Ik weet net wat zo'n Het lijkt mij voor de grap, want ze doet wel gauw een sticker erop. Marit van der Wal. Misschien even om te zien wat het mogelijk is. Ah ja, een sprongje op zee. Even Shenlet onder de TC, de technische commissie, de wedstrijdcommissie. Oh, van, ik weet je in Oceaan, hebben de stok überhaupt achterop oh, op water. Ja. Wat is verantwoord In de voor die zicht en cel? dan- Nee, daar komt al een uitslag uit volgens mij. Ja, die is net positief. Die is net positief. Te jaren maar de Rijn. Nee, jongens, Nee. het... Dit is clear, denk ik, jongens. Maar dan is de vraag: wat doen we mooi die uitslag? Ja. Hoe komt dat? Doen we 2 rondes? En pakken we daarvan? Pakken we het van nou? Pakken we een hele uitslag? Ja, daar binnen kroekjes van Marit van der Wal. Want die stiet op in bij de vrouwen. Ik weet nou net of ze dan woen had. Ik denk dat ik het antwoord weet, maar laten we even wachten totdat Ja. het officieel via de speaker bekend wordt. Ik denk dat Marit woen had. Want ze zullen dan 2 rondes pakken. Want bij de vrouwen moest dan 3 keer sprong worden. Jorien Baas, Marit van der Wal en Tessa Kramer. Ja, ze rennen nou naar de bus daar. En bij de senioren moest ik nog 3 keer sprong worden. Isbrand Galema, Erwin Timmerarens en Jacco de Groot. Ja, ik moet ook eerlijk zeggen, ik zeg dat ik al net iets meer van nou hier. Dus Nee. het is wel heel tricky om nou, dat is En gevaarlijk. het ruimt nog steeds, hè? Dat zie ik Ja, steeds het is lastig. ook nog steeds maar, aan de roep, maar- ja. Dat is gevaarlijk, dat is net, net wat je wil. Acronius Kramer, de Ik man weet op het, dit stadion, even de wichtigste man van het vierleppen. Rent daar de bus in. En Sil de mededeling van dat er meer nice had. Bij Staren meer nice met scootjes zien. Bij het vierleppen op het einde. We hebben wel een mooie wedstrijd zien. Toch meer dan we vooraf verwachten Ja, hier, maar nee, de Rijn die absoluut. vallen weer. Ja, Maar ja, we jaren dat de blomstikken hier vregen worden. Er komt een huldiging aan, liep het mij. Ja, En Ja. dat betekent dat er een einde komt aan de NWM. Ik wacht nog heel even op het echt officiële. Maar je wordt al een ja, het is duidelijk. Hè? bankje het zandbed inteelt. Ja. En dat is net de bedoeling, want dat is voor een lepper gevaarlijk. Dus als dat al dingen wordt, zou het wel een heel soort. Alles weer kleermaken voor de huldiging. En, Alles wordt kleermaken En terecht. voor de huldiging. Het is gewoon net vertrouwd meer. dus dan nou. komt er een uitslag en dat is terecht. Ja, Ja, Dus dan hebben ze het toch zo mooi oplost. ja, zeker Dat weten. betekent dat we bij de jongens Reinder Haastra als winnaar hebben met Santje Santig. Bij de Famkes Gemma van Oosterom met 1498. En zat het nou stiert Marit van der Wal met 1658 de winnaar bij de vrouwen.
Bij de junioren Germ Terpstra 21-45. En bij de senioren Jacco de Groot. We wachten nou het verrassende wordt nou. Het volgende besloten dat we hiermee de NFM-finale afsluiten. Ja, de finale wordt officieel afsluiten. Gekomen zijn van de NFM-finale. Het einde. De meisjes en de jongens die waren al helemaal klaar. De laatste ronde bij de dames en bij de junioren, die worden er afgehaald. Ja, de laatste ronde zullen we nou hellen. En bij de senioren ik. En dat betekent dat mijn uitslag klopt. Geen beeld meer. En dat Jacco de Groot wint Dat we, bij de NFM. even wachten op het beeld. Dat betekent 21 14. Ja. dat we daar het brons gaan En dan gaat Anne Galema. het brons naar Anne Galema en het zilver naar Isbrand Galema. 21 meter 14. En 21 14 voor Jacco de Groot. De Groot. Michiel Zijlstra met 19 meter 96. En bij de junioren schroeven wij op dat Germ Terpstra met de fiesta afstaan. Het kanonmerk. Ja. Het grote kanon met 21 Ja, 44. het bloed werd fenomenaal, hè? Ja, fantastisch. Sigrid Bokma met 16 meter. Dan gaat er nog één keer vuurwerk de loft in. De sfeer zit erin. Zilver met 16 meter. En ik ben heel blij dat wij een vrouwelijke analist bij ons hebben. Want het vuurwerk kwam je het echt bij de vrouwen bij. Absoluut, ja. Hele mooie wedstrijd hebben ze sprong. Al je 16 meters, het rijden gewoon 16 Ja, meters. bizar. Echt uniek, hè? Ja, dat is een record, want verleden hier won Tessa Kramer met 15 meter 53. En nu gaat er gewoon 16 meter zo heen. Marit van der Wal, kampioen. Kampioen in haar heidenskip, hè? Ja, mooi. Ja, Dus, ja, terechte kampioen. En ja, ze hier ik echt goede concurrentie van die jongens. klopt, zeker, En zeker. En dat toch deze heidenskipper en jonker mij goed, denk ik. Ja, absoluut. Maar ik zie een Tessa Kramer, die zoekt direct als oud-heidenskipster. Wie die natuurlijk die naar een centimeter zetten, die ik mooi vond. Ja, bedoel, we ben ik liefhebber. Daarom is het is jammer dat dat klapstikje er krijgt net kwam, joh. Maar Nee. dat binnen omstandigheden, daar kan je niks aan doen. En dan is dit een heerlijke wedstrijd. Nou, Reinder Haastra. Reinder Haastra is de Die enige wilde die nog ja, die steeds. zegt, kom maar op met het goud. Die wilde Hupsakee. graag op, ja. De goudprijs is goed momenteel, dus We nemen nog correct even, denk ik, de huldiging mooi. Want dat is altijd leuk voor Ja. de meesten. Ik vreeg me wel af of ze elke keer op die het voor de huldiging krijgen. Hè? ja, precies. Het is intussen wel droeg geworden. Het is droog worden, Ja. maar het is nou weer donker. Ja, nee. Net meer verantwoordelijk om nou te hebben. Kijk, op het verkeerde moment eraan. Ja. Schande. Maar, wel sprongen. Dat is ja daarom. Ik bedoel, de NWM daar is gewoon slaggen en die is toch min of meer ouder. En ja, je wist al met dit waar, hoe komt het? Dus die beter ken, maar ken ik altijd vol minder. Dus wat dat betreft, me wat je met Wan en Kevin maar tevreden wezen. Heb ik een hele mooie sprong, jongen. Mooie Tiroler sprongen. Juist. De Tiroler pakjes hè, zijn nog gewoon Ja, dat het thema. zijn we mooi ongekleid. Ja, het is elke keer nou voor de huldiging weer van de Klaaikamers wij loeken net Ja. als mij. Want Wat normaal sprutsen hebben, die bult vol meesken en als een huldiging, dat heeft echt wel iets heel moois. Ja, dat valt natuurlijk letterlijk een beetje in het wetter nou, maar goed. Je kent de meesten niet kun je aannemen, die hebben ik wel in de gaten van die wedstrijd, die zit erop van, nou ja, dit we maar bij een huisting in, dat je hier net bij het feest bloeien. En dan krijg je dus een beetje een uitgekleide huldiging, zullen we maar zeggen, maar ongetwijfeld dat straks het wel helmers klinkt van de kampioen, zal het toch een mooi moment wezen. ja, de kransen is klaar. Een NFM-titel. Ik al is het deels in het wetter van, je had wel gewoon een NFM-titel. Zeker. Ja, Dus dat is heel mooi. De haast hem één keer jij woon, Anniette. Ja. Het is wel een die je graag bijschreeuwen, lijkt mij. ja, absoluut. Ja, hier meet je toch ik kon alle liepers om het zo maar te zeggen. Hè. En ja, het is gewoon een aparte dag. Het is een hele dag, een lange dag. En ja, we hebben van die jong ik zo'n afstand die ons makkelijk te beleven binnen. Dat is dan toch een uitdaging en dat maakt het deze wedstrijd extra bijzonder.
De hele dag, dat is misschien wel leuk te weten, de 216 meest aan leppen best. In alle verschillende categorieën. Dat is natuurlijk wel een bizar soort. Echt hoor. En dan tellen we de jeugd-NWM, die het oude onder tongje weer. Maar ik zeg toch deelnemers, tellen we dan die is mooi. Dus het jouwt wel aan hoe succesvol zijn NWM is. Dat, Nou, als je het onder bulten vol publiek. Ja. Nee, dit lukt meestal. Dit vinden ze leuk. En dit is ook prachtig. Het is jongens met zijn finale schitterende topsport. En hoe daar zit er ook een stukje hilariteit in. En ja, voor de topjappers die willen natuurlijk een nieuwe plaatsen voor de finale. Dus die ben er serieus met waanden. Maar dan ben ik een peer die komen puur voor uit een keer mooi maatje. Nou, dat is ook mooi. Dus dat kennen alle, hè? Ja, en naast na de wedstrijd is er natuurlijk een feestje. Ja. En dan, nou ja, we hebben er gewoon hoe de verbroedering. Hè? Ik bedoel, iedereen praat met elkaar, gezellig met elkaar een biertje van. En dat is ik deze kant van sport eigenlijk. Hè? Ja, dat jij er ik zeker bij. Klopt. Dat, Er rent al 1 kampioenen. Efter de tenbel, Marit van der Wal. Reinder Haastra heeft jongen. Dus ik hoop je dat die gauw komt, de huldiging. Want anders dan ja, je kunnen we hem net meer meenemen natuurlijk. vreet Dat je een zou beetje schande al bij wezen. wacht je op. Maar Dat zou een schande wezen. Daar gaan we net voor. Het zou voor elke niet leuk wezen om hem nog mooi te nemen. Ja, het hier van de comeback van Marit van der Wal die daarachter stiert. En de ene titel naar de oren wint, Koninginne, nou de NFM. Ja, Nou, dan hoe je bij het Fries kampioenschap eigenlijk niet met te komen, toch? Of word ik er net zo makkelijk? nee, je geeft voor alle prijzen natuurlijk. Ik denk dat Marit op scherp is. En ja, ze zal natuurlijk de ene naar de orentitel hellen willen. Maar ik vooral geen voor die ene topsprong, wat jij er al in. Dus ja, waar weet hoe het seizoen verder verrint. ja, spannend. Dan gaan we zo beginnen met de huldiging. Dan krijgen we nou een huldiging. Hoop je ik inderdaad, ik. En Anders dan dan willen we graag alle prijswinnaars verzoeken om richting het zandbed te komen. ze willen nou vregen om naar het zandbed te komen. Kunnen Kunnen we dat nog correct even veel meenemen? De huldiging. En dan horen wij ik op hier En we doen hem gewoon buiten. zoals mooi altijd. deze livestream. Maar dat we nog net al het vierde hebben voor het hier, want er komt nog een Fries kampioenschap aan. Het absolute hechtepunt van het dier. En er komt nog een NK aan en dat is hier in het Heidenskip. Ja. Echt het absolute hechtepunt ik voor het Heidenskip. Te jaren maar deze NWM. Ja, YouTube jouw weekend. En dat 2 weken het FK. Dus dat, ja, dit wordt een fantastische weekend die er weer aankomen. Dat, heerlijk. En let we hopen op mooi waar. En nou ja, de lange termijn vooruitzichten die ben net zo gek. Dus, Nee. Nou, waar is die weer opklaringen en warmte leuk. Dus Ja. daar gaan we voor. Het is mooi om te zien dat Murk, de Heidenskipper, begint te laten dat er weet dat het NK hier is. ja, nee, dat is ja. Kijk, wat zei, dat is natuurlijk een hechtepunt. En zijn vereniging die het 50 jaar bestiet. En dat heel mooi. En mooi dat ze het onvregen hebben. Want tot als de NWM elke keer organiseert, heeft wel eens ook iets van, nou, laten wij het NK dan ik maar gunnen aan een orenvereniging, orenafdeling. Maar ja, dit hier, 50 jaar, dan zei het van, hé jongens, dat werd eens tijd. En NK's die je niet van georganiseerd binnen, vind ik altijd wel spectaculair en goede NK's. Dus nee, wat een mooi feest, denk ik. Jo, jureren alle namen bij het podium. En dan neem ik nog een keer voor jou die uitslagen mooi. Want dan weet jou ik hoe het alle keer Aaron is. Twee bronzen plakken. Het is nog even wat je op 12 bronzen plakken. Maar ik neem voor jou de afstand mooi. Bij de Famkes hebben we winnares Gemma van Oosterom. Mooi 1498. Hebben we Marit van der Wal bij de vrouwen, daar het echte vuurwerk ziet. 1658. Zitten we bij de jongens. Bij Reinder Haastra op Sontjen Zontig, de kampioen. Zitten we bij de junioren op Germ Terpstra, de vierste van de dag, 21-44. En bij de senioren Jacco de Groot, 21-14. En dan is dit de huldiging. En ik zou zeggen, we kennen ze net al jaar, spietig genoeg, meer alle keer mooi nemen. Ze rennen nou het podium op.
En Joha, de winnaars van mij kregen. En daarmee sluiten wij hier al in het prachtige Heidenskip. Een dag die het vierleppen weer even op de kaart zetten. Een dag maar Rijn, dat wie op het einde wat schande, maar de Rijn had lang nog wachten, want we hadden gewoon een prachtige finale aan. Maar 21 meter sprongen. En het vierleppen bij het Heidenskip, 50 jaar vierleppen in het Heidenskip, een jubileum hier stiet weer op de kaart. Hendrik Murk-Haanstra, tank voor een commentaar. Gradien. Deskundige commentaar. Nee, Het wie een ere. Het wie leuk. ja, ik vond het prachtig. Dus ik heb genoten van mooie sport. En voor deze ene keer hier waren het Leijnaar de bij hellen. Die het voor het eerst dit hier optreden mocht als analist. Ze zei, ik vind het heel spannend. Maar Nee, fantastisch. Murk, Ja, nee. bij jou een zien hè? Ik zou krijgen steeds een dikke zien en een dikke tuut. Een dikke zien, want het wie heel goed. Ja, Ja, ik vond geweldig. het hartstikke leuk om te doen. Ik heb zeker genoten. Ja, En het wie een absoluut. hele mooie lepperij. Ja, En we hopen die als analist gauw weer om te zien. Want die sollicitatiepleer moet wel goed komen, denk ik. mooi. Dat moet wel slagen. Tegentank voor jou, aandacht. Tegentank, ik zou zeggen, er komen nog 12 livestreams aan het FK 4 van zelfs. 16 augustus in Weensum. Schakel dan weer in bij de omroep, want wij volgen het 4 van zelfs altijd. Het bloed in van de Friese sporten die wij altijd volgen. En wie het donker hier door het Heidenskip rent, de huldiging die volle gang is, wens ik jou een hele noffige jong en tegentank. Bij de meisjes, die is daar met 14 meter 17 voor Sanne Hoogloon. Zo, we hebben we de microfoon genomen. Nee, Sanne is dus inderdaad tweede geworden bij de junioren. Nee, maar dan heeft het Prachtig persoonlijk record van 20 meter 88, Adrian Hildera. Ja, dat is echt heel mooi te zien vanuit de bus. Die vorige week viel kijk niet En bij de dames, daar is tweede geworden met 16 meter 50, Tessa Kramer. En ook voor haar. En